naar de 8e dag. Een hele grote 5 uur durende Goldberg-machine actie-reactie door de hele stad Leeuwarden. Meer dan 2000 mensen zijn ingeschakeld door artistiek leider Marten Winters om hier te laten zien hoe samenwerking, liefde, verdriet, rouw, muziek, theater, eigenlijk alles in het hele leven eruit ziet. Een actie-reactieschakel waarbij het spannend is af en toe vandaag, waarbij het zal emotioneren. Er zit humor in en er zit vooral ontzettend veel samenwerking in. Meer dan 2000 mensen hebben zich ingezet en vandaag wordt het spannend. Gaat het dan werkelijk gebeuren? Gaat die hele grote menselijke schakel werkelijk tot een goed einde komen? De 8e dag gaat over het hele leven. En wat je gaat zien in de komende 5 uren is eigenlijk alle facetten in het leven. Over opgroeien, lachen, verdriet hebben en ontdekken over de invloed die mensen op elkaar hebben. We beginnen met zwarte rook, met het symbolische einde van het mensenleven. Dus we beginnen niet chronologisch bij geboorte. We beginnen met het einde, zo moet ik het zeggen. En daarna zullen wij in allerlei verschillende schakels door het leven heen gaan. Dwars door elkaar, een blender van wat je in het leven tegenkomt. Het Pasveerkorps gaat beginnen en dat betekent dat we los zijn met de 8e dag. Met een hele belangrijke dag in het culturele hoofdstadjaar 2018. 5 uur durende lang gaan we kijken naar actie-reactie, naar een menselijke Goldberg-machine. Van de meesten thuis, die zitten te zien via Omroep Friesland. Je denken, waar sjurren we je nou? We sjurren nou in Grut cultureel barren. En daar doen we verslag van in het Nederlands. Want we hebben een heel soort toeristen in de stad. Maar we doen dat ik in het Friesk. Want bekende eren en eren onderwijs, die komen van een bekend omroepgezicht. Miranda Werkman is in de stad en docht verslag. Ja, ik sta hier onderwijs en ik sta hier onder de route en achter mij komt dat Pasveerkorps en we zijn in die los maar deze 8e dag. En ik kan al zeggen, dit is net een filmpje, maar dat is wel exact wat wij de komende 4 uren dwang gaan. Dat Pasveerkorps, dat komt je dadelijk zoen en dat zal de eerste riege domino-steen ontdekken. En ik vind het nou al super spannend, want er rent je al zo'n soort publiek en ik denk heel tijd, oh help, had hij nou maar net per ongeluk iets al onruitje. Verderop zit de publiekstrekker, kleer, wat zou dat nou wijzen? Ja, om publiek te loeken. Publiek wat nou momachtig al hier naar deze dag. Daar komt er is nog wel plak. Dus als je het live mooi maatje willen, dan zou ik zeggen, kom naar Leeuwarden en zie je een mooi plakje op onder de route die nog wel om 6 uur hier jong actief is. Nou, ik hier achter mij dat Pasveerkorps aankomen en dan komt er gelijk al een heel spannend moment, want de laatste renner van het Pasveerkorps, die zal de eerste domino-steen aantikken, die de eerste Goldberg-machine in werking zet. En als dat al je werking is, ja, dat geef je mooi maatje vanzelfs. Rescue Team. Team Bakfiets die gaat ervoor zorgen dat als er een schakel niet loopt, denk dus aan een domino die deze moet je bekijken, maar dan met allemaal menselijke acties. Mocht daar onverhoopt iets niet goed gaan, dan hebben we Team Bakfiets die dat op een bijzondere en theatrale wijze oplost. En we gaan dan kijken, dat Pasveerkorps dat gaat zo meteen die domino-steen aantikken.
En dames en heren, dit is eigenlijk de eerste verbinding. Tak, daar gaat hij en we gaan beginnen. De eerste domino-stenen vallen richting de Goldberg machine. Wat is zo'n machine? U kent ze misschien van die filmpjes. Iets tikt het ene aan. Het is niet per se de meest logische verbinding, maar wel een hele mooie creatieve. Daar gaan we nog veel meer van zien. Onderweg zien we nog veel meer Goldberg-machines. Is het nu zo dat je thuis live zit te kijken en denkt... ik heb eigenlijk vanmiddag niks te doen? Kom dan naar het Wilhelminaplein, bekend als het Zaailand. We kunnen daar namelijk een heleboel creatieve mensen gebruiken. Een van de spannende onderdelen is namelijk ook dat er nog live een machine wordt gebouwd. Onder leiding van een heuse bouwmeester. Mocht je oude spullen hebben, heb je het hok opgeruimd, heb je nog dingen liggen... neem het mee en wees dan onderdeel van de 8e dag. Je ziet een heleboel mensen hier omheen. Ik denk dat het team van de 8e dag niet te tellen is. Al die mensen in rode shirts die zorgen vandaag voor dat al die schakels goed gaan verlopen. Dat het pasveerkorps de eerste steen heeft aangetikt. Dat het olievat gaat rollen en dat wij dan richting de publiekstrekker gaan. Dan wordt hij het nu door al het getrommel van dat pasveerkorps verwachtingsvol, dat kunnen we wel stellen. En die publiekstrekker was eigenlijk een van de eerste grapjes, dingetjes die ontstond in het hoofd van Martin Winters, artistiek leider. Die zei, ja, een publiekstrekker moet je dan hebben. Iedereen vraagt mij voor die 8e dag, wat wordt de grote trekker? En daar was hij, de grote trekker. Het is een ironisch commentaar en dat zullen we vandaag vaker gaan meemaken. Een behoorlijke knipoog naar de verpretparkisering van ons land. Alles moet groots, meeslepend, met tromgeroffel. En als het daar dan is, ja, is het dan werkelijk zo spectaculair? Is het dan zo bijzonder? Dat gaan we zo meemaken met die hele grote publiekstrekker. We kunnen in ieder geval zeggen dat het zijn werking heeft. Want we kunnen al zien dat er in Leeuwarden ontzettend veel drukte ontstaat. En er is absoluut plek om langs de route op de verschillende pleinen en ook op het Wilhelminaplein langs te komen. Dagen van het culturele hoofdstadjaar 2018. Een grote menselijke Goldberg-machine, een actie-reactiemachine die 5 uur zal duren en waarbij het spannend is of het ene onderdeel het andere zal aantikken. Waarbij de schakels, de verbindingen eigenlijk het belangrijkste verhaal zijn. Waarbij mensen centraal staan en niet alleen de dingen die gemaakt zijn. Wij zijn in afwachting van een olievat dat gaat rollen richting dus een publiekstrekker. Verder meest kunt u zowel jou mooi praten. Dat kind via de Omroep-app. En daar gaat er. Oh. En daar komen we. En daar gaat het olievat. En zo atje sjuggen. Het is altijd maar de vraag. Als soks dan hoe het gaat. En daar gaat de verbinding naar die publiekstrekker op een enorme schans. Kijk eens eventjes, met groot spektakel rijdt die grote publiekstrekker. Kijk eens even, met cheerleaders en pompons. Zoals gezegd, een grote knipoog naar dat alles groot en meeslepend moet. Nou, dat is goed ingevuld door het artistieke team. Over die trekker die is ter beschikking gesteld door Task Force One. Dat is een leerbedrijf voor mensen met een hele grote afstand tot de arbeidsmarkt. En een mooi verhaal daaraan gelinkt. Wat voor ons, wat voor iedereen wellicht als heel gewoon klinkt. Een baan, meedoen, dat is voor sommigen heel groots en spectaculair. En zulke verhalen ga je vandaag nog veel vaker horen. Kijk eens eventjes.
Michael. Het staatje dit goed. En laat het horen voor de cheerleader. Een van de mensen ook van Team Bakfiets. Kijk eens eventjes, confetti, alles uit de kast gehaald. Om het dus groots en spectaculair te laten starten. Sterke mannen komen mee voor de publiekstrekker. Hij mag geluid worden, 3 handjes op elkaar. Elke activiteit heeft een publiekstrekker nodig. Wat Neymar is voor Brazilië, is Michael de Roos op de trekker voor de 8e dag. Jawel! Doe die handjes op elkaar. Nou, wij kunnen zeggen dat we ronkend zijn gestart met de 8e dag. En je ziet het, die menselijke factor is absoluut van belang tijdens de hele route. Het wordt gemaakt voor en door die hele miniskip. Meer dan 2000 mensen zorgen ervoor dat deze menselijke actie-reactiemachine door de hele stad gaat. Ja, ik heb ook geen rijbewijs. Pas op niet. Ja. Bam, bam. Zijn er bijna? En je duurt nog. Bam, bam. Doe maar. Ja. Ik ben heel benieuwd wat Miranda Werkman, Us Eren en Eren van de Omroep, wat die allemaal meemaakt. Oh, wauw, dit is toch fantastisch. Ik begin al echt super te razen, maar het is geweldig wat hier gebeurt. Wat voor meesken die hier al op aankomen. Ik stroefel hier al doorheen. Meesken die het mij helpen, meesken die het al helemaal enthousiast binnen en vernuiveren hoe wat ze je zeggen. Dat is eigenlijk al heel moeilijk te beschouwen, want het is alweer actie, reactie en de publiekstrekker. Ja, dat wie al een enorm succes. Ik vreeg hier eventjes aan de kant, meneer, wat vind je ervan? Wat? Wat vind je ervan? Oh, geweldig, zo mooi. Het gaat allemaal maar door. Het gaat maar door. Leuk om erbij te zijn. Nou, wees welkom. Oké, dank je. Goed, ja, en nou zeggen we dat de Aikido beoefenen zitten wat je dwang kennen als er agressie op je aankomt. Ken je dat ik omboer in iets, die energie, weet je wat, maar dwang kennen, iets positiefs. Is ik een prachtig spektakel om naar te zien. En het publiek dat rint mooi en dat is al hier mooi mobieltjes om het filmen. Iedereen wil hierbij wezen en wil dit mooi maatje. Geweldig. En het mooie is dat al die onderdelen niet alleen uit het hoofd van Martin Winters komen, maar dat ook andere mensen konden meedenken over wat er in die 8e dag moest gebeuren. Dit onderdeel, martial arts, kwam uit het hoofd van Merlijn Torensma. Veelzijdig iemand, docent Aikido, onder andere ook verbonden aan NHL Stende. En hij zei, ik wil heel graag mensen laten zien dat je in een tijd waarbij je soms hebt te maken met negatieve energie, met agressie, met mensen die elkaar niet begrijpen. En als je dit ziet, dan denk je zo, dit is behoorlijk agressief. Maar die hele sport die gaat erom dat je de energie van de ander weet te kanaliseren in positieve energie. En dat je meebeweegt met de ander en dus niet mee hoeft te doen. En dat gaat hier achter elkaar terug, ze had je zien kennen. Want dat is natuurlijk de bedoeling van deze hele 8e dag actie, reactie. Het is geweldig om te zien wat het publiek wat je er hierop aankomt, hoe enthousiast die dit al belibbert. Hoe die vol vernuivering zitten te zien. Ik zelf trouwens, hoor dat dit echt al hier werkt en in gang zet is, joh. Het werd al zo lang hoe praat is, zo lang hoe nagedacht, zo lang voorpret ik van haar. En nou is het gewoon echt zo vier. Voor de mensen die net inschakelen via de televisie, via de livestream van Omroep Friesland. Wil je meepraten? Vind je er iets van? Valt je iets op? Heb je complimenten voor het team van de 8e dag? Je mag het allemaal laten weten via de Omroep-app. Dus even van de meesten niet Frieske die dat er wend binnen op de Omroep. Liet je reactie weten via de app. Ze zijn. We doen een verslag in het Nederlands voor al die toeristen die het je binnen. Maar zelfs ik, het bekende Omroepgezicht Miranda Werkman, die zilverslag won.
lang nog? En dan staan hier alle band al klaar van de talige actie. Hallo, wat is er bij die? Een kaart. Wat ga je daarmee doen zometeen? Voorlezen. Ga je die voorlezen? Ja. Hoe vind je dat om mee te doen? Leuk. Leuk hè? Ik zal je niet langer afleiden, want je moet het natuurlijk wel goed doen zometeen hè? Succes hè? Nou, werkt het? Wat zou verwachten? Moskou is helemaal Ja, zeker. van drachten. Dus dat is dat straatje daar. Om snel te gaan. Ze doet haar beide blaadjes toe. Nog flikt en lekker die Spaanse churros in mijn sokken. Popcornpleister, pindapasta om op te smokken. Schapenpoep ruikt vies. Schapen ruiken naar modder. Terwijl een hond aan mijn aardbeidoetje slobbert. Ja, je kan er snel heen. Hier moest er zijn. Zal ik even kijken hoe ik... Voorzien sappelsap met examenwekker. Ik niep in de keuken bij een bruin kopje koffie. Met rukstokjes en een stelriese bakmol voor stofje. De honden blaffen naar elkaar. Zullen we op katten jagen? Giechelen klinkt net als een boterham zagen. Wie sjoggen naar de slietenbiesten, mijn huis is zo rood als paprika. De kakkerlakken met de dikke billen gillen, ik wil Netflix in die. Hier achter mij op het Wilhelminaplein is het nu nog redelijk rustig. Maar wat er gaat gebeuren is dat er een hele grote Goldberg-machine wordt gebouwd. Dat wordt gedaan misschien wel door jou, want je kunt nog meedoen. Hier naast mij staat de bouwmeester. Met wie hebben we te maken? Siebert Zijlstra uit Veenwouden. En Siebe, wat staat er te gebeuren hier? Wij maken kunstwerk en dat met bewegende delen. En dat wordt gemaakt door mensen die hier komen. En dat is de bedoeling. Nou heb ik 2 linkerhanden, maar je zoekt vooral mensen met 2 rechterhanden, toch? Ja, als mensen nog willen helpen, die mogen gewoon langskomen. En ik mag ook gewoon meteen mijn oude zooi meenemen, want alles is van waarde, toch vandaag? Ja, alles mag worden gebruikt en dat is het leuke. Wat is jouw eigen achtergrond dat je hier aan meedoet? Mijn ouders hebben een bouwbedrijf, dus bouwbedrijf Zijlstra uit Veenwouden. En weet je al wat er wordt gemaakt? We maken uit de Torenweg hier achter ons maken we een lier. En dat wordt een hele grote machine en die gaat spullen oppakken. Je staat er heel relaxed bij. Komt dat goed? Ja, zeker komt dat goed. Mooi. En daar haast de zin om, of net? Ja, zeker. Mooi zo. Altijd. Dus als je mooi van willen, meld je on dus. Voor de meesten die denk ik wel uit Friesland komen. Wilhelminaplein gewoon even parkeren bij het Zeiland. En dan stiet je Siebe en die gaat mooi om de slag. Lasagne is lekker. Jamai is een te gekke pony. Nanne knipt de nagels bij een eindje. De taalspoor komt uit de Sony. Ik ben net op de televisie, maar ik zit erop. Ik ga eerst pas op de schouder mijn poeshits van Tara en had net van Akster. De vogel eet het restje van mijn pannenkoeken op. Dat konijn hier in mijn bed, die heb ik snel weer buiten gezet. Nina en Snuffy mogen kiezen waar ze slapen. Klaproos sloopt op de grappen. Ze doet haar beide blaadjes toe. Voor de kapsel. Hier zit de kapsel. Halverwege de egal. Zit er hinderingen dan? Ik zet hem hier direct varen in de stegen, Abe. Zo. Ik zet hem hier direct varen stegen. Ja, en de volgende skekel stiet ik al klaar. De volgende actie-reactie. Ik zie hier naast Louise en misschien kun je even laten hoe lang hier Louise nou het.
Ja, dat bent wel hele mooie vlechten, maar ze gaan er zo meteen af, hè? Ja, spannend. Hoe voelt dat? Ja, ik denk dat het wel apart gaat voelen, want het is opeens heel erg kort. Dus ja, en ook veel lichter, want mijn haar is best wel zwaar. Dus ja. Hoe belangrijk is haar voor jou? Nou, niet heel erg belangrijk. Nee? Nou ja, het is wel fijn, maar ja. Ik weet nog, ik heb het ook een keer heel erg kort geknipt, geschoren eigenlijk. Ik voelde me heel anders de volgende dag. Dat was trouwens vrijwillig. Hè? Dat maakt natuurlijk ook wel even een verschil. Want de actie, gedachte hierachter is wel dat jullie je haar gaan doneren, hè? Aan Stichting Haarwensen. Ja. Maar dan nog de vraag, hoe belangrijk is haar voor jou? Denk je ook dat je je anders gaat voelen als meisje? Of? Nee, dat denk ik eigenlijk niet. Nee. Moest je er lang over nadenken om dit te doen? Nou, ik wilde het al een hele tijd. Dus ja, het leek me wel gewoon erg leuk. Waarom? Nou, om iets goeds te doen voor andere mensen. Om iets belangeloos te doen voor andere mensen. Hey, heel veel succes. Ik vind het heel dapper en moedig dat jij en al die andere dames die hier klaar zitten, dat die knipt worden dadelijk live op televisie op deze 8e dag. Mijn haar valt uit. Het begint met kleine plekken. Ze worden steeds groter. Geknipt, Mijn want haar valt uit. Het begint met werkelijk kleine niks plekken, terug maar ze worden en is steeds het geval groter. mooi genoeg. Het woord belangeloos is dus de schakel tussen de meertalige kinderen en deze actie geknipt. Het woord belangeloos is belangrijk. Ook dit hele culturele hoofdstadjaar. Hoe vaak doe je iets voor een ander? Doe je ergens aan mee zonder dat je daar per se iets voor terug wilt? Het is bedacht door een aantal studenten. En Jiska van Zon die zei, die is stagiair bij de 8e dag. Hier moeten we iets mee. Wat gaat er dan gebeuren met deze haren? Die gaan naar Stichting Haarwens. En die gaan ervoor zorgen dat er hele mooie pruiken worden gemaakt voor mensen die bijvoorbeeld door kanker hun haar hebben verloren. En inderdaad, voor deze meiden is het haar toch wel een heel belangrijk iets. Ze staan waarschijnlijk elke dag voor de spiegel de badkamer bezet te houden, hun haar mooi te maken. En dat gaat er nu afgeknipt worden. En daar hebben ze heel bewust over nagedacht en voor gekozen. Kijk eventjes naar de spanning op die gezichtjes. Het is niet niks. Het is ook niet niks wat ze doen en wat ze daarmee betekenen voor de mensen die daar zometeen een pruik van krijgen. Blijven er heel veel plukken in de borst. Als mama mijn haar kampt, zitten er allemaal plukjes in mijn haar. En daar gaat de eerste vlecht die afgeknipt wordt voor Stichting Haarwensen. Ja, en dan moet die tweede ook, want anders is het geen gezicht natuurlijk. En daar van lang haar naar kort haar en ontspanning en een glimlach op het gezichtje. En een tuut van Memphis zelfs. Het begint met kleine plekken, maar ze worden steeds groter. Het begint met kleine plekken. Ze worden steeds groter. Het begint met kleine plekken. Ze worden steeds groter. En wat we horen zijn quotes van patiënten die dus moeten leven zonder haar of die steeds kaler worden. Heeft ontzettend veel impact op je zelfvertrouwen en op hoe je je leven beleeft. En hoe je ook je uiterlijk en je schoonheid beleeft. Die patiënten zijn geïnterviewd en we horen ze dus luid vertellen hoe belangrijk haar voor hen is. En dus ook zo meteen die pruik die van dit haar gemaakt wordt. Mijn haar valt uit. Hey, het is gebeurd, hè? Die hier er al. Hoe is dit? Het is heel anders eigenlijk. Ja. Ik voel het eigenlijk best wel emotioneel. Ja, het was wel, ja. Kun je een verhaal van mensen die het net vrijwillig hun hier al knippen, hè? Ja, dat is wel erg, ja. Ja, dat maakt het wel heel mooi dat ze de DNS. Dank u wel. Ik namens al die mensen die 10 hier nodig hebben. Dank u wel. En een applaus voor die meiden die dus hun haar afknippen. En dat haar is misschien wel staatssymbool voor je vrouwelijkheid. Maar over vrouwelijkheid en mannelijkheid gesproken. Zometeen gaan we schakelen naar de volgende schakel. Zij zijn. En dat gaat over je gender. Dat zit niet in je hoofd. Of dat zit in je hoofd. Niet tussen je benen is de ondertitel van die performance. Maakt onderdeel uit van de 8e dag. Omdat we het belangrijk vinden dat iedereen kan zijn wie hij of zij of het
wil zijn. En vandaar dat we het belangrijk vinden om ook dat gesprek erover aan te gaan op een artistieke wijze. Er is eerder over gedebatteerd in het programma Iepen Up, een café waarin gedebatteerd wordt over allerlei maatschappelijke zaken. En ook daarin is dit onderdeel voorbij gekomen. Ben je een hij, ben je zij, ben je een het, ben je van alles door elkaar. Erg belangrijk ook om op deze route daar zo meteen aandacht aan te besteden. Dat gaat gebeuren via een performance, dus laten we even meekijken. De mensen die je daar ziet in de rode overallen, in de rode t-shirts, allemaal maken ze onderdeel uit van Team Achtste Dag. Er is een heus team bakfiets. Dat mocht het niet lukken om de schakel goed te verbinden, want we kijken naar een 5 uur durende schakel. Actie-reactie, een menselijke Goldberg-machine. En zometeen zie je dus de verbinding dat de pruik die is gemaakt, of die wordt gemaakt van het haar, dat die wordt overgegeven aan dat project Zij Zijn. En voor de mensen die net inschakelen, we kijken live mee met de 8e dag. Een hele grote Goldberg-machine heeft Leeuwarden overgenomen, zo zou je wel kunnen zeggen. Een actie-reactiemachine waarbij het niet zozeer is dat we de meest logische route doen, maar wel diegene met de mooiste verbeelding, met de mooiste verhalen en artistieke vrijheid. We gaan 5 uur door Leeuwarden heen. Actie-reactie, we tikken elkaar aan en je kijkt nou live mee. En wat er zo meteen gaat gebeuren, we zijn even in afwachting van een performance over gender. En natuurlijk is het zo dat we ook andere mensen nog steeds nodig hebben. Meer dan 2000 zijn er al ingeschakeld, maar wij hebben nog wat hulp nodig. Of zij hebben nog wat hulp nodig bij zometeen de matrassendomino. Mocht je zin hebben om ergens aan mee te doen, het is niet gevaarlijk. Je hoeft eigenlijk ook niks te kunnen behalve iets vast te houden. Dan kunnen we je hulp goed gebruiken. 1:30 bij de Harmonie kun je dan melden. En dan ben je onderdeel van de 8e dag. En dan vertel je ook een heel belangrijk verhaal. Meer vertellen we daar niet over. Maar als je zegt, ik wil nog meedoen, ik vind het belangrijk om ook onderdeel te zijn. Heel graag 1:30 bij de Harmonie kun je je aanmelden voor de matrassendomino. Ondertussen dus die geknipte haren die overgaan naar de volgende schakel. Zij zijn. Gender staat voor de gedrags- en identiteitsaspecten van seksen, ter onderscheiding van lichamelijke en biologische aspecten. Het begrip gender wordt gebruikt in veel verschillende contexten en het is een politiek beladen begrip, waardoor de betekenis onstabiel is. Maar in de meest algemene definitie refereert gender aan de gevarieerde en complexe afspraken tussen mannen en vrouwen. Het begrip omvat de organisatie van reproductie, de seksueel bepaalde scheidingen van toegang tot de arbeid en de zorg voor kinderen en de culturele definities van mannelijkheid en vrouwelijkheid. Met andere woorden, gender staat voor socio-culturele aspecten van het man of vrouw zijn. Gender staat zo tegenover seksen. Seksen staat voor de Wat we hier zien is het project Zij Zijn. En dan is de vraag, ben je al een vrouw of man bij de geboorte? Of word je dat gedurende je leven? Iedereen denkt daar verschillend over. Maar waar we het over eens zijn, is dat we met het winnen van de titel Culturele Hoofdstad ons ook hebben gecommitteerd, hebben toegezegd dat we van Mierskip naar Iepen Mierskip gaan. We werkelijk een groep maaielkoor en kan elke niet wijzen waar het er wil. Dat staat centraal bij dit project. We hebben er eerder over gedebatteerd bij het café Iepen Up, waarbij het toch wel lastig is. Want je wilt misschien iedereen wel accepteren, maar wat je niet kent, vind je soms ook vreemd, vind je soms raar. En daar lopen ook deze mensen tegenaan.
hebben we zometeen huiskus, toiletten met een onzijdig symbool erop? Of vinden we toch dat mannen en vrouwen in hokjes te stoppen moeten zijn? Daar mag je van alles van vinden. Dat staat iedereen vrij. Maar we vinden het belangrijk, of het team Achtste Dag zegt, wij vinden het toch belangrijk om dit verhaal te laten zien. En zoals je ziet, als je dan een artistieke vertelling maakt over een genderproject, dan zijn dat niet alleen drag queens. Dan is dat niet alleen het woeste en nepnagels en nepwimpers, maar juist dit. Een heel verstild beeld. Bijna staat er boven hun hoofd, sorry dat ik besta. Want het is niet makkelijk voor mensen om niet te weten tot welk hokje, tot welke groep je eigenlijk hoort. Is gender een hype? En dat je toch mag vieren wie je bent. Luid en duidelijk. Dat je mag laten zien waar je voor staat, hoe je je voelt. Ik denk dat dat ook een van de lessen is die we tijdens die debatcafés hebben geleerd. Niets is wat het lijkt. Dat zal vandaag ook nog een paar keer blijken tijdens deze route op de Achtste Dag. Maar iedereen hoort erbij. Al die mensen in de stad, uit Friesland en daarbuiten, die hebben een plek in Friesland. Gender zit in je hoofd, niet tussen je benen. Gender is een universum. In dit universum zijn we allemaal maar kleine sterren, waarin we een geheel vormen. Samen zijn we een groot heelal. Man, vrouw, mens, tweezijdig, vertwijfeling, afwijzing. Waarom? Geluk, gewoon, het is, dubbel, acceptatie, wat je bent, mooi mens, gewoon mens, bijzonder mens, mens. Ik ben, jij bent, wij zijn, zij zijn. Attentie van mij? En dan ben ik ontzettend benieuwd ook. Is die nou kleer voor de gapers? Die komen hier. Ik zie je nou tussen de gapers, mensen die het aanst een gapje, matten in een soort van kettingreactie. Ik vreeg even aan deze dames, doe je met mij? Nou nee, wij komen gewoon sjen. Je komt gewoon sjen. Weet je wat hier gebeuren gaat? Ja, we gaan gapen geloof ik. Ja. Want dat is heel, als je begint te gapje, en ik elke keer, als ik dit lees in het draaiboek, dan maak ik gapje. Ja, dat klopt. Ja. Is dat toch? Ja, dat is toch een reflex. Ja, dus je begint dadelijk stuk mooi wel. Waarschijnlijk. Ja. Oké. Nou, we gaan kleerst in, want volgens mij is er haast Jeroen Ta. Ja. Ja, en de schakel is wel bijzonder te noemen, want genders, transgenders, die worden misschien wel eens aangegaapt op straat. En wat er zo gaat gebeuren is dat vanuit die performance, een van de genders, noem ik ze toch maar eventjes, een van de performers, iemand aangaapt in die rij. Miranda die zal er ook zo meteen onderdeel van zijn. Gaapjes tellen. Dat gebeurt bij de PUT. Studenten Beeldende Kunst en Vormgeving hebben gapen als uitgangspunt genomen voor hun community art project. Dat wat je met elkaar doet. En dit was dan de performance over hij, zij. Zoals genoemd een belangrijk onderdeel volgens Achtste Dag. En we gaan naar de gapers.
houden ze alles aan? Dat is de vraag, want wie heeft meegekeken via de livestream een paar weken terug op Iepenup, die zag dat ze volgens mij tot op de onderbroek in dat café zaten. En in die zin ook de naakte waarheid hebben verteld over hoe het is om niet te weten tot welke groep je eigenlijk hoort. Ben je een jongen? Ben je een meisje? Ben je allebei? Ik ben, jij bent, wij zijn, zij zijn. We gaan van de genders naar de gaapjes en zoals gezegd, ze worden veelal aangegaapt. Dat is toch wel de verbinding die je hier zo kunt vinden. Ja, waarom gapen mensen? Is het een teken van vermoeidheid, verveling, een uitnodiging tot seks, een sociaal fenomeen waarbij we onze empathie tonen? Het is in ieder geval super aanstekelijk. Alleen al dit deuntje wat je hoort, ik denk dat vele vaders, moeders, oppassers dit geluid herkennen. In ieder geval hebben studenten aan de NL gezegd, wij willen daar iets mee met dat gapen. En voor de mensen die net inschakelen, u kijkt live mee naar de 8e dag. Een actie-reactiemachine, 5 uur durend door Leeuwarden. En dit was een van de voorbeelden waarbij dat actie-reactie misschien wat slaapverwekkend is, omdat gapen nogal aanstekelijk werkt. U zag bewoners, buurtbewoners van die straat daar bij de Put meedoen aan die actie. En dat is ook wat er door de hele stad gebeurt. Meer dan 2000 mensen maken onderdeel uit van de Goldberg Machine, zoals die is bedacht door Marten Winters en zijn team van de 8e dag. En zoals het bij een Goldberg Machine betaamt, staat inderdaad dat bed weer in verbinding met
de vrije bouwzone. Want ook daar wordt een Goldberg-machine gebouwd. Frisian Design Factory. De studenten daarvan maken samen met bouwmeester Victor een Goldberg-machine in het klein. En daar is al mee begonnen gisteren. Laten we even kijken naar de voorbereidingen. We kijken eerst toch even mee met die fantastische Goldberg-machine. Want dit is eigenlijk waar het om draait. Je kent die filmpjes wellicht van YouTube. Maar nu zien we ze dan werkelijk zo gemaakt door die studenten. Dat zijn misschien kleine handelingen. Maar voor de mensen die daaraan meedoen en mee hebben gebouwd en mee hebben gewerkt... Ik kan u verzekeren, die harten die kloppen in de kelen, want gaat dat dan allemaal goed? Daar wordt ongetwijfeld met elkaar hard bij gezweet en bij getrild. Kijk eens, de ontlading is groot. Het is gelukt. De studenten van de Frisian Design Factory die gaan helemaal uit hun stekker. Die zat er niet bij, maar in ieder geval uit hun plaat. En de volgende verbinding wordt gelegd. En we zien daar een grote wereldbol gemaakt van hout. En die wereldbol is gemaakt door burgermers. En die burgermers die zeiden, nou zullen we een reus bouwen. Kloppend bij culturele hoofdstad zullen we toch iets anders groots maken. In ieder geval is het zo dat zij zeiden, wij willen als Burgum ook op de kaart staan. Het is niet alleen die stad Leeuwarden. Bij ons gebeurt zo ontzettend veel. We zijn trots op ons dorp. En dus zijn ze gisteravond al vertrokken, vannacht moet ik zeggen, vanuit Burgum naar Leeuwarden met deze wereldbol. En ongetwijfeld staat daar ergens Miranda Werkman in die optocht van burgermers. Tussen al die grutske meesken om te jaren wet zijn no sa grutsk op binnen, al die meesken. Nee? Ik kan stik al net. Oh, en dan ren ik hier naar Martin Winters die dit al je betocht heeft. Martin, is dit wat hier het gebeurt nou wat in die holle zit? Nou nee, dit is volle mooie nog. Ik wat hier niet goed. Dus, echt? Ja. Nee, het is, nou ja, oké, even professionele modezoon. Helemaal niks, dat hoeft helemaal niet professioneel. Ik moest ik al googlen bij het hier knippen. Ja, kijk. Nee, nou ja, het betinkt zit al hier op papier. En dan zoals het meestal doggen en dan binnen een paar projecten hebben we zelf betocht. En een heel soort binnen terug oren meestal betocht of groepen. Maar zeg even wat er om die heen gebeurt. Nee, maar goed, nee, dat klopt. Dit is volle mooier dan onze betinkenkist. Ik hier toch van, nou, er zit hier en daar zien wat meesken en dan, nou ja. Er is natuurlijk nou helemaal ruchten op dat het al je goed gaat. Kist het mooi, maatje? Ja, want wat mij opvalt, ik in mijn draaiboek en ik had er nog maar 1 keer op zoen en het team is ook goed op Corine spelen. Ja, het gaat gewoon goed. Ja. Dus dit hele boekwerk. Ik heb je eigenlijk wel voortgooien. Ik heb ook een draaiboek, maar ik draaf gewoon mooi. Ja. Nou, het is, weet ik wat zo mooi is dat het van het ene in het oren klapt. Ja. En dat hier, ik hoop dat dat gebeurde. En dat is ook een kwestie van scenario's schrijven natuurlijk. Van nou, dan zetten we dit derde. Maar ja, als dan zelfs bij het hier knippen, naar die trekker dat we hier natuurlijk in en op bombast. Ik volle meer bombast dan ik verwacht hier. En dan komt het bij het hier knippen, ja, en dan zoals gewoon, ja, ik zelf werk dan, zoals gewoon meestal. Die zitten vol en het is ook een heftig verhaal. Ja. Maar ik denk dat we het op deze manier wel vertellen kunnen. Het is net alleen nog maar zwieren. Het is zo'n Noostra feest. Ja, het is een grutfeest. Ja. Maar zwieren momenten. Ik hiet zelf bij het hier knippen. Ik denk, ik mag je het pakken, maar ja, dat er ook wel emotie op. En dat is ik wat het hier joert om dit. En die emotie die zit ongetwijfeld ook bij de burgermers. Want die hebben gezegd, wij willen laten zien waar we voor staan als dorp. We hebben met elkaar gebouwd aan een grote bol. We kunnen wellicht ook even kijken hoe dat in de voorbereidingen is gegaan. Want ze zijn natuurlijk niet in 1 dagje klaar geweest. Ze hebben gebouwd, ze hebben met elkaar geknutseld, dingen uitgedacht. En dat is aan de gezichten te zien. Dit bin grutske meesken. Als burgers maken we best wel grutsk wijzen op Burgum. En daar hebben we een verbond wereldburgemer.
Dus wij vieren ons wereldburgers. En waar mij de namen burger, dat koninklijk van elke niet. Nou, wij zijn onze grootste wereldbal om het verven. Ja, dus we gaan morgen qua, of Jeroen voor een groot deel, dit concept maken en, van hout. En dan maakt er in de kleur, en dat wordt blauw. En dan, dan wordt het een grote wereldbal. Het geraamte, zoals het noosjes, dat blijft bestaan. En natuurlijk wordt het dan op elkaar gezet, dus dan wordt het echt een bal. En in die bal komen nog 4 onderwerpen die heel groots binnen van burger. Die worden erin maken, die komen erin te hangen, in te staan. We zijn heel grootste op het kerken, in Burgersteed. De Kruiskerk, op de BM, die betacht is door Bulthuis, die uit Burger bijkomt. En op het feit dat er een plak west had in Burger, de gekroonde baarzen. Heel wichtig voor heel veel historische momenten. Die komt erin. En help me zeggen jongens, wat in de vierde? De poppenstien, hè? De poppenstien, hoe koek het vergeten. Daar werd de band makker worden en werd ze dus bijkomen. Waar werd elk hem thuis viel, ik al kister geen in. De medewerkers van Talent van een groot deel mee, asielzoekers door mij. Er zijn vrijwilligers uit het dorp die meedoen. Mensen die hout onleveren gaan. En dus er ben achter de schermen en ik denk, ja, wordt er hard werkt om dingen van wat te krijgen. In het begin ja, dat zwieren, maar ik ben nu heel blij dat mensen zelf het plezier ervan zorgen en ik zich beschikbaar stellen in tijd en yield en ideeën. Ik zit daar echt in verbond vieren. En dat is, vind ik het mooiste. Ja, los van de verbinding van de houtjes is natuurlijk de verbinding van de mensen het belangrijkste. De meeste mannen de gastvrij, fleurig, iepen en actief. Ik rijd nou een stuk mooi, maar de vraag burgemeester, hoe is dat hier om nou staat erin? Nou, dat is heel speciaal om eindelijk vanuit Burgenbaai hier te komen. We zijn vannacht 8 uur toven voortgaan. En nou, ja, en ik had 20 minuten slipt, maar dat biedt meer dan werk. En we hadden mooi met elkaar hut van werken en het was een prachtige nacht. Want dat ding wie ik helemaal verlichten, dus het was echt prachtig. Wat gebeurt er nou mooi, Jim? Nou, heel volle, ja, geweldig. Dus zo is van tevoren van ja, het proces vind ik leuk wat één keer zou vieren is ja, maar dit is toch, hier gebeurt iets hè? Heel leuk hè? Ja, en dat kist ik van tevoren net bedenken. Dus het bouwen wie mooi, het verbinden wie mooi, maar het hier nou wijzen is toch wel het mooiste. Is het probeer je te omschreeuwen hoe dat dan viel? Dat viel zo van zich nou Janko net. Ik heb nu stukjes bij me, maar die heb ik in mijn tassen, die heb ik net, maar Janke mooi. Ja, nee, dat weet ik, maar ik ben echt burg, dus dan op les dan is dit alles stromen klaar. Dus, maar het is goed, het is mooi. We gaan mooi daar. Joutje en bollen. Absoluut, ja. Dit weet meer dan burg. Nou, succes nog hè? Ja, dankjewel, hier ben ik bedankt. En de vanzelfsprekendheid uit dat filmpje. Hè? Iedereen doet mee, iedereen bouwt mee. Als je buiten Friesland moet uitleggen waarom we het zijn geworden, culturele hoofdstad van 2018, dan is wel dat gegeven dat iedereen meebouwt. Of het iemand van talent is of iemand die hier niet geboren is. Maar iedereen hoort erbij. Die verbindingen die worden gelegd. Niet alleen op deze dag, maar het is wel een fantastische, ja, moeten we zeggen, samenvatting van dit hele jaar. De hele gemeenschap die komt bij elkaar, bouwt mee, lacht mee en huilt soms ook mee. Ik weet ook niet of ik het de hele rit droog houd. We gaan zo meteen naar de volgende schakel. En daarvoor blijven we letterlijk en figuurlijk stil. En de vanzelfsprekendheid uit dat filmpje, hè? Iedereen doet mee, iedereen bouwt mee. Als je buiten Friesland moet uitleggen waarom we het zijn geworden, culturele hoofdstad van 2018, dan is wel het dat. Dankjewel. En je denkt, waar zit ik naar te kijken? Je zit daar te kijken naar de onthulling van een straatnaam hier. En dat is natuurlijk de MC
Escherstraat. De man die zei: ik kan het niet laten om met onomstotelijke zekerheden te sollen. Het is altijd de vraag, waar kijk ik naar als het gaat om Escher? De straatnaam is onthuld en wij gaan door naar de volgende schakel. We gaan naar de grote verrassing. Zo staat hij in het programmaboekje. En zo zal het ook de komende seconden zijn. Want achtste dag gaat over oorzaak en gevolg. En het laten vallen, het laten gebeuren van dingen. Ook om verwachtingen. Wat komt er nou precies van allemaal uit de lucht vallen? In dit geval, en we keken ook precies naar een shot vanuit de lucht, gaat het over het woord het. We gaan kijken of er werkelijk iets uit de lucht komt vallen. En ja, wij trachten met dit verslag je ook mee te nemen in het hoofd van artistiek leider Martin Winters. En die houdt ervan om te spelen met verwachting. Gebeurt er iets? Gebeurt er niets? Gaat er iets vallen? Gaat er niet iets vallen? Hoe spectaculair wordt dat? Of is dat één grote deceptie? We gaan naar de komende 5 uren, 4,5 licht. Ga je dat vaker meemaken dat je denkt, waar zit ik naar te kijken? Nou, in dit geval dus het onderdeel grote verrassing. En om alvast een tipje van de sluier op te lichten, misschien ken je het schilderij Ze zien nu pas een piep. Dit is geen pijp en je ziet wel een pijp. Nou, een beetje met die gedachtegang gaan we kijken naar wat hier nu gaat gebeuren. Er werkelijk iets uit de lucht komt vallen. Je ziet daar het woord het. En komt het dan uit de lucht vallen? Dat is de grote vraag. Aangetikt door de dominoblokken. Of valt het, ja, wellicht wel, misschien, in het water. Want we zien daar ineens ook een zwembad onder. En dan moet je als verslaggever toch wel je innerste Theo Komen naar boven halen om hier spectaculair verslag van te doen. Want het gaat heel langzaam. En u bent niet, of jij bent niet de enige die kijkt. Er is ook werkelijk een kijkteam dat het woord het nauwlettend in de gaten houdt. Zij hebben hun ogen gericht op dit woord het dat in het water valt. En die blik van die speciale groep mensen, van dat kijkteam, hun blik gaat zo meteen gericht worden op de Oldenhoven naar de volgende schakel. We hebben kunnen stellen dat het uit de lucht komt vallen, dat het in het water valt. En ik hoop niet dat dat voor de volgende schakel geldt. Want we gaan naar een recordpoging. Er is getracht om de langste doppenketting ter wereld te maken. Die zijn ingezameld door Stichting Internationale Kinderhulp. Een enorme klus met een enorme voorbereiding. En dan denk je, wat hebben doppen dan te maken met dat goede doel? Kinderdorpen waar ouderloze en kansarme kinderen in gezinsverband worden opgevoed. Nou, die doppen die kun je dus verzamelen. Die worden hergebruikt. Daar worden meestal skateboards van gemaakt. En in dit geval is daar een hele grote doppenketting van gemaakt. En dat heeft behoorlijk wat uren werk gekost. Ik ben Richard van der Pols, directeur van Stichting Internationale Kinderhulp Nederland. Wij zijn bezig met een wereldrecordpoging, de langste doppenketting ter wereld. Deze doppenketting bestaat uiteindelijk straks uit 240.000 kunststof doppen met een lengte van 2 kilometer. We zijn hier bij OSG Zevenwolde in Grauw. We kunnen deze locatie gebruiken om onze doppenketting te testen. We hebben hier een 8e deel, dat is 250 meter. En met dat stuk gaan we eigenlijk een test doen om te kijken hoe goed kunnen we hem afrollen en wat zijn de effecten ervan.
Wij wilden voor Culturele Hoofdstad wilden we natuurlijk ook iets doen waarmee we de naamsbekendheid van onze stichting vergroten. We zijn in contact gekomen met de organisatie van de Achtste Dag. En wij konden eigenlijk onderdeel worden van die dag waarop er allerlei kettingreacties plaatsvinden. En daar past dit eigenlijk heel mooi tussen. Daarnaast is het zo dat we met dit project aandacht vragen voor scholing in India. Internationale Kinderhulp Nederland heeft een kinderdorp in India. En we willen met deze actie geld bij elkaar brengen voor scholing in India. Ja. Waar ben je? Ik ben Jacqueline Vonk. Ja, we staan aan de achterkant van de Oldenhoven en ze hebben hier bezocht om die doppenketting omheen te krijgen. Maar, wat gebeurde daar? Ja, ik denk dat de knopen, hij is bruts. Dit is de schakel werd het op misgong. Ja, klopt. Ja, hij had het net houden. Nou, ik denk omdat hij nou Odironen en dat het schuurt. Hij is gewoon stikken schuurt. Want je hem het testen? Ja, absoluut. En dat ging goed? Dat ging goed. Dat ging hartstikke goed. Maar ik zeg je net een heel soort teleurstelling. Nee, tuurlijk niet. We hadden toch dit al bereikt. Dit lightje. Dus dat is geweldig. Ja, en wat doe je nou met al die doppen? Die verkeerpje we. Die gaan naar een skateboardfabriek en die maakt je de skateboards van. Oh, dus je bent gewoon weer op Nijbroek? Ja, klopt. En dat yield is voor Internationale Kinderhulp Nederland. En die gebruiken dat voor de weesbaan in de Ermeland. Ja, vooral voor onderwijs, begreep ik. Geen India. India onderwijs, klopt. Zo nou vallen hier nog wat dappen naar onder, maar oké, de recordpoging is net slagen. Hier net. Dat is spietig. Maar wel voor het Guinness Book of Records. Die poging hebben we wel heller. Hoe, leg eens uit? Nou, dit is begonnen als idee voor het Guinness Book of Records om de langste doppenketting van de wereld te maken. En die hebben we maken, want we hebben meer dan 260.000 doppen onderregen. Dus die recordpoging die is gewoon slagen? Die is gewoon slagen. En het laatste eindje, dat is dan? Ja, nou ja, dat is dan net oors. Die is echt slagen, want het laat je. Dus voor u is het slagen. Nou, heerlijk. Ja, succes nou met het eind van dit verhaal. Het oprommen van alle doppen, want dat jetter zelfs. Ik ben bij op Sandai. Marijke. Ja, ze zit op een touwtje, dat scheelt. Marijke, waar bisto? We gaan gewoon glimlachend verder, want we hebben Team Bakfiets. Wellicht voor de mensen die net inschakelen en denken, ja, nu is de schakel verbroken. Nu kunnen we niet door met die Goldberg-machine actie-reactie. Jazeker wel, want natuurlijk bestaat zo'n actie-reactie van 5 uur durende activiteiten. Daar zitten wel eens wat zwakke schakels tussen of moeilijke schakels, risicovolle schakels. Dan hebben wij, zoals we ze noemen, Team Bakfiets. Een rescue team van een aantal mensen van Team Achtste Dag. En die gaan ervoor zorgen dat die schakel weer gefixt wordt, om het maar eventjes populair te zeggen. Dus dat die doppenketting is gebroken, dat betekent niks voor de Achtste Dag, want zij zorgen er met een menselijke actie voor dat de Achtste Dag gewoon door kan gaan. En wij gaan dan vanaf de doppenketting naar een hele bijzondere schakel. Want nou, publiekstrekkers hebben we zojuist gezien. Maar ik denk dat dit een hele grote tranentrekker gaat worden. Wij gaan namelijk richting kinderen, C van BN. En zij gaan weer ook een rol spelen in zometeen een live trouwerij. Dus mocht u thuis ruzie maken over welke zender erop moet, of u sport wilt kijken of toch iets ontroerends, ik zou toch echt blijven kijken, want zometeen bent u live getuige van een trouwerij in de Achtste Dag. En nu zijn we dus even in afwachting van dat Team Bakfiets. Hoe gaan zij dan die schakel weer aan elkaar verbinden? Hoe gaan zij ervoor zorgen dat de kinderen van de Oldenije, de basisschool de Oldenije, dat die zo meteen kunnen starten met hun voorstelling. C van Bern heet die voorstelling. En die gaat over de aantrekkingskracht en het gevaar van water. Water is een van de thema's dat veelvuldig voorbij komt in het culturele hoofdstadjaar. En natuurlijk gaan we nog in de strijd tegen water zien we nog het grote spektakel Stormruiter. Dus water komt veelvuldig voorbij. En daarom ook op de Achtste Dag. De kinderen staan al klaar van de Oldenije om zo meteen hun voorstelling te starten. Hier naar achter daar. Anders kan ik mijn doeken niet neerleggen. Ga je eens een beetje naar achter. Er komt niemand meer naar beneden.
En mocht je net inschakelen, we zijn live aanwezig bij de 8e dag. Een grote actie-reactiemachine in de stad Leeuwarden, culturele hoofdstad van 2018. En wij laten hier niet alleen aan onszelf, niet alleen aan de Friesen en aan de Nederlanders, maar aan iedereen, aan allerlei toeristen zien hoe wij hier in Friesland verbinden. Dat als we iets willen, dat het dan ook lukt. En in dit geval kwam dat idee uit het hoofd van Marten Winters. Kunstenaar, artistiek leider van de 8e dag, die zei: het moet toch te doen zijn om met allemaal partijen één grote Goldberg-machine te maken. Dat is gelukt, jarenlang voorbereid. 2014 is dat idee al ontstaan. En waar we nu live naar kijken en waar je ook live op kunt reageren via de app, de Omroep-app, dat is dus die hele registratie van al die schakels. Duurt 5 uren. Meer dan 2000 mensen zijn betrokken. Een heel groot team van de 8e dag zorgt ervoor dat al die schakels aan elkaar worden verbonden. Zoals gezegd, we zijn zo meteen live getuigen van een trouwerij. Maar er gaat nog veel meer gebeuren. Vanochtend reden we hier naartoe in de voorbereiding. En daar schreed bijna een F-16 door de straat. Het is maar een tipje van de sluier van al die schakels die nog voorbij komen. De duimen gaan omhoog, de kinderen staan klaar van de Oldenijen. En zij gaan zo meteen dus de voorstelling spelen, mini-voorstelling C van Ben. Ik ben blij eventjes dat het eenmaal is. Ik ken die berg. En het mooie is dat mensen al een berichtje sturen naar de Omroep-app. Daar wordt Getty genoemd. Getty Bauma is een van de mensen die dit heeft mee helpen coördineren. Want wat zijn er mensen nodig om dit voor elkaar te krijgen? De 8e dag. De hele dag die bestaat uit schakels. Een hele grote Goldberg-machine. We zijn begonnen eigenlijk met het einde. Want volgens artistiek leider Marten Winters zie je eigenlijk in die hele Goldberg-machine het leven. Er wordt gevierd, er wordt gehuild, er wordt samengewerkt, er wordt van alles gedaan. Er wordt soms ronkend en met confetti van alles aangekondigd, zoals de publiekstrekker, daar zijn we mee begonnen. Maar er worden ook serieuze zaken benoemd. We hebben 2 transgenders gezien, een performance waarbij het eigenlijk helemaal niet duidelijk is wie hij of zij is, wat hij of zij is, maar dat je er gewoon mag zijn. En dat je er mag zijn, dat blijkt ook uit het project Meertaligheid. We hebben kinderen gezien die in hun eigen woorden een artistieke vertelling hebben gedaan. Daarmee ook de schakel zijn geweest richting Stichting Haarwens, waarbij meisjes met schitterend mooie lange haren die ze hebben laten afknippen voor de goede zaak. Nou, zo zijn er tal van verhalen, tal van acties in die 8e dag. En zoals gezegd, er gaan er nog heel veel komen. Mocht je denken voor de televisie, ik vind het eigenlijk wel leuk om erbij te zijn, dat kan. Kom naar Leeuwarden, je kunt overal parkeren. En als je dan wilt meedoen, misschien zelfs nog met 2 rechterhanden, dan kun je meebouwen. Dan kun je komen naar het Zeiland, het Wilhelminaplein. Daar is een free zone en daar wordt op dit moment, en dat is ook nog wel spannend of dat allemaal gaat lukken voor het einde, daar wordt op dit moment ook een grote Goldberg-machine gebouwd. Dus wil je ervoor zorgen dat het hele team 8e dag niet met angst en beven dat einde tegemoet gaat, help ons dan alsjeblieft mee. Bouwmeester Siebrun die is daar druk aan de slag, die vertelt je wat je kunt doen. Neem al je spullen mee. En zoals gezegd, alle oude rommel mag je ook meenemen, want in dit project heeft alles waarde. Mensen hebben waarde, maar ook oude spullen. Gaan we zo meteen ook zien bij het onderdeel estafette. En hier zien we, en dat is bijzonder, want het was dus even de vraag of we die ketting omhoog kregen of niet. De doppenketting, speciaal gemaakt voor het goede doel. Of het werkelijk zou lukken om die ketting ook van de Oldenhoven te krijgen. En als het goed is, dan is daar dus iemand bij opgeklommen. Die laat die ketting zakken. En die ketting, kijk eens, is daarmee de schakel richting C van Ben.
En zo zie je dat de kinderen van de doppenketting, dat die verbonden worden aan C van BN. Steen, ik werd hier aan de achterkant, want jeetje, wat gebeurt hier? Het slagen toch, hè? Ja, we gaan altijd net omheen, dan kan het er omheen, hè? Dan mag je gewoon even over stinken. Ja, tuurlijk. Omtinken, hè? Dat is toch geweldig? Ja, tuurlijk. Daarom zei ik, het is altijd slagen. Wat ben ik door? Nou, misschien ben er nog wat mensen nodig om die ketting even heel dol eromheen te krijgen. Maar ze zien wat er al gebeurt, die bij beginnen te helpen. Ja. Tuurlijk, we gaan gewoon iedereen vregen die hier is en iedereen rent gewoon mee. En hij houdt het. Ja, yes. Nou, yes. Het laai ik net aan u. Ja, het laait aan de onderhouden. Ja, dan is het nu echt de beurt aan de kinderen van de Oldenij onder leiding van Meile Zijlstra en Janneke Bijlsma. En de docenten Jurgen, of onder de docenten moet ik zeggen, zij worden begeleid. En zij hebben een voorstelling voorbereid, C van BN, over de aantrekkingskracht en het gevaar van water. We kijken dus naar de voorstelling C van BN. En die BN, die kinderen, die spelen zo meteen nog een rol in een bijzonder element waar we in de afgelopen weken behoorlijk al van wat hebben meegekregen. Namelijk live een trouwerij in de 8e dag. Het leek Martin Winters aardig om daar ook nog wat zaken in te hebben die daadwerkelijk ook heel spannend zijn voor andere mensen. En je kon je aanmelden als toekomstig bruidspaar. En dat hebben 2 mensen gedaan. Hein de Graaf, die zal meteen daar ook een rol in spelen. Die is bedenker van het kunstproject DNA Leeuwarden. Een bijzonder kunstwerk, zometeen daar meer over. Maar in ieder geval zijn daar allerlei verhalen verzameld van Leeuwarders. Dat staat in het stadhuis van Leeuwarden. En op die plek zullen 2 mensen het ja-woord geven. En dat stel, dat is Anna Becker. En Steven, dat wordt haar man als het allemaal goed gaat. Dat is een van de spannendste schakels, moet ik zeggen, deze dag. En Harry Wiersma is dan de trouwambtenaar die dat allemaal voor elkaar zal krijgen. En deze kinderen zijn zometeen dus de volgende schakel. En die zullen ons dus leiden naar die trouwerij.
Dit zijn dus de kinderen van de Oldenije C. van Bern. Een voorstelling over de aantrekkingskracht en het gevaar van water. En zometeen zijn zij de verbinding naar de volgende schakel. Dan zal het misschien over iets anders gaan. Dat vloeit, namelijk tranen. Want ja, het is bizar om je voor te stellen. Maar wij kijken nu dus naar deze voorstelling. En ondertussen staan Anna Becker en Steven Pol klaar om binnen een paar minuten ja tegen elkaar te zeggen. Wetende dat er op allerlei pleinen in Leeuwarden mensen meekijken. Live op televisie of voor de televisie kijken mensen mee naar hun huwelijk. Ze hebben niet getwijfeld om mee te doen. En hun verhaal, daar gaan we zo meteen meer over horen, is erg bijzonder te noemen. Zoals gezegd, 8e dag gaat over het leven. Over allerlei zaken die je daarin tegenkomt. Mooie dingen, maar ook verdrietige dingen. En we kunnen stellen dat het bruidspaar hun portie wel heeft gehad. En daarom is het extra bijzonder vandaag. Niet alleen live op televisie, live in de 8e dag. Maar ook vooral dat ze ja tegen elkaar gaan zeggen. Na best een lastige start. Het voordeel is dat het woord ja in 2 talen in ieder geval hetzelfde is. U kijkt naar Omroep Friesland. Anders dan anders in de Nederlandse taal. Maar dat komt omdat de 8e dag onderdeel is van culturele hoofdstad. En dat zorgt ervoor dat er een heleboel toeristen vandaag in de stad meekijken met de 8e dag. Het Fries leren in 1 dag is misschien een beetje ingewikkeld. Maar we hebben natuurlijk ook onze verslaggeefster Miranda Werkman onderweg. Die onze ogen en oren zijn. En wie gaan er dan trouwen? Dat zijn Anna Becker en Steven Pol. En het is wel aardig. Op 2e kerstdag heeft Steven Anna ten huwelijk gevraagd. En hij heeft gezegd, als je ooit lopend naar het altaar kunt, dan gaan wij trouwen. Want Anna heeft behoorlijk wat meegemaakt. Zometeen meer over dat verhaal. Maar ze hebben in ieder geval wel hun zware dingen meegemaakt. En zij zeggen, wij willen laten zien, het leven is soms moeilijk. Het kent zijn ups en downs. Maar als we met elkaar, met de stad, met heel Friesland kunnen vieren dat wij de liefde toch bovenal de boventoon laten vieren, dan willen we dat absoluut doen. De weg wordt geplaveid. De link wordt gelegd zometeen dus naar dat stadhuis. Alwaar zij gaan trouwen bij het kunstwerk DNA Leeuwarden 2018. Allerlei verhalen van Leeuwarden zijn daar verzameld. En daar wordt, ja, kunnen we toch wel zeggen, geschiedenis geschreven. Daar wordt hun verhaal bijgetekend. Kijk eens eventjes, daar komt het bruidspaar. Ik weet niet hoe het met u zit. Het is redelijk warm hier in de voorbereidingsruimte. Maar ik heb toch het kippenvel wel op de armen en op de benen staan. Want hoe bijzonder is het, deze 8e dag? Niet alleen de stad staat op zijn kop, maar ook dit stel. Want ze gaan dan trouwen. Steven Pol, 24 jaar, Anna Becker, 26. Kennen elkaar 10 jaar. En vandaag gaat het dan beginnen. Dat gaat beginnen, dat ja-woord, dat wordt gegeven bij het kunstwerk DNA Leeuwarden. En wat dat is, dat gaat u nu bekijken. Schaatsen is mijn leven. En, ik ben daar mee begonnen toen ik 8 was. En ja, ik doe het nog steeds met heel veel plezier. De Elfstedentocht is op dit moment wel iets wat in mijn hoofd ook steeds groter wordt, zeg maar. Dat komt natuurlijk ook omdat ik gewoon afgelopen seizoen best wel heel erg goed gereden heb op natuurijs. En dan, je droomt altijd al van een Elfstedentocht, maar eigenlijk wordt de hoop dat die komt eigenlijk steeds groter. Doordat je denkt van nou, ik ben goed op natuurijs. Goh, misschien zou ik wel een kans maken, weet je wel. Ja. Dus toen kwam ik eigenlijk ook uit bij mijn lidmaatschapskaart van de Elfstedenvereniging. Dat ben ik wel. Dat vertegenwoordigt wel mijn droom. Ik heb een rietpluim meegenomen. Dat is het mooie aan het buitenschaatsen. Dat je langs de rietkragen schaatst. En het vertegenwoordigt voor mij ook wel een beetje de vrijheid. Ik ben altijd wel aan het kijken naar weerberichten. Je hebt natuurlijk wel dat weer de voorspellingen komen van nou deze winter kan er wel eens een Elfstedentocht komen of zo. Ja, dan krijg je het wel eventjes, ja. En ik kan er dan ook echt wel eventjes dat je gewoon de kriebels ervan krijgt. Ze zeggen elke dag komt hij een dagje dichterbij, hè.
Steven en Anna zijn uit hun mooie VW-busje gestapt. Klaar voor die grote dag. En applaus voor het bruidspaar, want iedereen leeft met hen mee. Hoe bijzonder is dit? En zoals gezegd, ze hebben behoorlijk wat meegemaakt. Daar hebben we meer over kunnen lezen en horen. Dochter Elin zit u ook op de arm. Want we hadden het net over weersomstandigheden. Zij gaan zo meteen ja zeggen. En ze gaan ja zeggen in voor- en tegenspoed. Laten we zeggen in zomerperiodes en diepe winters. 6 jaar geleden overleed de vader van Steven heel plotseling. En 1,5 jaar later stierf Anna's vader. Ze hebben veel verdriet gekend. Goede vrienden, maten om het zo maar te zeggen, met hun vaders. En als zoiets dan gebeurt op zo'n jonge leeftijd, dan heb je wel wat met elkaar te verstouwen. Het leven ging door totdat Anna een dubbele hernia kreeg. En die dubbele hernia heeft voor heel veel pijn en ellende gezorgd. En dat ze nu loopt, dat vindt Steven en Anna natuurlijk, dat vinden ze fantastisch. Want grote einde, dingen buitenshuis moet ze echt met de rolstoel doen. En dat ze nu lopend naast haar man het stadhuis kan betreden. Ja, dat is fantastisch om te zien. Kijk eens, zo'n enorme grijns. Familie en vrienden staan klaar. Mooie witte ballonnen. En daar zijn ze dan. Aangemeld voor dat maffe project van die maffe Martin Winters. De 8e dag zocht een aanstaand bruidskoppel. Ja, zeiden ze tegen die oproep. En dan is het nu zover. Kijk eens, dochter Elin, volgens Anna het gelukje na alles wat ze hebben meegemaakt. Grootste bezit, zo trots op hun kleine meid, hebben ze eerder verteld. Zij is voor ons de wereld. Nou, zometeen worden papa en mama werkelijk man en vrouw. En we gaan dat allemaal live meemaken. En voor de mensen op de pleinen en rondom die mensen is natuurlijk de vraag dat bij het ja-woord daadwerkelijk heel Friesland ja zegt. Dus daar gaan we zo meteen naar kijken en naar luisteren. Nou, dit is bruidspaar, hè? Geweldig, hè? Tot hen richt het woord Harry Wiersma, de trouwambtenaar. Goedemiddag. Mijn naam is Harry Wiersma en als ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente Leeuwarden heet ik jullie van harte welkom. Bijzonder hartelijk welkom voor zelfs vrede, stedenwoning en ongelooflijk bijzondere en locatie in het gemeentehuis. Geen wonder. Het DNA-kubus is de symbolische plek om met het echt te verbinden. De kubus staat voor vaste en duurzame constructie en het DNA voor wat jou als persoon uniek maakt en verbindt met wie je van nature lief hebt en verbonden bent. Steven en Anna, jullie DNA samen past in dit DNA-huis, kubus. In jullie jonge leven hebben jullie samen al het nodige voor de kiezer gehad. Ik zal de kleurrijke verhalen in Sneur en Snij vorige week niet herhalen. Even heel kort, bijna 10 jaar geleden, hotel de botel, verliefd op elkaar, dansend door de horeca in Bellicum, en Leeuwarden waarschijnlijk. Hij zoende haar de eerste keer waar haar vader bij was en bracht haar thuis altijd in weer en wind de hele stad door ter geruststelling van haar moeder. Doen waar je zin in hebt. Beiden in de horeca. Zij in de bediening, hij kok. Dan ineens, in de kracht van het jonge leven, moet je een dubbele hernia-operatie ondergaan. Die haar verlamt. Gevolgd door een loodzware revalidatie om wat niet meer mogelijk lijkt, toch mogelijk te maken. Zij spontaan in de rolstoel op bezoek naar het MCL, waar hij in de rolstoel zit met een op 4 plaatsen gebroken been. Weerzien is hartstochtelijk. Het roer moet om en de band
blijkt hechter dan ooit. Kort na elkaar overlijden de beide vaders die zo'n belangrijke plek in jullie leven hebben gehad. Maar, oktober vorig jaar, can you feel the love tonight? En tilt hij zijn dochter Elin naar de zon en weten ze beiden, dit kan niet meer stuk. The circle of life is rond. De doorgaande lijn, de verbinding is geheid. Steven en Anna, dit is een bijzondere plek en de juiste plek om te trouwen. Welkom. En daarmee welkom aan het zonnetje, jullie zonnetje in huis, jullie dochter Elin. Wat fakkel, maar ook zonnestraal betekent, heb ik gelezen. Zij is de fijnste geluk wat ons is overkomen. Geweldig dat zij erbij is. Steven en Anna, jullie vinden het ontzettend jammer dat allebei jullie vaders deze dag niet bijwonen. Ze nog niet zo lang geleden overleden zijn. Op jullie hele eigen wijze hadden jullie een sterke vriendschappelijke band met jullie vader. André, mijn grote maat, zegt Steven. Reken dus maar dat ze er vandaag, hoe dan ook, bij zijn. Hartelijk welkom Ali Becker, de moeder van Anna. Met vader Erik erbij waren we het meest fantastische gezin, vertelt Anna. Barstens vol liefde, een hele goede basis voor mij nu. De band met mijn moeder is eigenlijk alleen maar sterker geworden. Mee door het samen verwerken van ons verlies. We kunnen elkaar door lastige momenten heen helpen. Maar ook hele gezellige dingen ondernemen. En ik bel haar gewoon. Elke dag. Welkom Rika Welles. Mijn moeder, zegt Steven. Een schat van een vrouw en ik hou van haar. Dat houden van betekent ook dat we wel eens kunnen botsen. Mijn moeder is een heel vrij mens. Kiest haar eigen leven. En dus is dat meestal goed. Als we elkaar nodig hebben, dan is ze er. Zeker weten. Een lief mens. Welkom de getuigen die er vandaag voor tekenen. Ja, niet niks hoor. Wessel Becker is mijn enige en oudere broer. Ik ben zijn kleine zusje. En dat zal ook altijd wel zo blijven. Ja, dat denk ik het ook. Hij zal er altijd voor me zijn. En dat is al vanaf heel vroeger. Denise Dal. Als u net inschakelt, dan denkt u, zit ik te kijken naar Love Letters? Komt Linda de Mol zo meteen voorbij? Nee, dit is een van de schakels van de 8e dag. Die hele grote Goldberg-machine dwars door Leeuwarden. 5 uren durend, uit het hoofd van Marten Winters, kunstenaar, ontsproten. En inmiddels is iedereen zo'n beetje eigenaar geworden van dit project. We kijken naar een hele schakel, naar actie, reactie. En dit is wel een hele bijzondere actie. Geïnitieerd door Hein de Graaf. En die zie je nu ook het huwelijk inleiden als bijzondere ambtenaar. Hij is projectleider, heeft bedacht DNA Leeuwarden, waarbij allerlei Leeuwarders hun verhalen verzamelen. En dit verhaal komt daar nu bij, deze trouwerij. En die trouwerij is van Anna en van Steven. Zij zeggen ja tegen elkaar vandaag. Dochtertje Elin is daarbij. En u bent er ook bij als kijker van de 8e dag. U kunt reageren via de Omroep-app. Om je in leven te hebben. Steven en Anna rekenen ergens er vandaag op dat jij een speech houdt, George. We spreken elkaar daarover. Wessel, Denise, Priscilla en George. Het stond eigenlijk al lang vast dat jullie vandaag de getuigen zouden moeten zijn. Jullie zijn niet weg te denken uit het leven van Steven en Anna. Wat staat jullie vandaag te doen? Ik zal even instructie geven. Luister naar hun luid en duidelijk ja. En dan zou ik er maar voor tekenen. Verder natuurlijk alle andere aanwezigen van harte welkom. Familie en vrienden. Allemaal mensen die voor ons belangrijk zijn. Met wie we speciaal verbonden zijn. En die we er vandaag ontzettend graag bij willen hebben. Zeiden Anna en Steven. Niks opgesmukt en gekomen zoals ze zijn. Voor ons. Beter kan ik het niet zeggen. Maak er vandaag een fantastisch feestje van. Steven en Anna, trouwen. Trouwen is een bezegeling van de liefde. Samen de verbinding aangaan, die er overigens al lang is. Andere mensen laten zien
dat we bij elkaar hoorden. En die weten dat natuurlijk ook al lang. Dus trouwen is een feest. Ik wil eigenlijk ook wel eens zo'n mooie aparte jurk dragen, zegt Anna. En Steven in een tweedelig pak zien. En nog wel op deze plek. Als schakel in de 8e dag kettingproject. Een onvergetelijke dag in verbinding met mensen die we anders nooit hadden leren kennen. Trouwen is ook een zaakje van even goed regelen. Er 1 keer echt helemaal voor gaan. 1 keer in mijn leven wil ik de bruid zijn. Steven doet graag mee. Vandaag worden de afspraken die jullie hebben gemaakt officieel afgetikt. En terwijl jullie het allemaal al lang weten, stroomt vanmorgen de adrenaline toch wat beter door je lijf heen. Weet Steven niet hoe Anna eruit ziet en valt zijn mond open van verbazing. Wat een prachtige vrouw. Zij is voor de rest van mijn leven. Vandaag maken jullie, met alles wat jullie hebben meegemaakt, opnieuw een stap naar elkaar toe. Vieren jullie de verbinding die jullie samen zijn aangegaan. En daarmee, Anna en Steven, is het vandaag een bijzondere dag. Jullie trouwdag. De dag waarop je luidop zegt dat je van elkaar houdt, voor elkaar kiest en de bedoeling uitspreekt dat voor altijd te blijven doen. Aan de keukentafel in jullie appartement hebben we het even over jullie relatie gehad. Steven met een koud biertje, Anna met een koel witte wijn, Elin met een flesje en ik een rode wijn. De verschillen in jullie DNA spatten eraf. Anna open en naar buiten gericht, neemt geen blad voor de mond, assertief. Ze moet alles goed geregeld hebben en laat niet over zich heen lopen. Steven is rustig, ontspannen, zegt kort en bondig zijn mening, kan beter ouwe hoeren dan praten, maar al gebruikt hij ook minder woorden, ook hij laat zich de kaas niet van het brood eten. Hij schakelt gemakkelijk en is de man van pindakaas met hagelslag. Onze verschillen irriteren ook wel, maar brengen ons ook vooral dichter bij elkaar. Ons leven tot nu toe klopt gewoon, zeggen jullie. Steven schrijft mij, hoe mooi samen, een dochter en ons eerste koophuis in Grauw. Dit hadden we niet voor elkaar gekregen als Anna niet zo'n enorm doorzettingsvermogen had gehad. Verder is ze lief en zorgzaam, maar daarentegen ook stront eigenwijs. Kan soms uren praten en door haar enthousiasme niet uit haar woorden komen. Ik voel de liefde van Steven altijd, ook als we ruzie hebben, schrijft Anna mij. Hij wil dat het goed met me gaat. Zet alles aan de kant voor zijn gezin. Geen gezeur en keihard werken voor ons en ook voor anderen. Hij kan ook wel gigantisch koppig zijn, maar waar we later gemakkelijk over kunnen lachen. Na vroeger een onstuimige verliefdheid, wat zijn grenzen niet kent, heeft jullie relatie door bizarre, nare fysieke omstandigheden en zware momenten een tijd lang op de zorgmodus gestaan. Elkaar er doorheen helpen. Samen emotioneel tegen elkaar aankruipen. Stimuleren. Samen kunnen we het. Jullie beseffen allebei heel goed dat er een knop om moet. Eerst beiden in de horeca werken en nu zij ongewenst werkloos en hij omgeschoold tot loodgieter, een vakman. Zoeken naar mogelijkheden die in de nieuwe situatie bij jullie afzonderlijk passen. Anna doet alles, pakt aan, zegt Steven trots. Jullie hebben dat ontzettend goed en knap gedaan. Want jullie weten dat naast samen kiezen voor een gezin, ieder zich ook op een eigen manier moet ontwikkelen. Je kunt de ander pas gelukkig maken als je het zelf bent. Wij laten elkaar in de waarde, zeggen jullie allebei. Weten dat je elkaar de ruimte moet geven om jezelf te zijn. Samen, maar zorg tegelijk ook goed voor jezelf. Dat is niet altijd gemakkelijk. Dus staan jullie ook wel eens even in het strijdperk. En kan er heftig aan toe gaan. Stevig is koppig, stelt niet bij en Anna gaat er helemaal los. Maar
het is even rust laten. Met rust laten trekt het wel weer bij. 9 van de 10 keer kunnen jullie er achteraf om lachen en gaat het nergens over. Soms even samen wat doen. Een eindje fietsen. En dan kan je er gemakkelijker over praten. Eén ding staat als een paal boven water. Jullie kunnen het bij elkaar altijd toegeven. Geen punt. Anna en Steven. In ons keukentafelgesprek met de stralende Elin. In ons midden heb ik 2 mensen gehoord die met alles wat ze voor de kiezen gekregen hebben op een positieve manier de focus op de toekomst hebben. Jullie hebben donders goed door dat je de ander de eigen stappen moet gunnen en de ruimte moet geven. Wel geïnteresseerd, uiteraard positief kritisch zijn. Daarbij worden jullie gesterkt door het doorzettingsvermogen en de energie van de ander. En vanuit het besef dat jullie allebei onvoorwaardelijk gaan voor het in verbinding dragen van jullie gezin. Blijf mekaars kwaliteiten waarderen. Zeur niet over alles wat er misgaat. Wat iemand wel kan, maakt hem of haar een stuk interessanter en aantrekkelijker dan wat iemand niet kan. Steven en Anna, live iets over naar... jullie relatie zeggen, hoort wat mij betreft bij het vieren ervan. We kijken live naar het huwelijk van Anna en Steven. En dat is een heel belangrijk onderdeel van de 8e dag. Want je zou kunnen zeggen, in een huwelijk zit alles. Je groeit met elkaar op, je lacht, je hebt verdriet, je ontdekt. En vooral, je werkt samen aan een groter doel. Dat is precies waar de 8e dag over gaat en waar ook dit huwelijk over gaat. En wij wachten natuurlijk allemaal op dat moment, het ja-woord. Zeg maar wat je fijn vindt. En een antwoord geven op de vragen die ik jullie ga stellen. Steven Pool neem je aan tot jouw wettige echtgenote Anna Becker. Beloof je haar trouw in goede en slechte tijden. Beloof je haar lief te hebben en voor haar te zorgen. Beloof je samen met haar jullie kinderen te verzorgen en op te voeden. Beloof je haar die ruimte te geven die zij nodig heeft om persoonlijk, dan wel in jullie relatie verder te groeien. Beloof je alle plichten te vervullen die de wet aan het huwelijk heeft verbonden. Steven, wat is daarop jouw antwoord? Dat beloof ik. Anna Becker. Neem je aan tot jouw wettige echtgenoot, Steven Pool. Beloof je hem trouw in goede, slechte tijden. Beloof je hem lief te hebben en voor hem te zorgen. Beloof je samen met hem jullie kinderen te verzorgen en op te voeden. Beloof je hem die ruimte te geven die hij nodig heeft om persoonlijk dan wel in jullie relatie verder te groeien. Beloof je alle plichten te vervullen die de wet aan het huwelijk heeft verbonden. Anna, wat is daarop jouw antwoord? Dan verklaar ik, Harry Wiersma, ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente Leeuwarden, dat hierbij Steven Pool en Anna Jitske Becker door het huwelijk aan elkaar zijn verbonden. Jullie zijn nu officieel getrouwd en dus wordt het tijd dat jullie met die camera in beeld, want die willen dat ontzettend gaan opnemen. Het is net als Hare Majesteit die op het balkon een kus geven. Maar wij klappen, heel Leeuwarden klapt. Emotionele, bijzondere schakel in de 8e dag. En dat nog veel dagen mag duren, veel langer dan 8. Mooi gezicht. Ze zijn in de echt verbonden bij dat kunstwerkproject DNA Leeuwarden. Al die verhalen van Leeuwarders verzameld en nu ook hun trouwverhaal, hun trouwgelofte. Kleine Elin komt erbij en zie daar het gezin compleet. Ze hebben ja gezegd tegen Marten Winters om onderdeel te zijn van de 8e dag. Maar dus ook nu onderdeel te zijn van elkaars leven. Aan een goudsmid met een handjevol goud. Jullie sprokkelen bij allerlei dierbare mensen goud vandaan. Goudfunding noemen jullie het. Die verbondenheid met mensen van vroeger en nu, die in jullie leven zoveel waarde zijn, maakt deze trouwring tot een familie-DNA in goud gegoten. Niks geen tierlantijntjes, 2 dezelfde trouwringen die volgens Steven het oneindige symboliseren en volgens Anna laten de ringen aan iedereen zien dat je echt bij elkaar hoort.
Voor jullie allebei geeft het wisselen van trouwringen je het trotse gevoel dat jullie samen zo ver zijn gekomen. En natuurlijk gaan we dat doen waar Elin bij betrokken is. En Ali gaat even mee helpen. Ik weet niet wie mee gaat helpen even. En als die gaat het niet hoor. Steven, wil jij de ring van Anna nemen? Steven, wil jij de ring van Anna nemen? Wil jij deze prachtige trouwring die jouw naam draagt als symbool van liefde en verbondenheid om de vinger van je vrouw Anna schuiven? Zit er al. Ja, dat sliet je aan, hè? En met een beetje fantasie, als je die twee ringen aan elkaar versmelt, krijg je een 8. Ze zijn onderdeel van Anna, wil jij hele deze bijzondere, gouden ring die jouw naam creatieve draagt, manifestatie. als symbool van liefde en verbondenheid om de vinger van je man Steven schuiven? Van mijn man. Ja, Maar daarmee dus ook een vast onderdeel in elkaars leven. Daar gaat de ring om de vinger van Steven, die ooit eens tegen Anna zei: als je lopend naar het altaar kunt, dan gaan we trouwen. En dat is het geval. Naar veel ellende, naar veel verdriet, naar wijze lessen. Maar vooral ook een onstuimige verliefdheid. Het houden van een huwelijk. Jij mag hem omdoen. Jij mag hem omdoen. En je mag ook omgekeerd doen, hoor. Dat maakt mij verder niks uit. Maar... Ik vind het mooi volgorde. Ja, vind je het mooi volgorde? Oké. Jij ook? Ja, goed zo. Ja, nee, oké. Ja. Nee, we moeten eerst een En probleem die krijgen. heeft de beleefde dag van zijn leven. Want niet alleen betrokken bij dat kunstproject DNA Leeuwarden, maar nu ook bijzonder ambtenaar. Hij heeft hen beiden mogen trouwen en beleeft daar ontzettend veel plezier aan. Wat was er fantastisch, hè, die gesprekken, hè? Kleine Elin, die krijgt ook een mooi symbool om van het huwelijk van haar Haitemem, haar papa en mama. Hun cadeautje noemden ze het. Ja, hartstikke mooi. Ja, dat is even spannend, al die toestellen en camera's om je heen. Dat maak je niet vaak mee als klein babytje. En jouw ring bij elkaar. En dan hebben wij Wij kunnen dan stellen dat deze schakel in ieder geval goed is gegaan. Wij zaten er ook niet over in dat ze elkaar het ja-woord zouden geven. Maar daadwerkelijk hebben Anna en Steven ja tegen elkaar gezegd tijdens de 8e dag. Op de mooiste dag van hun leven. Ja, en misschien ook wel op de mooiste dag van Martin Winters, artistiek leider. Die zei, wij moeten er iets bijzonders bij hebben. Nou, dat is volgens mij gelukt. Vandaag op de 8e dag, culturele hoofdstad Leeuwarden. Oftewel 8 juli 2018 heb ik, Harry Wiersma, ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente Leeuwarden, het huwelijk voltrokken van Steven Pool, geboren 28 januari 1992 te Leeuwarden, woonde Franklinstraat 55 te Leeuwarden, nationaliteit Nederlandse. En Anna Jitske Becker, geboren 6 augustus 1993 in Leeuwarden, wonende Franklinstraat 55 te Leeuwarden, nationaliteit Nederlandse. Als getuige tekenen Wessel Johan Becker, broer van Anna, Denise Dal, vriendin van Anna, Priscilla Pool, zus van Steven, en Jorg Grubstra, vriend van Steven. En ook een beetje van Anna geloof ik. Al dus vastgelegd in de akte, dit dato 8 juli 2018. En daar hebben wij een hele mooie truc voor bedacht. Dan kan je allemaal mooi blijven zitten. En dat hoef je niet te lezen. Nou, ja. Hoe vind je dat? We hebben het halve gemeentehuis gesloopt om aan zo'n kastje te komen. Maar dat is geen probleem. Goed gelukt. En dan... Wielst wij wachten tot het boeket aan zijn boeten komt. Dan kun je al zien dat daarachter een heel soort mensen bij klaar staan om te zien naar de volgende verbinding. En dat had iets te krijgen met alle sportfiskers en een grote plank in het water. En daar moet dan aast in oerhinnen. Dan gaat het vanzelfs over geerwerken, over balans in het leven. En ja, we wachten nou tot het boeket naar boeten komt. Ik zie krijg achter mij dat een heel soort mensen daar al op zitten te wachten. Het publiek wat heel iets mooi rint naar elke volgende verbinding om maar niet te missen. Nou, volgens mij is het haast net mogelijk om alles mooi te krijgen als je hier in de stad binnen. Maar ja, daarvoor ben wij vanzelfs live op televisie. Dankjewel.
En u kunt ook live reageren door via de Omroep-app te laten weten wat u ervan vindt. Misschien wilt u Anna Steven wel veel geluk wensen. Mocht het zo zijn dat u of jij zit te kijken en denkt, ja, eigenlijk zou ik onderdeel willen zijn van de 8e dag. Ik heb verder vandaag niet veel te doen. Ik heb het fietshok opgeruimd, heb ik nog wat spullen uit over. Kom dan naar Leeuwarden. Je kunt overal prima parkeren. En op het Zeiland, het Wilhelminaplein, daar is een free zone. En daar wordt onder leiding van een alleraardigste bouwmeester Siebren, wordt daar gebouwd aan een grote Goldberg-machine. Je snapt, zo'n actie-reactie-machine. Die moet klaar voor het einde van deze hele verbinding. En dat is nog best spannend. Dus mocht je denken, jong of oud, maakt niet uit. Kinderen worden geholpen onder begeleiding. Wil je nog meebouwen aan die 8e dag, dan kun je dus nu naar dat Wilhelminaplein komen. Je zet de auto eronder in de parkeergarage en je kunt je handen laten wapperen. Dat doen nu ook de getuigen van Anna en Steven. Zij zetten de handtekening, want officieel moet het natuurlijk wel. Je bent onderdeel van een enorm grote festijn, maar het moet wel eventjes op de officiële manier. Ja, mooi zeg. Stekend. Priscilla. Ja. Hoe voel jij je nou met een getrouwde broer? Goed hoor. Ja? Lekker hè? Heel goed zo. Ja, hier. Ja, prachtig. Liesje. Wat een dag, hè? Dit is de beste Domino Day ever. Steven en Anna, gefeliciteerd. Komt er al binnen op de app van de Omroep. Inderdaad, zo kun je het bekijken. Een Domino Day met allerlei menselijke schakels. Het kan niet verkeerd gaan, want we hebben ook nog een team bakfiets, een rescue team. Dat mocht er een schakel in die hele route niet goed gaan, dan kunnen zij altijd nog helpen. In ieder geval bij dit onderdeel, bij deze trouwerij, gingen wij ervan uit dat dat niet hoefde. En inderdaad, ze hebben gewoon ja gezegd tegen elkaar, onder leiding van Hein de Graaf, bijzonder ambtenaar vandaag, om deze trouwerij te begeleiden. En ook uit zijn hoofd, samen met Martin Winters, is dit idee ontstaan. Helemaal goed. Nou, weet je, omdat we nog even een seconde de tijd hebben, heb ik nog even de gelegenheid. Anna Steven, ik heb nog even de gelegenheid, had ik niet verwacht, nog even de gelegenheid om jullie van harte geluk te wensen met jullie huwelijk. En ik hoop dat het jullie ontzettend goed mag gaan. Ja, en jullie hebben erbij, allebei de schouders eronder. En ik heb heerlijk bij jullie gezeten. Jullie zijn gewoon prachtige mensen. Dus dat gaat helemaal goed komen. En we houden elkaar een beetje in de gaten. Ja? Oké. Ali en Rika, ook van harte geluk gewenst met deze dag met jullie kinderen. En de getuigen natuurlijk fantastisch. Een beetje de aanzet tot het feest zet ze allemaal een beetje in beweging straks. Maar volgens mij is dat niet voor nodig om dat hele circus in gang te zetten. En Elin, ook van harte gefeliciteerd. Dag lieve, wat heb je mooi... Hier spreekt een betrokken ambtenaar, kun je toch zien. We kennen de man nog niet zo lang, maar ik meen toch aan een klein kraakje in zijn stem te horen dat het hem behoorlijk emotioneert. Want de voorbereidingen zijn alom getroffen. Ze zijn er al even mee bezig. En dan is het nu echt zover. En dan, Miranda, is ook de volgende schakel een feit. De volgende verbinding in die 8e dag. Want waar gaat Elin met dat bloemetje dan naartoe? Dat gaat alle jaar via dat boeket van bloemen. En dat komt je dagelijks uit het gemeentehuis. Het wachten is even op de goede timing voor zelfs. Wielst het publiek al heel klaar zit om bij de volgende verbinding goed zien te kennen wat er gebeuren gaat. Dat zal een beetje absurdistisch worden, zei Martin Winters. Ik roen een stukje mooi hem op. De organisatie is hem trouwens ook even heel kwijt nou, maar dat geheel terzijde. Het publiek is eigenlijk nou vol verbazing om het afwachten wat er dagelijks gebeuren gaat. Als de daadwerkelijk in oer die planken rinnen zal die het nou in het wetter al omheen gehouden wordt. Toch 34 sportfiskers en sjoerezoen, daar komt het boeket bloemen. En die staan hier tussen al je meesten kleer, die wil natuurlijk wel even zien. Die binnen benijd hoe dat daar binnen gien is.
Ik verwacht het toch gejuich à la Willem-Alexander en Maxima. Nou, ze beren heel stil, Marijke. Misschien kunnen wij er wat verhoring in brengen. Ja, je mag klappen, hè? Woehoe! Hoppakee, Anna en Steven, ze winnen trouwd. Geweldig. Dat hoeft niet geluidloos, hoor. Zet hem op. Ja, kom maar. Ja, we binnen er eigenlijk al hier stil van, denk ik. En daar gaat dat boeket met bloem op hege hakken, onderwijs en vanzelfs confetti. En dan geven wij onderwijs naar het volgende moment hier in de 8e dag. Ja, want je vergeet het bijna, maar we zijn bezig met de 8e dag. Dit is een mooi moment, of net? Oh, dat is toch geweldig. Dat is toch geweldig. Ja, dat was de Sjen. Mooi de zinnen. Zinnenstrieltje op de eren van Lianne. Ja, een hele belangrijke skekel bestow, Joet. Ja. Ja, zeker weten. Ja, moest wel wat vertellen of dat is misschien nog een beetje moeilijk. Hè? Nou, succes, hè? Ja, goed. De bedoeling is nou. En zoals gezegd, actie-reactie. Het weekend wacht niet zoeken. Nee. Ja. Ja, ik dacht... En zoals Miranda beschreef, 34 sportvissers staan er klaar met bamboehengels. Die lijnen aan die hengels die zijn verbonden met planken die in het water liggen. En die vormen gezamenlijk een brug. En nou misschien zo emotioneel en zo bijzonder als dat huwelijk was, zo spannend is dit onderdeel. Want gaat het dan werkelijk lukken om met al die bamboehengels die planken werkelijk zodanig de lucht in te houden dat daar iemand overheen kan? Die hebben we net opgeladen. Oh, dat is wel fijn. Die camera's die pakken niet spullen. Kijk, daar gaat het boeket bloemen. Overhandigd. En dan gaan we dus het water op naar die planken die in de lucht worden gehouden zometeen door de 34 sportvissers. Die hopelijk ergens in een krachthonk toch hun spierballen hebben getraind. Want het is niet niks om dat allemaal in de lucht te houden. En dat er ook nog werkelijk iemand overheen moet. Gisteravond, gistermiddag, gisterochtend. Er is ontzettend hard gerepeteerd voor alle onderdelen van de 8e dag. Maar sommige dingen moet je ook maar gewoon live beleven. Gaat dat lukken? Je kunt het bedenken. Het kan in je hoofd, het kan in een draaiboek. Maar gaat het dan werkelijk ook gebeuren? We zien daar de bamboehengels. Kijk eens aan. En dit is werkelijk een behoorlijke krachtoefening. En evenwichtsoefening. Het onderdeel viskers, bamboehengels, samenwerking, beheersing. Kijk eens, van alles komt er bij elkaar in dit onderdeel. En dan wordt de weg vervolgd op een surfplank, want je kunt dit niet minutenlang volhouden. Het is echt een behoorlijke krachtsinspanning en het was ook even spannend of die hengels en die draden dat allemaal zouden houden. En de weg wordt
vervolgt naar de volgende schakel. En mochten jou denken, ik zeg naar je Omroep Friesland en ik jij alleen nog het Hollands, dat klopt het. Wij doen verslag van de 8e dag en er zijn een heleboel toeristen van buiten Friesland die ook moeten snappen waar ze naar kijken, het verhaal ook moeten kunnen volgen. Dus mijn naam is Marijke Roskamp, doe verslag in het Nederlands. En Miranda Werkman is het bekende omroepgezicht dat onderweg verslag zal doen van alles wat er gebeurt. En ik ben ook benieuwd of zij ergens tussen het publiek staat en de reacties ook kan peilen. Wij kijken alvast vooruit ook naar de volgende schakel. Wij gaan kijken naar NAH geportretteerd. En NAH staat voor niet aangeboren hersenletsel. We gaan kijken naar het verhaal van Edwin Koren. Hij heeft een enorme passie voor fotograferen. Maar hij zou misschien wel portretten willen maken, maar dat lukt hem niet goed. Want dankzij het niet aangeboren hersenletsel kan hij heel moeilijk communiceren. En dat is toch wel essentieel als je mensen goed neer wilt zetten, goed wilt belichten, met hen wilt praten, ze op hun gemak wilt stellen. Fotograaf Erik-Jan Koopmans heeft diezelfde passie voor fotograferen en heeft besloten om Edwin te coachen met materiaal, met inzicht, met communicatie. En samen hebben zij 20 schitterende portretten gemaakt. En u kunt zich voorstellen, Edwin is een trotse man. Laten we even kijken. Edwin Koren is Hallingen wonen. Ik ga foto's maken. Ik moet de 8e dag helpen. Jij was voornamelijk met landschappen bezig, ja. Maar eigenlijk niet zoveel met portretten. Ja, precies. Okay. En de spullen ook niet. Ja. Erik-Jan, die helpt jou eigenlijk een beetje met de spullen die jij nog niet had. Ja, klopt. Ja. Goed, ja. Legt hij een beetje uit hoe je portretten moet schieten? Of weet je dat nu zelf eigenlijk? Ja, alles. Bijna alles zelf. En vader. Onervaren. Ja, klopt. En hoe vond je het? Leuk. Ja? Cool, leuk, ja. Dat zijn ook mensen die niet aangeboren hersenletsel hebben. En wij gaan zo meteen naar die schakel. Maar de verbinding wordt natuurlijk gemaakt door deze acrobaat met het trouwboeket over het water richting dan een helpende hand. En die helpende hand die staat centraal. Meer dan 2000 mensen zijn met elkaar vandaag betrokken. Een actieve ketting om die grote Goldberg-machine met elkaar te vormen. Meer dan 2000 mensen, een heel groot team van de 8e dag. Heel veel vrijwilligers die met elkaar ervoor zorgen dat wij een constante ketting hebben van actie en reactie. Dat trouwboeket dat vervolgt zijn of haar weg. We hebben het gehad over genderneutraliteit. De weg in ieder geval naar dus de volgende schakel op het Mata-Hari-plein. En onderweg is ook onze verslaggeefster Miranda Werkman. Die kijkt en die hoort en die ziet ook de reacties van mensen. En die is er alvast ergens onderweg gaan staan. Die 20 portretten, kijk, daar staan ze. Een auto die meer dan 70 km per uur reed. Jarenlang fietste Bertine dezelfde route naar school en naar haar vrienden. Zo ook die dag in december. De slagbomen van de spoorwegovergang even verderop daalden. Toen er geen auto's meer aankwamen, stak Bertine de weg over om het fietspad te volgen. Op dat moment raasde een auto op het laatste nippertje nog om de al dalende slagbomen heen. De automobilist had haast, want de inzittende kinderen moesten op tijd afgezet worden bij de basisschool. Bertine werd geschept, door de lucht geslingerd en kwam met haar hoofd op een stoeprand terecht. Ze kan zich er niets meer van herinneren. Een lang en moeizaam revalidatieproces volgde. Alsof ze als 18-jarige teruggekeerd was naar haar babytijd. Letterlijk alles moest ze opnieuw leren. Haar school heeft ze niet af kunnen maken en het kerstgala heeft ze moeten missen. Maar Bertine heeft zich er doorheen geknokt. Ze is nu 22 jaar, heeft een baan
en is intens dankbaar voor alle hulp die zij heeft gekregen. Ja, en dit is toch culturele hoofdstad Ierpemiers-Kip. We maken heel duidelijk dat iedereen in deze wereld meedoet. Dat iedereen gezien en in dit geval ook gehoord wordt. Wakker met een stekende hoofdpijn. Alsof er spijkers in zijn hoofd getimmerd werden. Na het innemen van een paracetamol ging het wel weer wat beter. Daarna volgde het infarct en stond het leven van Jan op zijn kop. Het herseninfarct kwam volledig onverwacht. Jan was altijd zo gezond als een vis. De dag ervoor had hij zelfs nog 10 kilometer hard gelopen. Na de revalidatieperiode heeft Jan de draad weer opgepakt. Al is dat niet gemakkelijk. Vlak voor zijn infarct had hij de opleiding HBO Journalistiek met goed gevolg afgerond. Hij was op weg journalist te worden. Nu kan hij niet meer spreken en schrijven. Het woord balen is dan behoorlijk zwak uitgedrukt. In het dagelijks leven is het heel erg vervelend. In winkels, op een feestje. Dan wil Jan graag wat zeggen of een grapje maken. En dat gaat niet meer. Jan is nu vrijwilliger bij Tafeltje Dekje. Samen met Jan, een naamgenoot, brengt hij 1 week per maand warm eten rond. We kijken naar NHH sterke portretten en dat zijn sterke portretten, niet aangeboren hersenletsel. En welke impact dat heeft op je leven. De foto's zijn gemaakt door Edwin Koren, zelf behept met niet aangeboren hersenletsel. Maakt meestal landschappen, objecten, portretteert hij, want met mensen werken vindt hij moeilijk. Dat heeft hij toch gedaan, onder begeleiding van Erik Jan Koopmans. En u kijkt mee, ik kan niet anders zeggen dan dat het fantastisch is geworden. En ik heb geen idee of u ons kan horen, maar wat heeft hij geweldig werk opgeleverd. En dit is ook waar de 8e dag over gaat. Dingen gebeuren in je leven, dingen die je niet zou willen. En dat ombuigen, wat ook gebeurde in de eerdere schakels bij Aikido, negatieve energie ombuigen naar krachtige zaken. Ja, dat is wel toch een schitterend voorbeeld van wat je hier ziet. Sterke portretten. We zijn inmiddels op het Mata-Hari-plein. Drukke baan, een jong gezin en een zoontje van 6 maanden. Eind 2016 kreeg hij zomaar ineens hoofdpijn en zag hij wazige vlekken. Ook begon hij wat onsamenhangend te praten. Zijn vrouw vertrouwde het niet en stuurde hem naar de huisarts. De huisarts stuurde hem weer door naar het ziekenhuis. Na vele onderzoeken en onduidelijke kortstondige klachten werd hij weer naar huis gestuurd. Eenmaal thuis ging het niet beter, maar juist slechter. De mondhoek van Roelof begon een beetje te hangen en hij begon onsamenhangend te praten. Uiteindelijk belandde hij weer in het ziekenhuis. Eenmaal daar werden diverse tests gedaan, maar was nog niet duidelijk wat er aan de hand was. In het ziekenhuis, onder de CT-scan, kreeg Roelof een herseninfarct op meerdere plaatsen in de hersenen. Toen was het in 1 keer duidelijk wat er aan de hand was. Er volgde een revalidatietraject bij Revalidatie Friesland in Beetse Zwaag. Inmiddels heeft Roelof de draad van zijn leven weer opgepakt. Al heeft het herseninfarct een grote impact op zijn leven. Hij heeft een nieuwe balans moeten zoeken qua energieverdeling en is zich nu aan het oriënteren qua mogelijkheden op het gebied van werk. Naast alle negatieve eigenschappen van het infarct zoekt hij ook naar positieve eigenschappen. Iedereen, alle Friezen, krijgen een plek in de 8e dag. Wie je bent, wat je doet, wat je bezighoudt. Al die verhalen worden verteld op 8e dag. En ook dus in dit onderdeel sterke portretten. Was Marielle Edes betrokken bij een ernstig auto-ongeval. Ze was samen met haar man op terugreis van een dagje Ameland. Bijna thuis werd ze bij Marsum aangereden door iemand die onder invloed was. De auto belandde daarbij via 2 bomen in de sloot. Ze prijst zichzelf gelukkig dat hun dochtertje, toen 8 maanden, niet in de auto zat. Die had het ongeval zeker niet overleefd. En haar man kwam er redelijk vanaf, maar Marielle had 21 gebroken botten, een beschadigde long, lever, nier, milt en een ernstige hersenkneuzing. Sinds die dag is haar leven ingrijpend veranderd. Ze had een prachtige baan bij een internationaal opererend bedrijf en was druk met haar carrière. Daar kwam abrupt een einde aan. Ze is, zoals ze zelf zegt, traag in alles.
in het praten, lopen, schrijven enzovoort. Ze is inmiddels volledig afgekeurd. En we gaan door met al deze schitterende portretten als schakel naar het volgende onderdeel van de 8e dag. Want wij hebben natuurlijk die tocht van 5 uur, die moeten we ver volmaken. En dat betekent dat we naar de volgende schakel gaan. Labyrinth genaamd in Neushoorn. Creatieve hotspot in Leeuwarden. Daar wordt een levend labyrint gevormd door medewerkers van Jeugdhulp Friesland. Kinderen die zijn uitgenodigd hun weg te vinden en door te blijven lopen tot ze het midden van het labyrint bereiken. En natuurlijk staat dat labyrint voor je weg vinden, dat dat niet altijd gemakkelijk is, maar dat je daar absoluut geholpen wordt. Daar wacht een muzikale verrassing op hen. En dat labyrint, dat is ook alleen voor hen. En dat is wel bijzonder, want in een tijd als je hulp krijgt, dan denk je dat het leven je allemaal tegenwerkt. In dit geval worden die kinderen, krijgen ze juist, laten we zeggen, een ticket to ride. De Neushoorn is voor hen ingericht. Het labyrint is alleen voor hen toegankelijk. En we zijn natuurlijk ook benieuwd wat ze daarvan vinden. We hebben daar ook oren en ogen in de Neushoorn. Dus we gaan zo kijken hoe die kinderen reageren op dat labyrint, maar dus ook op die muzikale verrassing. Geïnitieerd door Jeugdhulp Friesland, die dus wil laten zien dat die weg, hoe moeilijk soms te vinden ook is, dat je daarbij geholpen kunt worden en dat zeg maar aan het einde van zo'n moeilijke weg ook absoluut wel confetti en feest te wachten staat. Het leven is soms ingewikkeld, maar we maken er toch het beste en het moois van. En ook een mooie link is dat dus gelegd met die sterke portretten. Ze moest veel dingen weer opnieuw leren, zoals het schilderen. Maar eigenlijk vindt ze dat haar leven niet zoveel veranderd. Ja, en weet je nog, Sjugge, dat is denk ik een baren wat we net volle vaker belibben zullen. 4 uren lang doen we verslag van de 8e dag. Martin Winters, artistiek leader, betocht in 2014 een geweldige dag, de 8e juli. De loop der dingen. We maken mammenkoor een grote Goldberg machine. En dat betekent dat het ene het oren onticket. Net altijd even logisch, maar wel even creatief, verbeeldend. Hoe de meesten gaat het, hoe het leven dat je het zien komen. En dat betekent dat wij er live bij binnen. En dat is een heel alheen. Van de morgen reden we door de stad en daar kwam dus al een F-16 te meten. Er gebeurt van alles. Er is muziek, er is theater en zoals je krijgt zien, er zijn hele serieuze verhalen te vertellen, hele emotionele zaken. Maar je zal haast niks zien dat het soms te flauw is. We zullen haast een domino-sjen van Tom Poesen bijgelieks. Zit heel nog in zwierverhalen hoor, maar het ben al hier onderdelen van die grote schakel. Je hebt vanavond, we doen een verslag in het Nederlands. En dat is omdat er al toeristen binnen van Boeten Friesland. Ze willen natuurlijk weten wat er hem afspeelt. In het Friesk is dat betekent wat lastig als je uit Limburg komt. Dus joière dat verslag in het Nederlands, maar ik pat in het Friesk. Als je reageren wil, dat kan zelfs via de Omroep-app. Doorzettingsvermogen is hij weer aan het werk. 3 dagen per week is hij werkzaam bij een fabriek waar kunststof kozijnen worden gemaakt en geplaatst. Daar verricht hij diverse hand- en spandiensten. Al voelt hij zich soms ook wel chauffeur bij een taxi. Volgens mij... jij, Michael? Waar ze heen moeten? Naar binnen, toch? En wat je Surreno in beeld is Team Bakfiets. Dat is het rescue team van de 8e dag. En dat is altijd net slagend maar de skekels. Dan kiest zij de oplossing verzorgen. Dus wat u ziet in beeld, Team Bakfiets. Mocht de schakel in die hele grote actie-reactieketting niet helemaal lukken, dan zijn deze creatievelingen altijd in touw om het te laten doorgaan. Want het is niet zoals bij Domino D-Day dat het feest voorbij is. Als een schakel niet helemaal loopt, dan kunnen zij altijd zorgen voor een continuering. Zoals gezegd, we gaan nu naar Neushoorn, naar Labyrinth, daar waar kinderen hun weg gaan vinden met behulp van Jeugdhulp. En daar waar een grote muzikale verrassing staat te wachten.
En ondertussen op het Saailand, daar is een free zone neergezet. Want onderdeel van deze 8e dag is al een van de Goldberg-machines die nog gebouwd gaat worden. En dat betekent dat we bouwleider Siebren, dat die daar klaar staat om met iedereen die maar mee wil doen. Dus dat betekent ook jij of u thuis de handjes wil laten wapperen, met oude spullen aan kan komen zetten en mee kan bouwen aan zo'n actie-reactie-machine. Dus als je tijd hebt, als je zin hebt, als je denkt ik wil mee geschiedenis schrijven, ik wil kunnen zeggen maandagochtend in de kantine ik heb meegebouwd aan de 8e dag, ik was erbij, meld je dan aan, ga naar Leeuwarden, parkeer je auto, je fiets, je step, wat je maar wilt en laat je handen wapperen en bouw mee. We kijken naar een mooie muzikale inleiding van Shakira. Optredend in Neushoorn voor de kinderen die morgen meedoen aan het labyrint van jeugdhulp. En vanuit Neushoorn ziet u een baby in de wagen gelegd worden. En zoals gezegd, 8e dag gaat over het leven en wat er allemaal in je leven kan gebeuren. We gaan naar levensloop. En daarbij kijken we naar een voorstelling van allerlei mbo-opleidingen in Leeuwarden en welke rol mbo'ers vervullen in het dagelijks leven. En u zult begrijpen, dat is een hele belangrijke rol, want die worden opgeleid als professional en die gaan ervoor zorgen dat ze mensen verder kunnen helpen, maar ook, zoals u ziet, kunnen zorgen voor verbeelding en creativiteit. Misschien heeft u de discussie gevolgd. Zijn mbo'ers nou leerlingen? Zijn het studenten? Eigenlijk maakt dat helemaal niks uit. Het zijn mensen die impact hebben op het leven van anderen. En dat doen ze door middel van hun opleiding aan een dansopleiding, een creatieve opleiding, een zorgopleiding. In ieder geval zorgen ze ervoor
dat er in de levens van mensen genoeg verbeelding is, dat er creativiteit is of misschien wel dat er helpende handen zijn aan het bed. Dit zijn de doeners, dit zijn de bedenkers, dit zijn de makers, dit zijn de mensen wiens toekomst hopelijk in ieder geval in Friesland wordt neergezet. En ik hoop voor u of voor jou als kijker dat je ze hebt meegemaakt en hebt gevoeld wat die mbo'ers allemaal doen. Want dat is wel een heleboel. Dus in ieder geval die discussie, nou dat maakt het team van de achtste dag niks uit. Maar dat hun talent gezien wordt, dat mag duidelijk zijn. Ik steen al klaar bij de matrassendomino. Heb je al even oefenen? Nee. Nee, liefst juist gewoon achterover vallen. Ja. Ja, dat is de bedoeling bij matrassendomino. Hè? En dat klinkt natuurlijk heel grappig en hilarisch. En dat is het ik wel. Maar de ondertoon is wel heel serieus. Want op gewoon matrassen steen ik cijfers. Cijfers van hoeveel mensen op de vlecht binnen. Hoeveel mensen skaten binnen. En hoeveel banen op mijn maatje. Hoeveel jongeren op het dak lees binnen. En dat is natuurlijk de achterliggende gedachte van dit onderdeel van de achtste dag. Maar het is natuurlijk ook wel een beetje spannend van. Gaat dat slag in? Er wie een oproep om mensen om vrouw mooi te doen. En ze hier al heel lang kleer te wachten. Waarom doe jij mee? Omdat we het hadden gezien op internet en het leek ons wel vet om er mee te doen. Gewoon niet te kijken, maar echt mee te doen. Echt meedoen? Ja, echt meedoen. Heb je een beetje geoefend? Nee. Was het maar iets om op te oefenen. Hey, het gaat wel ook over de veiligheid, de geborgenheid van een matras van je eigen huis. Hoe is dat bij jou? Ik heb gelukkig een eigen plek om mijn eigen matras en mijn eigen plek om te wonen. Dus dat is wel, daar ben ik blij mee. En ik hoop voor andere mensen ook dat dat zo is. Maar helaas niet altijd zo. Maar... De realiteit is ook heel soort succes. Dagelijks en daar wordt dan ik op zo'n hele bijzondere wijze aandacht van vregen. Je bent er klaar voor, hè? Nog net beginnen, hè? En dit is een van de onderdelen waarbij ook het team van achtste dag behoorlijk heeft gerepeteerd. Het was nog lang onduidelijk van ja, hoe gaan we dat nu doen? Want het moet wel veilig. Het ziet er allemaal zacht uit, maar de techniek is ontzettend belangrijk. En dat is ook goed om te vermelden. Ze zijn ontzettend bezig geweest met de risico's. Martin Winters, artistiek leider, heeft zelf ook meegetest. Dus die heeft zich werkelijk ook op zo'n matras laten vallen. En na een klinkend ja, het kan, hebben ze toch besloten om het op deze manier te doen. En zoals gezegd, er waren flink wat oproepen om mee te kunnen doen aan allerlei onderdelen. En dit was wel een van de meest populaire onderdelen. Lekker je laten vallen op een matras en ondertussen dat hele belangrijke verhaal vertellen. Dat die geborgenheid, dat die zachte landing er niet altijd voor alle mensen is. Ja, daarom. En voor de mensen die net inschakelen, dit is één van de schakels van de achtste dag, de grote Goldberg-machine. U ziet studenten van allerlei mbo-opleidingen in Leeuwarden verbeelden, laten zien welke impact zij hebben op het leven van mensen. Hoe zij onderdeel zijn van die levensloop. En dan is natuurlijk altijd de vraag, hoe wordt dan de volgende verbinding weer gelegd? Daar gaan we zo naar kijken.
diezelfde energie die je ziet, waarmee gedanst wordt met diezelfde energie en trots, zie je ook allerlei berichten op social media verschijnen. Heel veel trotse studenten, heel veel betrokken onderwijsinstellingen die hebben gezegd: de 8e dag, we laten zien als Leeuwarden, als Friesland, waartoe we in staat zijn, wat we allemaal in huis hebben, in die instellingen, in die organisaties. En wij willen heel graag een onderdeel verzorgen. En dat is mooi om te zien hoe dat dan ontstaat. Ergens bedenkt iemand: ach, we laten zien hoeveel impact we hebben. Mensen worden bij elkaar gebracht en ineens is samenwerken is dan het hoofddoel geworden. En al die mensen zie je bij elkaar. Niet alleen onderwijs, maar ook voor een heleboel andere partijen geldt dat. Iedereen is op deze dag ontzettend betrokken en energiek met elkaar bezig. Mooi om te zien. Ja, dat walvisgeraamte hangt in de steeg zeker. Alles tegen te kijken. Het is dan even spannend wat er gebeurt. Ik vind het sowieso heel spannend, zo'n pak. Want zit er ergens een gat in om te ademen, vraag je je dan af. En je weet ook niet wie eronder zit. Ik was vandaag op televisie, zeg je dan, maar totaal anoniem en onherkenbaar. Maar ach, daar zal het vandaag niet om gaan. Want vandaag is dat verhaal veel belangrijker wat je met elkaar vertelt. Waartoe zijn mbo'ers in staat? Nou, misschien ben jij wel in staat om je handen te laten wapperen bij een Goldberg-machine. As we speak wordt er gebouwd aan een Goldberg-machine. En daar kun je aan meedoen. Dus mocht je denken, ik heb niks te doen, ik ben wel creatief, ik heb wat meer rechterhanden dan ondergetekende, dan kun je je melden op het Zeiland, het Wilhelminaplein, onder leiding van bouwmeester Siebren. Kun je daarmee bouwen aan een machine die nog einde van de middag moet gaan werken. Dus help alsjeblieft mee aan die Goldberg-machine en wees onderdeel van de 8e dag. Ja, we gaan even kijken of de schakel goed gelegd gaat worden. Of er werkelijk een link gelegd kan worden tussen levensloop en de matrassenbingo. Mensen die klaarstaan op de matrassen om de verhalen te vertellen van mensen die niet een veilige vesten hebben. Die niet een zachte plek hebben, een warme plek, geborgen plek om naartoe te gaan. Zoals gezegd, we gaan altijd door, want daar is Team Bakfiets, het rescue team van de 8e dag. Mocht er een schakel niet lukken, dan kunnen zij zorgen voor een verbinding en voor het vervolgen van die enorme lange actie-reactieketting. Het lijkt wel alsof je naar de Tour de France zit te kijken. De kopgroep komt er bijna aan. Zo verwachtingsvol hangt dat in de lucht. Kijk eens aan. De matras van de levensloop wordt gebracht bij de matrassen bingo. Tik aan, daar gaat hij. Maf gezicht. Helemaal vanaf boven, kijk nou eens. Dit kun je testen, dit kun je proberen. Maar dit moet ook maar allemaal goed gaan. En kijk eens al die mensen die zich hebben aangemeld om dit verhaal te vertellen. Het is toch schitterend om te zien. En het moet toch spannend zijn als je al die mensen voor je neus ziet vallen. En jij bent dan de volgende. Kijk eens, die kleine ertussen. Yes! Weer een gelukte schakel in de 8e dag. De ontlading is groot. Het is gelukt. De matrassen bingo. En dat betekent ook dat wij doorgaan naar de volgende verbinding. En dat heeft te maken met magneten. Ik ben ontzettend benieuwd hoe het rescue team doorgaat. Oh, kijk eens aan, het is het volgende onderdeel van de matrassen bingo. Nog een slag door. Dan van binnen voel ik thuis. Klaar, kom thuis. Zo rustig.
Oh, even pauze hoor. Oké, dan gaan we weer. Ik was bezig om advocaat te worden, naar de universiteit te gaan. Er was zeg maar een lijn en die lijn gaat naar de andere kant. Dat wou ik niet. Maar dat gaat alles van mijn leeftijd, van mijn tijd. Jaren. Nee, niet? Ja, dat vind ik. Ja, ben je jaren kwijtgeraakt. Ja. Hey, doe je, mazzel. Later, thanks voor je hulp, hè. Doei. En wat je hoort zijn de verhalen van mensen die niet dat vanzelfsprekende thuisgevoel hebben. Die matrassen die staan, ja, symbool voor geborgenheid, voor een thuis. Op die matrassen gebeurt van alles, dat kunt u raden. Geboortes, een slaapplek vinden, geborgenheid. Maar als dat niet gebeurt, ja, dan is je leven dus niet veilig en zeker. En dat verhaal wordt verteld middels deze matrassenbingo. We gaan naar het volgende blok matrassen dat valt. Al die mensen die zich hebben aangemeld. Omdat ze zeiden, inderdaad, wij hebben het getroffen. We komen uit een warm nest. Maar lang niet iedereen. Ja, dit blijft, ik kan hier uren naar kijken. Dit blijft een schitterend beeld. Al die matrassen door de straten van Leeuwarden. En gaat nog goed. Kijk eens. En ook dit blok is gelukt. En hij wordt weer opgepakt. We gaan naar het volgende blok. En zoals gezegd, op de zijkanten van die matrassen staan ook die verhalen verteld. Ik heb alles. Mijn herkennen, mijn kennis, mijn achtergrond. Alles eigenlijk. Ik heb in Syrië gestudeerd, gewerkt. Ja. Dus ja. Dus Syrië was mijn eigen land. Dat is het land dat ik wees. Dat is mijn land. Ja. Ja. Voel je je verbonden met Syrië nog? Tuurlijk. Mijn familie zijn nog daar. Dus ja, tuurlijk. Ja. Ja, alles. Alle mijn geheimen bronnen waren in Syrië. Dus. Oh, hij gaat al! Nee joh! Yeah! Ik vind het raar dat als ik naar een andere staat ga, naar Amsterdam, Utrecht of zo. Toen ik naar Leeuwarden kwam, ik vond het thuis. Ik ken alle gezichten. Het is een van die onderdelen matrassen bingo waarvan je hoopt dat het allemaal goed gaat lukken. Zoals gezegd, er is ontzettend veel getest door het team van de 8e dag. Maar dan moet het allemaal maar ook op deze manier goed gaan. Echt een, in die zin, actie voor en door de Minskip. Want mensen konden zich aanmelden en hebben dat ook gedaan. Klaar voor? En hebben daarmee gezegd, wij hebben het getroffen. Kijk eens. En deze mensen van dat team Bakfiets, u ziet hem ook op de achtergrond voorbij gaan. Die grote mooie 8. Ik weet niet hoeveel liters koffie deze mensen hebben genoten. Maar ze stuiteren werkelijk uit die rode overal. Erop op gebrand, kan ik bijna zeggen, om die schakels goed te laten verlopen. Om die verbindingen te laten slagen. En daarmee dus die hele grote actie-reactieketting te vervolmaken. Met een niet af te timmeren grijns, zoals u ziet. Spanje. Maarten. Wil je het even van me overnemen misschien? Nee? Oh, dank je. Nederland. Thanks. Heel hulpbehoevend. Leeuwarden. Ja, en misschien ook wel zo ironisch. En zo ironisch bekijkt Martin Winters dat ook wel. Ja, lopen mensen ook wel gewoon voorbij die matras en kijken een beetje opzij. Is misschien ook wel dezelfde blik die je hebt als je in de stad Leeuwarden een dak- of thuisloze tegenkomt. Misschien naar vandaag sta je daar iets anders in. Kijk je diegene wel aan. Het zijn maar kleine aanrakingen, kleine momenten die het verschil kunnen maken. Ook daarover gaat deze dag. Kijk, laat je raken, maak verbinding. En ineens ontstaat er iets magisch. Nu moet ik het weer alleen doen. Ik ben nou op een punt waarvan ik zeg van, wauw, better than ever. En dan gaan we van de ene domino naar de andere. We hebben hier te maken met magneetdomino. Ook weer als het gaat om af te... Eens even kijken, Miranda Werkman staat bij dat onderdeel. Waar kijken we naar? Want dit is nog lastig te snappen.
Ik zag van hier dat er via een knikkerspel de volgende skekel in werking aanzet wordt. En dat is een video, de volgende skekel. En de skekel tussen de video en het volgende onderdeel, het feest, dat ben ik. Dus ik moet dadelijk heel gauw draven om op tijd te wijzen. Ik zag het nou net goed, want er zijn al je mensen omheen, maar ik wel die knikker. Dus volgens mij gaat dat helemaal goed komen. En zodra het filmpje start, dan zet ik me in beweging. Want volgens mij begint het publiek nou echt erin. Ik moet wel eerst wijzen. Ja, inderdaad, die magneetbingo die gaat er zo meteen voor zorgen dat er een spatiebalk van een laptop wordt aangetikt. En dat daarmee de volgende digidomino wordt gestart. En nog even goed om te zeggen, Pieter Jelles, scholengemeenschap, de leerlingen daarvan, die hebben dit hele ding gemaakt, deze hele installatie. Het ziet er heel logisch uit, maar het is dus gemaakt met allerlei soorten magneten. Aantrekken, afstoten. Ook daarvan zou je kunnen zeggen, het gebeurt in dagelijks leven. Eens even kijken, wat is er nu? Ja, het balletje is er nog. Ik denk dat we ook in dit jaar 18 jaar ouder zijn geworden met elkaar. Want dit is toch behoorlijk zenuwslopend als je hier naar zit te kijken. Gaat hij het redden? Hier staat de laptop. Wordt die spatiebalk zo meteen aangetikt? Yes! Ja, en het, kijk eens, en het filmpje is groot. dat betekent dat wij ons nou ik verpleetsen kunnen, want wij wolven zelfs gauw, bij de volgende verbinding wijzen. Dat is het feest. De Gibby. Dit is dus een digitale verbinding via video. En wat misschien aardig is om te vertellen, Martin Winters, de artistiek leider, die zei, ja, er moeten ook dingen in waar ik zelf eigenlijk een gruwelijke hekel aan heb. Of waarbij ik een beetje een raar onderbuikgevoel van krijg. Dus clowns, heeft hij gezegd, moeten absoluut een onderdeel worden in deze 8e dag. Want die vindt hij zelf eigenlijk helemaal niet fijn of niet prettig om naar te kijken. Zijn ze nou leuk? Zijn ze nou grappig? Of hebben ze soms ook iets naargeestigs en iets vervreemdends? Gaan we zo meteen nog een vervolg op krijgen. Maar die clowns, laten we het zo zeggen, hij heeft zichzelf een beetje geplaagd, Martin Winters. En deze digitale domino variant is dus zometeen de linking pin naar het feest. In ieder geval het feest dat ook al op het Zeiland redelijk begint te komen. Zoals gezegd, daar vind je de Free Zone. Daar wordt gebouwd aan een Goldberg-machine. En niet zomaar een Goldberg-machine. Die moet klaar zijn zometeen, want anders dan zijn we niet compleet. Dus jij, ja inderdaad, jij bent hard nodig om je handen te laten wapperen. Daar worden ook al kinderen gebracht. Ja, die mogen gewoon onder begeleiding bouwen. Er zijn allemaal studenten van allerlei scholen in Leeuwarden zijn daar actief betrokken om aan de slag te gaan. Je mag daar gaan bouwen met allemaal dingen. Je hoeft niet handig te zijn. Gewoon de instructies opvolgen van een bouwmeester. Dan komt het allemaal goed. Maar als je dus in Leeuwarden bent, meld je dan aan op het Zeiland om even mee te bouwen. Een paar handelingen te doen, zodat wij zometeen ook werkelijk een kloppende actie-reactie kunnen hebben. En dat we zometeen niet echt stilstaan. Want ik heb de mensen van het team Bakfiets hoog zitten. Maar niet zo hoog dat ze een hele machine kunnen maken. Ondertussen is alweer de volgende schakel ingesteld van een digiclown
naar echte clowns. En dan gaan we even kijken wat daar dan precies gebeurt. Ze tikken elkaar aan. En daar wordt zo meteen een link gemaakt naar een feest. En dat feest is werkelijk vanaf 1 uur al aan de gang. Er is muziek, er is een springkussen, er is van alles ingehuurd. Kinderen hebben het naar hun zin. Maar soms ben je ook op een feest waar je het niet helemaal naar je zin hebt. Of wat toch niet echt een feest is. Wat een beetje een knoop in je maag veroorzaakt. Dat vreemde effect. Dat feestelijke en eigenlijk ook weer niet. Of een feest dat zomaar tot stilstand komt, dat wordt hier verbeeld. Van het een op het andere moment kan je leven ineens een totaal andere wending nemen. En dat betekent dat dat springkussen jammerlijk leegloopt. De muziek tot stilstand komt. En je eigenlijk op een plek bent waar het maar een beetje raar is. Want ik ben nu de straat op kwijt, dat is heel veel. Er staan 3 pakken daar, maar die staat hier. Dus je had... En dat betekent ook dat we kijken naar een geluidloze draaimolen. Ach, hoe triest, zou je bijna zeggen. Zoals gezegd, een beetje een kijkwijzer, disclaimer. Het betekent niet in zo'n enorme tour dat alles confetti en joepie is. Het betekent ook soms dat het verstild is. Dat het dus even geen feest is. Of dat je denkt, waar ben ik in vredesnaam beland? Zie daar het feest van de 8e dag. En je kunt natuurlijk als artistiek leider bedenken en dat dat zo verteld moet worden. En zo zit ik hier in op een draaimolen tussen de clowns die hier kleerstien met wetter op een feest. Zo'n feest waarvan je denken van, ja, viel ik me hier wel helemaal thuis? Of een feest wat soms in daar stilstaan komt. Ja, dat heb je al wel eens, denk ik, dat je net helemaal lekker erbij vielen. En het is wel heel gek, want iedereen shit nou ik naar mij. Kijk. En ik wacht je maar gewoon af wat hier gebeuren gaat. En mocht u met een gepijnigd hart zitten kijken en denken, oh jee, er hebben allemaal kinderen gespeeld. Die zijn keurig netjes ook gewaarschuwd dat het feest ook eens een keer klaar was. En u ziet daar de kettingreactie ontstaan. Want natuurlijk hebben we hier te maken met actie-reactie. En moeten we ook weer door naar de volgende schakel. Ronald, andere kant voor jou. En de verbinding wordt gelegd. Die befaamde koffie waar Team Bakfietsen ongelooflijk veel van gedronken heeft. Ik denk ook dat deze clowns daarvan genuttigd hebben. Want aan energie zal het niet liggen. En zij leggen de link tussen het volgende onderdeel van de 8e dag, namelijk de beestenrace. Wij, de mensen, hebben altijd impact op het leven van beesten, in dit geval koeien. Nu zijn zij de baas. Het is andersom. Zij bepalen het lot van mensen die zich hebben opgegeven vanuit het publiek in die beestenrace. Dat kan harder! En we zijn getuigen van een bijzondere race. Want zometeen gaan koeien in een parcours lopen. Dat zouden echte koeien zijn. Dat moet ik er toch bij vertellen. Martin Winters is een groot dierenliefhebber. En die kreeg zoveel commentaar van mensen die dachten dat die koeien niet goed behandeld zouden worden. Dat vannacht nog of gisteravond in een feestartikelenwinkel toch geregeld is dat er koeienpakken komen. En dat er mensen in die pakken zitten. Maar het principe is hetzelfde. Die koeien die bepalen eigenlijk het lot van de deelnemers die onder een bak staan. Krijgen zij €100 confetti en feest over hun hoofd gestort? Of is dat een bak met koeienstront? Wij hebben daar
dan ook nog schitterend beeld van die beestenrace. En hopelijk ook zometeen nog beeld van de coach die die koeien gaat begeleiden. Want dat is niemand minder dan Fert Kronen. Fert 1, Fert 2, Fert 3 en Fert 4... die gaan in die bak, in dat parcours, met elkaar die beestenrace doen. En als burgemeester moet je ervoor zorgen dat alle kikkers in de kruiwagen blijven. Maar je moet er dus ook nu voor zorgen dat alle koeien in dat parcours blijven. Onder een poort doorrennen. Ja, nou gaan we het meemaken. Krijg je, en dat is misschien ook wel eens politiek, confetti over je heen of een bak stront. Daar hebben we Fert 1. En de burgemeester die druk staat te gebaren hoe hij die dieren gaat coachen. Ja, ik zou willen zeggen, die koeien hebben dagenlang geoefend. Maar die hebben eigenlijk dus pas vandaag te horen gekregen dat zij zich in een pak gaan hijsen en onderdeel zijn van deze beestenrace. Ze zijn ook niet onderdeel van een exclusief Friese fokprogramma. Maar wij doen gewoon net alsof het hele exclusieve beesten zijn die beestenrace ingaan. Ik ben heel benieuwd naar de coachende woorden van de burgemeester. Maar je staan hier al heel klaar bij de race. Heb je een idee wat je gebeuren gaat? Nou, hier komt de koeienrace, heb ik begrepen uit het blaadje. Ja, dus wij wachten op de koeien. Ja, nou, ik zal even zien van volgens mij worden ze kleerzet. Denk je dat ze echt binnen of net? Doe ik het blaadje les. Toen dacht ik, hé, dat ben echt de koe. Ik ben een boerendochter, dus ik geef voor de kei. Maar we hebben het gezien, het zijn kleintjes, hè? Ja, ze ben net heel dol echt. Nee, de toch te volle. Ik ben er wel ingetuind, ik ben er echt ingetuind, ja. Hij al een soort jongen, Joet. Wat ik heel mooi vond, wie de draaiorgels in de Prinsentuin. Super mooi. En verder net, want ik kom van Skimmerserg. En ik wou er wel iets van snuiven. Je bent een krek hoenkaam. Ik ben correct, ja. Dus ik even naar jou. Wat heb jij als jongen? Nou, ik ben begonnen op het Skavenek. Dit is zo'n een heel project wezen met fiskers. Maar voordat we er erg in gaan, weet ik wat die. Ja, het gaat vlug, hè? Het gaat ook rieselijke vlug. Nou, toen ben ik nog even naar het Matahari-plein. En daar weet ik wel een leuke act. Wel leuk. Wat is je indruk van deze dag? Nou, ik vind het helemaal geweldig omdat het zo druk is. Het had zo'n impact. Het maakt het zo volle los. En ik vind het zo knap wat die in dit betekent. We zullen gauw naar de race. Fert, het is leuk dat je er bent. Hoe is de dag dus, Fert? Ja, ik heb de start meegemaakt, 1 uur. En het wordt alleen maar leuker en leuker. Al die evenementen zijn echt ongelooflijk. En ik vind het zo mooi. Het is voor iedereen. Iedereen doet mee. Iedereen kan kijken. En ik zou zeggen applaus voor al die honderden vrijwilligers die hier al een jaar mee bezig zijn. Zeg maar gerust duizenden. Duizenden vrijwilligers. En u zegt het heel goed. Het wordt alleen maar gekker en gekker en gekker. En dat gekke komt hier denk ik bijna tot een hoogtepunt. Is het niet, Michael? Kijk, schitterend. Want we hebben namelijk een beestenrace. Want Leeuwarden heeft natuurlijk ontzettend veel met koeien. Uusheid, Uusmem, de veemarkt. Vergeet ik nog iets? Nou, we zijn de provincie die op weg is om de meest duurzame kaas en melk over de hele wereld als voorbeeld te stellen. En dat vind ik geweldig. Dat we de provincie zijn met de beste kaas en melk. En ook nog duurzaam. Dat gaan we doen. Applausje voor jullie zelf dan maar. Ja. Dit is een beestenrace en dit zou eigenlijk een soort race zijn waarin een koe in 1 hok zou lopen. Nu is de koe alleen helaas, ja, die kon niet komen. Maar gelukkig heb ik hier Michael aan mijn zijde, die kan ontzettend goed een koe nadoen. Daar komen we een heel eind mee, geloof ik. Kun je dat vertalen? Ja, precies. Ja. Wat zei je daar precies in mensentaal? Nee. Oké, dat is het dan. En jij kan heel goed een koe nadoen. En we hebben daar ook nog iemand staan in een schitterend koeienpak. Net echt. Applaus voor onze koe. De koe draagt ditmaal de naam Fert. Vonden we wel toepasselijk. Leuk. Ja, dit is natuurlijk ooit bedacht door Fred Oster, maar die tijd hebben we gehad. Het is nu de Fert race. Het is de Fert race inderdaad. Van Fred naar Fert.
Het spel gaat als volgt. Ik heb zo eerst een vrijwilliger nodig. Een vrijwilliger. U meneer? Ja. Zeker wel. Komt u maar. Michael, tel jij die meneer even over het hek? Oké. Ik weet niet of die meneer weet wat er op het spel staat. Een bak koeienstront of prijs. Van de achtste dag. Nou, ik vond net heel grappig die matrassen, hè? Zoveel matrassen bij elkaar. En die mensen wisten ook niet precies wat gebeurt er als ik achterover val. Want je denkt van tevoren, oh ja, matrassen. Maar ik zag mensen echt schrikken. Oh jee, wat gebeurt er nu echt? Ja. En dat is natuurlijk het mooie van de hele dag. Het lijkt allemaal zo simpel, maar als je het meemaakt, dan zit er kennelijk iets heel grappigs, maar ook onverwachts in. En als burgemeester bent u natuurlijk eigenlijk eindverantwoordelijk voor alles wat hier gebeurt. Heeft u niet? Nee. Oh, niet. Nee, dat is het mooie. Hier hoef ik nooit wat te doen als burgemeester, want het komt uit de minskip. Dat is echt zo makkelijk. Oké. Ik hoef altijd alleen maar de lintjes door te knippen. Kijk, hier hebben we onze vrijwilliger. Met wie hebben wij te danken? Ja, Bakker. Jaap Bakker. Applausje voor Jaap Bakker. Jaap Bakker, ik leg het 1 keer uit. Luister goed. Op het einde van de beestenrace daar staan 2 poortjes. We hebben poortje 1 en poortje 2. Poortje 1 is gunstig. Als u daar een touwtje trekt, wint u een prijs. Namelijk een 4 gangen diner in een restaurant waar koeien ook graag komen. Bij poortje 2 krijgt u een emmer stront over u heen. Nee hè? Dat dacht ik. We laten zo deze koe vrij hier. Die koe die ziet alleen niks. Die hoort wel een beetje. U mag die koe aanmoedigen en keihard roepen richting het juiste poortje. Bent u er klaar voor? Ik hoop het. Heeft u nog een paar befaamde laatste woorden? Nou, maar niet naar die strontboor, dacht ik daar zo. Wat? Niet naar de strontboel. Niet naar de strontboel. Daar gaan we voor. Is iedereen er klaar voor? Ja? Bent u er klaar voor, Vert? Ja, we gaan het doen. Even kijken of onze koe er klaar voor is. Hey, zegt hij. Nou, dat zal wel goed zitten dan. Ben je er klaar voor, koe? Moe. Nou, dat klinkt goed. Zo, ja, precies, ja. En om het nog een beetje moeilijker te maken, hebben we een schitterende koe skippiebal. En daar mag Vert lekker op gaan zitten. Ga maar lekker zitten. Ho, daarnaast. Komt allemaal goed. Wat vind jij ervan? Ja, ik vind het wel spannend. Ja, ik vind het ook spannend. Ik hou mijn hart vast. Ja, en mijn stront, dat zou niet fijn zijn, hè? Ja, nee. Geen lolletje, hè? Nee, het is een lolletje. Voor niemand leuk. Nou. Oké, volgens mij kunnen we gaan. Yes, we gaan aftellen. Van 5 naar 0. En dan drukt Vert Kronen hier op de rode knop. 5, 4, 3, 2, 1, go! Oké, aanmoedigen dan, hè? En daarmee is de beestenrace gestart. Een van de schakels van de 8e dag. Ja, waar je naar zit te kijken. De grote actie-reactieketting dwars door Leeuwarden. 5 uren lang. Dit zelf met een echte koe. Maar goed, we zijn diervriendelijk. Dus Martin Winters heeft besloten dat dat toch iemand in een pak is. Ook aan de kant, hè? Help Vert de goede kant op te gaan. Vert naar rechts. Wordt het de bakstront? Of wordt het toch een fijne prijs? Gedachte hierachter is, wij hebben altijd zeggenschap over wat er met de koe gebeurt. En nou is het eens andersom. Nou bepaalt het dier het lot. Ja, je ziet toch dat zo'n hooibaal, dat het gewoon niet nuttig is. Je krijgt nu weer heimwee naar je oude team. Van Vert Kronen naar Fred Oster inderdaad. Denk ik dat dat de inspiratie weer van Marten. Jotinke misschien, het verslag is in het Nederlands. Dat klopt. We hebben veel toeristen van buiten Friesland die ook willen weten wat er gebeurt. Maar dus even en weer Marianne Werkman is ik on the voice. En docht verslag van wat Rije Plak vindt. Ja, wordt het toch? Ja, wordt het poortje 1? Ja, dus poortje 1! Applaus voor Vert! Woe! En confetti. Schitterend, hè? Wauw, wat een spektakel, mensen. Wat een... no cows were harmed. Ja, dat ding is al afgevallen. Ah, kijk. Ja, en de deelnemer is ook smetteloos gebleven. Overnieuw. Smetteloos gaat het niet worden, denk ik, bij de volgende schakel.
Waartoe de burgemeester de volgende verbinding legt. Die gooit, als het goed is, Ja? 1, 2, 3, daar gaan we. een ei harder trekken. naar Bullseye. Martin Wortschap-Winters heeft die verbinding waarschijnlijk bedacht. Nee, maar ook niet. Volgens mij zit er nog een beetje in. En wij gaan dan naar dat volgende onderdeel. Categorie vieze handen, namelijk tompoezen domino. Schakel. Applaus. Ik sta hier bij de volgende tompoezen domino. Hey, en Doe heeft geholpen me om die tompoes naar je deel te zetten. Wat is nou de tactiek? Hoe doe je dat? Nou, de zet eerst treien langs naast elkaar. En dan juist even hoe vier ze op elkaar matten. En dan vallen ze zo om. Op de manier hoe ze de eerste treien deel zetten haast. En speelt het waar ik nog een rol, want het is warm? Ja, dat is nogal een probleem. We zitten daar in de baan zitten ook al een paar. Die binnen al helemaal inzakken en het wiet is eruit smolten. Dus dat wordt heel spannend, een heel soort succes. Want toen is hier ik nog bij een oergong. Wacht, zie ik dit onderdeel vol spanning aan. Ja, dit onderdeel is gewoon ontstaan in de werkruimte van Team Achtste Dag. Oh, kijk, daar gaat het ei gegooid worden. Wordt dat bullseye door de burgemeester. En betekent dat of de schakel gelegd wordt. Ik vind het wel mooi voor een Partij van de Arbeid burgemeester dat hij met links en met rechts gooit. Maar of dat nou bullseye is, we kunnen nog heel lang staan te wachten. Dit is ook niet niks. Onder toezicht van heel Friesland trachten om bullseye te gooien. Gelukkig is daar het rescue team. Kijk eens, hupsakee. En dat betekent de schakel naar de tompoezen domino. Om dat verhaal dus te vertellen. Er werden tompoezen gegeten op het kantoor. Ach, zei Martin Winters. Zouden we deze ook kunnen stapelen? Nou, met een klein handje geholpen. Kijken we zo meteen naar een smurrie van glazuur. Ja, en dan is Bibi haast op de arm van deze tompoes domino. Je moet een beetje helpen, want anders dan gaat het toch dregen. Die laatste had een knikker en die plakt ik vast, want het is... pak hem! Ik ging gewoon helpen. Alsjeblieft, succes! Plakkerig waar van tompoes domino, maar het is slagen, hè? De knikker gaat verder, ik ging er hut achteroen. En dat betekent weer een volgende verbinding. Ja, een heuse knikkerbaan, die zullen we een paar keer nog zien, die knikker. Speelt een belangrijke rol in die achtste dag. Lekker oldschool, zo'n mooie knikkerbaan. Volgens mij de droom van iedereen. Als je hem thuis had, dan wil je hem later eigenlijk weer als volwassene. Een goed excuus om daar mooi mee te mogen spelen. En ook een mooie verbinding op die achtste dag. De route wordt vervolgd en wij gaan zo meteen naar het volgende onderdeel. En man, wat hebben we toch in bijna, eens even kijken, 3 uren al beleefd. We hebben live een trouwerij gevolgd. Er zijn staarten afgeknipt voor het goede doel. Er is een wereldrecord doppenketting verbroken. Vanaf de Oldenhoven hebben we die gezien. We hebben een voorstelling gezien van kinderen. We hebben kinderen laten vertellen hoe zij kijken naar meertaligheid en gedichten. Daarover gehoord. Matrassen bingo. Ja, ontzettend. Nou, bijna te veel om op te noemen. Dat is ook bijna te veel. 5 uren lang. En we zijn al behoorlijk onderweg met die achtste dag. Met die actie-reactie-ketting. En zoals ook in dit onderdeel hebben kinderen natuurlijk de toekomst spelen een grote rol in al die verbindingen. Het enthousiasme is werkelijk aanstekelijk. Kijk eens, wat een teamwork is dat. Mooi om te zien hoe die kinderen met elkaar zorgen voor die verbinding. En inderdaad, het gaat er niet altijd om of iets omvalt. Het gaat erom of je weer hem oppakt. Als het even tegen zit, we gaan weer door. We doen het met elkaar. En dat balletje, daarvan zorgen we gewoon dat het bij de volgende weer terecht komt. En het mooie is dat daar niet alleen maar nieuwe spullen voor gebruikt worden. Want om al even over die volgende schakel te spreken. Een estafette gemaakt van hergebruikte goederen en geupcyclede materialen. En ook weer, we zijn culturele hoofdstad geworden. Niet alleen omdat we zo ontzettend goed zijn in allerlei culturele manifestaties zoals deze. Maar ook omdat we daarmee een boost geven
aan de Friese economie. En dat doen we op zijn Fries, namelijk alles heeft waarde. We hergebruiken weer gewoon dingen die waarde hebben, zoals je hier ook ziet, inderdaad in dit onderdeel. Estafette, gedaan door Omrin. Ontzettend ambitieus als het gaat om die circulaire economie. Want waarom zou je iets weggooien? Afval is grondstof en ook dat blijkt uit allerlei projecten die in deze provincie draaien en waar ook heel Nederland in geïnteresseerd is. En wij laten het gewoon zien dat het kan. Wij gebruiken tweedehands materialen om daar eerste klas verbindingen van te maken. En dat gaat niet alleen over spullen, want dat is even goed ook om te noemen. Met het optuigen eigenlijk van die hele circulaire economie ontstaan er ook weer nieuwe banen en betekent dat ook weer nieuwe kansen. Waar we hier dan naar kijken is eigenlijk het voortraject van die estafette. Eigenlijk de juniorenvariant, als ik het zo mag zeggen. Allemaal kinderen die laten zien hoe je dus die verbindingen kunt maken. En zometeen gaan we dus, laten we zeggen, naar de grote mensenvariant van die estafette, van die hergebruikte materialen. En het mooie is ook, en dat is wel aardig ook om te vertellen, daar waar je zoveel jaar geleden, als je het had over hergebruik of over de kringloop, dan zijn we, ja jeetje, daar ga je naartoe als je weinig centen hebt, weinig te makken. Tegenwoordig is het bijna een buzzwoord. Is het hip en happening als je zegt, oh nee, ik doe aan recycling. Ik zorg ervoor dat ik dingen weer kan gebruiken. En ja, allerlei onderwijsinstellingen, maar ook allerlei bedrijven in Friesland, die maken daar zo langzamerhand gewoon een goede business case van. Misschien een beetje een populair woord, maar dan snapt u wat ik bedoel. Je kunt er gewoon ook weer mee verder. En die tweedehands spullen die worden ook gebruikt op het Wilhelminaplein. U ziet onder in beeld de vrije bouwzone, daar een oproep voor. Daar wordt inderdaad, as we speak, nog een Goldberg machine gebouwd. Kijk, en hier is dan werkelijk de estafette. Het gaat fout zo hoor. Toe, kom. Louis, wordt die goed doorgegeven? Pak hem nou niet. Pak hem nou. Nou, assisteren. Ja, natuurlijk. Dit wordt heel lastig zo. Ja, kijk eens aan, daar gaat het dienblad. Vrijwilligers gezocht. Spullen door. Vrijwilligers gezocht. De estafette. Geef je spullen door die u niet meer gebruikt. Bij de estafette geven wij uw spullen door. En zoals je ziet, voor estafette heb je ook mensen nodig. En die mensen worden ook opgeleid. En dat is zoals gezegd, die nieuwe economie, dat recyclen, dat biedt ook kansen aan mensen. Mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt, die worden opgeleid, die worden gecoacht. En die niet alleen zorgen voor materialen bij mensen thuis, maar ook voor een eigen herbestemming. Dat ze weer een plek weten te vinden en ook plezier weten te vinden in nieuw werk. Wielswijn sjurren naar de estafette en het teruggaan van broekspul zie ik naast Martin Winters. Martin, hoe gaat het ontnota? Ja, volgens mij wel goed. Volgens mij ik. Ja. Heb je een idee hoe vier we binnen? Ja, we binnen nu op Eversjen. We binnen nu... Nee, ik weet het niet meer. Ik ken het hele scenario in mijn holle, maar ik ben het helemaal kwijt. Maakt het niks uit. Volgens mij gebeurt er dadelijk iets met hoen. Ja, dat klopt. Hondenrace. Dus, of race, maar het parcours. Hè, maar keuzes. Wat was je nou mooi berikken? Wat moet al deze mensen nou aanstaan naar huis nemen? Nou ja, ik denk dat een soort mensen ik wat verschillend schoen hebben. Dus net iedereen hetzelfde schoen. Het is hartstikke druk. Dus er zullen mensen wezen mij verhalen over mensen met hersenletsel. Dat wie bij het Matahariplein, dat wie heel mooi en heftig. En horen mensen zeggen, ja, ze krijgen naar een co-ratio met Vert Kronen. Ja, oh, en dan gaat die hoen. Wat een mooi gezicht. Yeah. Sure dan. Ja, prachtig. Nou, dan gaan we hoor. Ja. In de eerste
gaat door de tunnel. Maar terug. Ja. Oh, let het op zijn baasje. Kijk, dat doe ik ook altijd met Jurgen. Wij gaan terug. Ik neem hem mooi, wij gaan terug. Daar gaan we. Ik weet niet hoe deze hindernis heet, maar hij moet er Ja, waar we naar kijken is inderdaad de hondenrace. Misschien zat je vroeger ook altijd met een bakje nibbits voor de televisie. De Natte Neuzenshow. Kinologenclub Leeuwarden die laat zien waar honden toe in staat zijn. Slimme dieren. Ja, het is ook een Friese hond. Het gaat niet alleen over mensen vandaag. En doe dit thuis niet, maar ook dames over en welke heren. rol honden kunnen spelen. Ja, tenzij je heel snel van de keuken naar de woonkamer in de samenleving. En dat die toch tot van alles toe in staat. Dan gaan we een zijn. beetje parmantig zitten. Oh, we krijgen ook eten. Misschien nou, dit je nog gewoon terug. Hoe gaat dit, Tingst? Heb je een idee? Nou, ik denk, het liep er een beetje op dat die honden hun eigen gong gaan. En dat vind ik eigenlijk wel mooi. Hoe bepaalt het nou? De mens of de beest? Nou ja, de beesten? Ja, uiteindelijk wel. Ja. Hoe geef je nou verder? Ja, we krijgen de Caravan. Dat is een heel mooi project van mensen uit Heegter op Schieringen. En een caravan bouwt op wetterkracht. En zullen haast nog je meesken. Oh, maar even zien naar die hoen, ja, want het is toch een prachtig gezicht, hè? Ja, ja, hilarisch. Oké, en daar gaan ze. Ja, daar ben ze. Ik zit nog even in de camera. Ja. Oeh, en hij schrikt van de loedsman. Yes, door de gat. Let op zijn baasje. Maar ja, Je mist de volgende... goud. Het is een enthousiaste hond. Ja, door de gat. Zeker weten. Wij gaan terug. En de eerste, de tweede, de derde en... Oh, strafpunten! Ja, net niet door de gat, maar wel de vierde en de hoepel. Ja, door de hoepel. Ik ben live. Heel enthousiast met mij. Ja. Als ik honden zie, word ik echt heel blij. Nou moet ik even zien wat er gebeurt. Volgens mij is... Nou, als het goed is, komt er zo'n hoen met een amer en hierin naar de volgende schakel. Dat is het idee. Oh ja, tuurlijk, maar het wetter. Maar het wetter. Voor de caravan. Die volgende schakel werd al eventjes genoemd. Wij mat terug. Ja. Ik krijg je stelde bericht, maar wij gaan terug. Ja, we gaan terug. Herinneren we nou achter? Werd al even genoemd door Martin de Caravan. En dat is een van de projecten waar al tijden aan gewerkt wordt. En waarbij niet alleen het bouwwerk belangrijk is, maar vooral ook dat proces. En daar kunnen we wellicht, als het gaat om de voorbereiding, alvast even naar kijken. Daar gaan we nog een keer met het wiel. Wat we gaan doen met die caravan, dat is, we gaan hem door een groot waterrad laten voortslepen op de achtste dag. De caravan die zal een stuk rijden over de kelders. En puur op waterkracht en op de kracht van bewoners uit de buurt. Want de bewoners die gooien met emmers ze water in het vat wat uiteindelijk de caravan gaat voortslepen. Dus in feite is de caravan een van de vele dominosteentjes die op de achtste dag zelf, op 8 juli, in de stad te zien zal zijn. Het meeting point, dus toen kwam je een meter of 6. Ja, nou zit hij wel... Dus nou komt hij wel wat verder nog. Dan schiet hij over Jimmy's heen. We hebben dat zelf bedacht om op die manier eraan mee te doen, omdat een caravan altijd een beetje een verbindende functie heeft. Vooral in een buurt als Heegter op Schieringen, waar toch veel armoede is. En na de achtste dag zal de caravan ook ingezet blijven worden als een soort buurtcaravan. Ik hoop dat de caravan een verbindende factor in de wijk blijft. Dus dat mensen erop afkomen en dan denken van, goh, eigenlijk woon ik toch best wel in een hele leuke buurt. En dit is precies waar achtste dag om gaat, waar ook culturele hoofdstad om gaat. Niets is wat het lijkt. Daar waar misschien Heegter op Schieringen als probleemwijk wordt neergezet. Altijd in rijtjes beland over armoede. Dan heb je hier te maken met geen armoede, maar juist een enorme rijkdom. Met allemaal mensen die met elkaar dingen bouwen en ervoor willen zorgen dat er iets in hun wijk gebeurt. Dat ze het met elkaar doen en dat er ook iets blijvends ontstaat. Absoluut een van de belangrijke projecten in de achtste dag met ontzettend veel impact. Niet alleen dus op een bouwwerk, maar vooral op het bestaan van mensen. En dat ze het gewoon met elkaar tot een leuke tijd maken. Dus laten we vooral afspreken dat Heegter op Schieringen na vandaag het nieuws domineert als de wijk waar het kan, waar het onmogelijke gebeurt. Namelijk die caravan voort laten bewegen door water. Ja, een bouwer. Ah,
het is super lekker even, want ik sta hier nou bij het wetter en dat spettert wel aardig. Ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor, ja, helemaal. Want wat is jouw taak? Ik heb dit maar de bern ontworpen en we gaan maken al hier zo vol mogelijk al het materiaal. Dat is wel de uitdaging. En nou ja, het verhaal is op zich... Ja, de caravan moet in beweging komen door het wetter. Dat weer dus de uitdaging. De hele constructie? De hele constructie. Er zit een ton aan wetter boven, 2 kilo. En dat mag straks erin. En dan moet ik op het touwtje loeken. Ja? En dan moet het beginnen te rennen. En daar gaat hij. Dit is het. Ja, touw wordt strakker lukken. Het werk voor 4 minuten pret. Ja, maar dit bloot ik toch? Dat gaat hartstikke mooi. Ja, en de caravan bloot ik in de buurt? Ja, die bloot in de buurt. Die wordt in de buurt gebruikt voor orenactiviteiten, sociale activiteiten. En wat zou dat nou mooi wezen elke keer dat je die caravan sjurren dat je tinken om deze dag? Ja, natuurlijk. Dat gaat het echt om. Ga je het leuk voelen om dit te maken? Ja, ik ga het heel leuk voelen. Verschrikkelijk. Zo'n mandje zou weer aan het beginnen. Ja? Ja, weer. Ja. Oeh. Nou, dit is wel... Het touw wordt strakker en strakker lutsen. Ja, en dan, als het bakje vol is, dan moet er een beetje gewicht in komen. En dan loopt er hem hierheen. En hij hem de testen? Ja, wat bakje testen. Ik heb er wel vertrouwen in, hè? Ja, hè? En wat hoop je dat de caravan de buurt brengt? Sociale cohesie. Dat is tegenwoordig het woord, hè? En ik denk dat het echt wat zei, want er zijn alle mensen die er actief mee binnen en grote werk van gewoon aan. En het dat project Wielsje dan onder gong binnen, gebeurt er dan iets met cohesie of... Nou ja, voor u ben het natuurlijk heel mooi om met z'n allen een project te werken waar je vaardigheden met elkaar uitwisselen en ontdekken dat je volle meer kennen als je samenwerkt. Ja, daar gaat het om, hè? De rijkdom eigenlijk van dit project. En de caravan, dat is dan van de buurt. En dan kom je al in nieuwe mensen in en je ziet steeds weer nieuwe gezichten. En je haalt je doel verenigd en dan kan je samenwerken. Prachtig. Nou ja, dat is waar het om gaat. En we blowen nou zin naar die caravan, die er trouwens ik prachtig uitziet. Ik zoek ik wel in mijn buurt hebben willen. Die nou langzaam ingong zet wordt, terug dat wetter. Ik hoor het net droeg. Ik ken het alleen maar in het Frieske, Sisse. Dit is toch machtig mooi en inderdaad... ja, het is lastig om het droeg te houden bij zo'n mooi project. En ik had je weten dat troch de 8e dag, dat troch culturele Haatstad nog volle meer van sokken cohesie ontstien is. Vreunskip en geerwerkingen. Misschien wel water van de morgen al even grapt. Een 8e dag baby. Want wat hebben soort meesken elkaar kenleert. Wat bezig met elkaar in de kunde komen. Wat hebben ze na je verhaal jet. En hopelijk dus worden er nog heel soort bakjes koffie schonken in die caravan. In de week daar. En we zullen dus 2 keer testen. Nou, maar goed resultaat dat die caravan ik werkelijk vooruit komt. Voor de mensen die net in de stad aankomen en die naar een groot scherm zitten te kijken in de stad. Je maakt onderdeel uit van de 8e dag. Een hele grote Goldberg-machine. Actie, reactie. Allerlei schakels die elkaar aantikken in een 5 uur durende route. En waarbij we laten zien dat het onmogelijke mogelijk is. En dat zien we ook bij dit onderdeel. Een caravan die wordt voortgetrokken door niet alleen waterkracht, maar vooral wijkracht, als ik het zo mag benoemen. Ben je aan het foto's maken? Maak je filmpjes? Deel die dan ook op social media met de hashtag 8e dag, waarbij de 8 werkelijk als een cijfer is geschreven. Kijk eens, en hier komt het volgende onderdeel. Vanuit de caravan komt er een onderdeel dat wordt opgetild. U ziet hier Jimmy's Leeuwarden. Een relaxte plek waar jongeren hun ideeën kunnen delen en samen kunnen uitwerken. Je kunt daar je talenten ontdekken, je kunt daar aan de slag gaan. Maar, zegt Jimmy's, dat ontstaat vooral als je in beweging komt. En dat is ook wat je daadwerkelijk ziet. Een sportieve actie, dus ingericht door Jimmy's Leeuwarden. En dit is ook waar de Meerskip over gaat. Dit is waar culturele hoofdstad over gaat. Met elkaar in beweging komen. Misschien wel denken als jongeren
timmeren. Is dit een plek voor mij? Wat kan ik eigenlijk doen? En zo blijkt een heleboel. Als je maar gewoon ergens begint en ergens aan mee gaat doen en aangemoedigd wordt, dan ben je tot een heleboel in staat. Als je zelf in beweging wilt komen, dan kan dat nog. Misschien niet zo woest met deze buikspieren, maar wel met je handen. Je kunt naar de Free Zone gaan op het Zeiland, het Wilhelminaplein. Daar kunnen mensen nog hulp gebruiken bij het bouwen van de Goldberg-machine nummer 3. Die absoluut van belang is voor het verdere verloop van de 8e dag. Dus mocht je zin hebben in gezellige contacten, je hoeft niet al te handig te zijn, af en toe een hamer aangeven en een stuk hout timmeren, dan is dat al toereikend. Je hoeft niet zo sportief te zijn als deze jongens en meiden van Jimmy's Leeuwarden. Zoals gezegd, als je maar in beweging komt, als je die eerste stap zet, dan kan er een heleboel. Het is een mooi gezegde dat een marathonlopen niet meteen in 1 dag gebeurt. Je schoenen aantrekken, je veters trekken en de eerste stap zetten. Dat is de start van een grote actie. En daarvan zijn ze ook overtuigd bij Jimmy's. Gewoon beginnen, dan komt het vanzelf. En wat je daar op de rug ziet van een van de jongeren van Jimmy's is een zak aardappelen. En die zak aardappelen die weegt er natuurlijk behoorlijk in. Dat is natuurlijk om lekkere spieren te kweken. Maar met die aardappelen gaat ook van alles gebeuren. We belanden in de volgende schakel. Ja, ik sta hier klaar bij het drankmaatje. Wat maakt Jim dagelijks precies van, dames? Nou, je hebt me wel een destilleren van het mixen wat maken van de jerpels. En ik ga straks de fles vullen. En dan gaat de fles terug naar het volgende ding straks. Oké, dus dat is destilleren. Het begin van het proces. Er worden eerst de jerpels, die worden in de groen poten. En dan daarna worden ze uithalen, snijden. En dan wordt het gekookt en dan komt de gist bij. En dan komt al die chemische reacties en zo. En daarna komt het hier in deze bol. En daar hebben we het gedestilleerd. En dan komt er een hoog alcoholpercentage. En dan komen al je kroeten bij. En al je de jerpel als basis? Ja, de jerpels die zwaag je dus voor de alcohol. En dat is de basis inderdaad. Ik zit heel tijd al wat gespannen te zien van het zal haast hier binnen. Ben je ook zenuwachtig hiervoor? Of? Ja, altijd wel een beetje. Hè? Ja. Hoe leuk is dit om hier om te doen? Ja, het is wel een heel gebeuren inderdaad. Hartstikke leuk. En wat gebeurt er met dit kruidenbitter? Ja, dat gaan we bewaren bij zijn studentenvereniging. Want we hadden dit al in mijn studentenvereniging georganiseerd. En dan komt het wel goed. Oké. Nou, ik zal net proeven, want dat ik nou 4 flessen maken. Dus Oké. Ik zal net proeven, want dat ik nou een slukje neem, dan val ik om, denk ik. Succes, dames! En misschien zijn de studenten wel wat gewend. Studentenvereniging Osiris gaat het dan om. Die zorgt er dus voor dat die kruidenbitter bereid wordt. Osiris is de god van de landbouw. Nou, natuurlijk passend bij de studenten van het Van Hal Instituut die aan de slag gaan met al die ingrediënten. En dus gaan zorgen dat die kruidenbitter wordt gemaakt. En hierna worden ze gewassen. En ongetwijfeld zullen ze daar wel een slokje van gaan proeven. Maar het maken is het belangrijkst. Osiris, de god, Daarna staat ook bekend om de jeugdigheid. Nou, daar zit het proces. volgens mij wel goed mee Hier met deze komen energieke enzymen club. vrij die het zetmeel afbreken, omzetten in enkelvoudige suikers. Nadat dit gebeurd is, komt er een pap vrij. En daar gaan we scheiden. Dan scheiden we de pap en komt er een heldere vloeistof vrij. Deze heet wort en lijkt heel erg op Nou, deze student scoort ongetwijfeld extra punten voor haar studieopdracht. Want live op televisie zo'n proces vertellen, dat is niet niks. Wij kijken alvast even vooruit naar de komende schakels. Want zometeen over ongeveer een uurtje, dan zien we een bekende Fries in actie. Een heleboel mensen werken mee, meer dan 2000. Maar Wim Anker die speelt mee in het stuk Het Recht. We hebben alvast even aan hem gevraagd wat het inhoudt. Het recht is eigenlijk is ook actie-reactie. Het gaat erom dat een vrouw iets heeft gedaan
in reactie op iemand anders en zij wordt daarvoor aangeklaagd. Dus het gaat eigenlijk over menselijk gedrag en wat de gevolgen daarvan kunnen zijn voor iemand. Het is een voorstelling over de grenzen van het eigen rechterspelen in een democratische rechtsstaat. Heel belangrijk. Want deze mevrouw woont op een woonboot, die is aan het ontbijten, wordt dan gestoord door iemand die de deur forceert om in te breken. Zij pakt een pook en slaat de inbreker. En dan zegt de officier van justitie, mevrouw, u bent in uw verdediging te ver gegaan. Ik ga u vervolgen en ik eis die en die straf. En dan kom ik als advocaat en dan zeg ik, your home is your castle. Ze was in haar private domein. Wordt daar overvallen, heeft het recht tot afweer van onrecht. Hij is gevraagd om muziek uit te zoeken om bij het recht op de achtste dag de achtergrondmuziek daarbij te verzorgen. Ik zit in het begin op een praam en die wordt voortgetrokken door zwemmers in het water. Aan de hand daarvan kwam ik op een stuk wat hymnus heet. En ik dacht van dat past heel mooi bij het nog vertwijfelde van waar gaat deze rechtszaak heen? Wordt het wel of niet vrijspraak? Wat komen er allemaal voor emoties boven? En dat komt heel mooi in dit stuk naar voren. Dit past er gewoon prachtig bij. Dat zometeen dus in Het Recht. Ondertussen is de eerste borrel gebrouwen. Dat gaat in rap tempo en speelt een rol in het stuk Hoezee, Hoezee. Een performance van Jamila Faber. Jamila was een paar keer stadskunstenaar van Leeuwarden. En zij heeft Hoezee, Hoezee geïnitieerd. Een voorstelling waarbij een doodgewone straat wordt getransformeerd tot een wilde zee. Waar een reiziger de ene naar de andere ontbering krijgt te verduren. Ze verlangt naar huis, ze verlangt naar het Memmelaan. Ik controleerde het schip voor vertrek en at een stevig ontbijt. Ik bekeek nog 1 keer mijn route op de zeekaart. Mijn route naar huis. Rustig voer ik de haven uit. Eenmaal op zee hees ik de zeilen. De zee was kalm. Geen hoge golven, geen rare dingen. Alles in orde. Ik zou snel weer thuis zijn. Ik pakte mijn verrekijker erbij. Ik keek naar bakboord. Ik keek naar stuurboord. Niks te zien. Maar toen zag ik aan de horizon donkere wolken zich samenpakken. Werd het alleen regen? Of zat er ook een fikse storm bij? Ik maakte me klaar voor het ergste. Naarmate ik dichterbij kwam, nam de wind toe in kracht. De golven werden hoger. Het werd onaangenaam. Maar ik was niet bang, want een echte kapitein is nooit bang. Ik niet tenminste. Mijn schip deinde op en neer op de hoge golven en het water spatte omhoog. Maar ik hield me kranig. Voor me zag ik een muur van water omhoog komen. Ik zette me schrap. De monstergolf sloeg om en ik was doorweekt. Na die bak water ging de storm liggen. Ik ontspande. Plotseling zag ik een vin opdoemen. Ik wist meteen, dit was geen vriendelijke walvis of een blije dolfijn. Nee, dit was een haai. Hij cirkelde om mijn boot en had duidelijk niet veel goeds in de zin. Hij sprong omhoog uit het water en keek me uitdagend aan. Hij zwom naar de andere kant van het schip en sprong weer uit het water. Zijn enorme tanden blikkerden in het felle licht. Ik twijfelde geen moment en pakte een peddel. Deze ettebak zou eens wat beleven. Ik ging eindelijk naar huis, naar mijn kapitein. En deze rottige vis zou mij niet tegenhouden. Ik haalde uit. Bam! En nog eens. Bam! Het was kantje boord, maar die gehaaide rover was geen partij voor mij en mijn peddel. Een laatste klap. De haven was inmiddels nabij. Nog een paar uur en ik zou me weer in de armen van mijn kapitein kunnen storten. Dan zul je het niet geloven, maar er waren verdikken me ook nog piraten.
1000 bommen en granaten. Dit is toch niet te geloven? Ze doemden op met hun zwaarden en gemene grijnzen. Ja, Stinnetje bij het provinciehuis en daar zit de zaak dat ik heel oors uit, zoals de hele achterdag heel lauwers door oors uitstut. Waar ben je ook? Johannes Welving. En je begint dadelijk terug deze tunnel van Kleen, van Doeken. Ja. Ja, mooi dij, mooi zwaantje. Hey, heeft er wat zin in dadelijk? Heeft er wel zin in? Ja, hè? Ja, toch? Moet steeds even vers pakken, want je bent heel tijd al in het provinciehuis West, hè? Ja. En wat heb je daar die in? Klaaien, schilderen, bellen blazen. Ja, ze had muziek maken, ze had piano spelen. Hoe bijzonder is dat? Ja, heel bijzonder. Ja, heel mooi. Ja, want de achterliggende reden is dat mensen als Zwaantje net altijd mooi doen kennen hoe culturele haatstad. Heel vaak net, dat wordt vaak net om tocht. Dus dat is wel heel bijzonder. Ja, vind ik al. En hoe is dat voor jou? Ja, dat is gewoon genieten. Ja. Dus ze gaan er al om de trog, dus volgens mij, hoi! Hoi! Hey, heel veel plezier, hè? Heel veel plezier. Ik hou de microfoon, oké? Hoi, meid! Sprong van boord. Ja, de gekleurde tunnel die staat klaar voor de kinderen dus, die anders niet vaak mee kunnen doen aan activiteiten. En het hele provinciehuis staat werkelijk op de kop. We hebben ambtenaren gehoord die zeiden, ja, we hebben echt heel hard gewerkt om het zo mooi en zo goed mogelijk te maken voor deze kinderen. Dat zometeen. We zitten nog even in de beelden van de performance van Jamila. Waarbij er allerlei avonturen worden beleefd. Waarbij de tweebaksmarkt een wilde zee is gebleken. Waarbij van alles gebeurt. Hallo, daar ben ik weer. Weet je nog wel of ken je me niet meer? Het duurde lang. Ik heb je zo gemist en ik ben best wel benieuwd wie die vrouw op je Facebook profielfoto is. Kijk me in de ogen, kijk me eens aan. Ik beloof dat ik nooit meer weg zal gaan. Ja, deze stad die staat vandaag werkelijk op zijn kop. Niet alleen die tweemarktmarkt, niet alleen het provinciehuis, daar waar normaal ambtenaren rustig met hun koffers en tassen met stukken heen en weer lopen. En die nu een maatje zijn voor kinderen met een beperking uit 3 dagcentra die daar zometeen mogen genieten van allerlei activiteiten en muziek. En er ook al hebben genoten van alles. Ze zijn dus in die zin dienend tot en met aan de Meerskip. Dienend aan die kinderen die niet een beperking hebben, maar ik zou zeggen een extra zintuig om te genieten van al het moois wat hen geboden wordt. Absoluut mooi om te zien hoe ze echt met alle egards worden ontvangen, deze kinderen. En terwijl die kinderen zich zo meteen gaan verbazen in die tunnel, terwijl ze van alles mogen meemaken, kunnen we alvast ook stellen dat we niet alleen op dat gebied bijzonder zijn, maar de 8e dag heeft ook gezegd, we moeten een aantal records gaan breken. We moeten grote dingen gaan doen en dat gebeurt zo meteen in de Blokhuis Sport. We gaan dan hopelijk getuigen zijn van het record boekendomino. Misschien als je de nieuwe biep hebt bewonderd, dan weet je dat dat best een lastige klus gaat worden. Dus dat zometeen. Maar laten we nog even kijken naar deze schitterende tunnel van kleur, waar al die kinderen met hun ouders doorheen mogen. Speciaal voor hen is dit gemaakt. En ik zou zeggen absoluut, want ze hebben die plek in de maatschappij. Het is, ja, je zegt het nou even net, maar de Kamer krijgt band terug hinnen en die binnen helemaal onder de indruk en binnen helemaal, ja, blied en lieten hun gevoel ik prachtig zin. En ja, we doen even gewoon tussen die zee van Doeken een interview, maar Ian, dit gewoon was natuurlijk heel oorwerk dat op het provinciehuis, maar hoe is dit? Ik vind het prachtig mooi om te doen, ja. Een belevenis deze media. Zo mooi om te zien dat die ben al hier zo blij binnen. Geweldig vind ik. Heel mooi initiatief. Dit is heel oors dan wat je gewoon wat doen. Ja, ik zit gewoon op een secretariaat, maar ik ga me opjoeden als vrijwilligster. Zo mooi om te doen. Prachtig. Wat vind je dan krijg het mooie? Nou, wat je zo goed je bent niet en dat je de ouders ook een beetje ontzorgen kent. Ja, dat is het ik, hè? Ja, dat weet we mij erin en dat die ook een mooi met je had.
Ja. En hoe reageerden ze op het provinciehuis, de band, van binnen? Ja, had ik net zo'n vol idee hoor. Nee, weet ik net. Nee, het is eerst heel onrustig, de band. Ja. Mensen zoals dat ze een beetje hun evenwicht vinden, dan wordt het al een beetje rustiger. Maar ik ga geen idee als ze weten van, nou ben wel provinciehuis. Maar hoe is dat voor Jim? Nou, ik vind het prachtig. Zo volle vaker mutten. Supermooi. Kom ik even gewoon mensen binnen bij het provinciehuis. En dat gebeurt ik net altijd natuurlijk. Nee, dat is wie. Ja? Dat is zeker wie. Stappen samen mensen naar binnen om eens even te zien. Nou, erg leuk. Erg leuk. Hou je het nog vol? Ja, prachtig. Want volgens mij, het houdt even op, maar er komen weer bij. Veragend terug, een soort van mini-stormruiten, zeg maar even zeggen. En dan komen er weer al je band achterom die keer volop van genieten. Die ik onderdeel binnen van deze Achterdag. Hoe mooi is dit? En in die zin zien we ook tijdens de 8e dag wat we het hele culturele jaar ook zien in 2018. En natuurlijk ook daarna de toon is gezet voor een inclusieve mierskip, een iepe mierskip. Waarbij iedereen een plek heeft, waarbij iedereen erbij hoort. En misschien aardig om ook Corrie van Hilten te quoten van Talent, een van de organisaties in Friesland. Die heeft ook gezegd, ook over de volwassen mensen van Talent: we hebben geen idee van wat ze kunnen, van hun talent. We hebben geen idee hoeveel verbeelding en creativiteit ze hebben. We stonden als begeleiders werkelijk met open ogen. En dat is ook wat hopelijk hier gebeurt. Iedereen heeft een talent, iedereen heeft creativiteit en iedereen hoort erbij. En dan is dit plaatje schitterend om te zien. En daar zien we nog even een beeld van het trouwbusje. Voor de mensen die het hebben gemist. We hebben een live trouwerij meegemaakt bij het kunstwerk DNA Leeuwarden. Waar alle verhalen van Leeuwarden zijn verzameld in het stadhuis. En waar een verhaal aan is toegevoegd. Namelijk van een jong getrouwd stel dat elkaar 10 jaar kent. Behoorlijk wat heeft meegemaakt. En ja heeft gezegd bij dit schitterende project. En we zien daar de optocht dus van de kinderen vanuit die 3 dagcentra die welkom worden geheten door de provincie, door de ambtenaren. Je zou bijna zeggen in het Engels civil servant. En in dit geval is dat ook werkelijk het geval. Ze staan in dienst van al die kinderen. De vrije bouwzone, daar wordt inmiddels hard gebouwd aan de volgende Goldberg machine. Onderdelen dus in het traject, want we zijn er nog lang niet. We zijn 1 uur begonnen en we gaan nog even door. 5 uur in totaal. Top! Dank voor het bootspektakel. Dan gaan we nu door naar de golfers! De golfers! Applaus voor de golfers! Golfers! Yes! Ja. Dankjewel. Goed gedaan hoor. Waar zijn de golfers? Ja. Waar zijn de golfers is dan de vraag. Zijn die golfers? Want er zouden 20 golfers naast elkaar staan. Golfers. U bent de golfer, mevrouw? Ja. Die hebben toch Nee. waarschijnlijk het aanbod van Martin Winters afgeslagen. Golfers. Ik hoor hier dat ze verkocht zijn. En nou de golfers. Golfers? U met een petje, een Miranda, golfer? Miranda, kun je een beetje golven of niet? Ja, ik weet niet of er mensen met een rode broek ergens in het publiek staan. Martin. En met een geruit petje op. golfers? Dus dit is toch het moment voor de golfers nu? Er staat hier duidelijk dat er golfers zouden moeten zijn. Ja, klopt. Ja, ik weet het ook niet eigenlijk. Ze zijn er niet. Misschien moeten we even heel hard... Is er iemand van productie? Die binden net. Dan word je Is er iemand van vregen productie? om de Iemand golfers. van want die productie? moeten de Iemand van volgende... productie? Skik op Martie. Golfers. Frans? Ik denk dat Michael Misschien de geluidsman is ook goed met dingen vasthouden. Hier, ik zie hier iemand die aan het oefenen is. Ja, we hebben misschien niet gehuurd om dingen op te lossen. Dus ik zou zeggen, doe maar. Ja, je kunt heel veel goed. Ik denk dat ze dit gewoon improviserend oplossen moeten. Want het vernuivert mij wel wat dat ze er net binnen. Ze zijn al druk in uw list van give je het oplossen? Ja, het komt goed. Het komt goed, zegt Martin Winters. En vanzelfs komt het goed.
En zo krijgt de titel Golf van Verbazing een andere connotatie als je dan verbaasd bent dat een onderdeel niet is komen opdagen. Ja, het zijn er echt heel veel. Maar zoals gezegd, 10 bakfiets voor diegene die net inschakelt. Het is niet gezegd dat nu de schakel kapot is. 10 bakfiets zorgt ervoor de golfers zijn er niet. Ik weet niet of we met pensioen zijn of waar ze zijn, maar ze zijn er niet. Ze zijn er niet. Vakantie, denk ik. Dus Jurgen? Nee, iedereen mag helpen. We hebben hier een tigtal van ballen. En die moeten door de dromenvanger achter de caravan. Ik zou zeggen, pak een stickie. Vul je zakken met ballen. En let's go. Kom maar, iedereen. Alle ballen verzamelen richting die volgende schakel van de 8e dag. En zoals gezegd, daar staat een dreamkaravaan op het plein van de Blokhuispoort. Tientallen mensen die zich daar hebben verzameld. En dat gaat over shamanen, windrichtingen en allerlei mystieke zaken. Maar die blijken eigenlijk heel erg aards te zijn. Misschien kunnen we alvast even kijken naar wat de dreamkaravaan exact inhoudt. Oké, daar gaan we, hè, daar gaan we. Dat hij zijn droom voor fotografie heeft gevonden. Wat denk ik voor gemeentes, maar ook voor zorgorganisaties of misschien ook wel de zorgverzekeraar heel erg van belang is dat jullie ook met elkaar kijken van, nou ja, waar lopen mensen die op enig moment kwetsbaarheid ervaren nu tegenaan in het leven. Dat jullie die mensen direct daar van dienst kunnen zijn, dat mensen dat wat prettig ervaren als luisterend oor. Ik hoor ook dat je heel veel mensen direct misschien wel op sommige punten handvatten geeft om op een goede manier weer verder te gaan in het leven. En dat je daar een bundeling van maakt en dat je die wil aanbieden aan gemeentes en aan beleidsmedewerkers. Nou, daar ben ik alleen maar heel blij mee en ik denk dat we daar ons voordeel wel mee zouden kunnen doen. Belangrijk werk, een laagdrempelige voorziening hier. Ze proberen ervaringsverhalen op te tekenen van mensen die op enig moment in hun leven kwetsbaarheid hebben ervaren. En nou ja, wij vinden dat als een gemeente heel belangrijk en we hopen ook dat alle verhalen die ze optekenen misschien ook wel behulpzaam kunnen zijn voor gemeentes, voor beleidsmakers bij het geven van een stem aan deze mensen. En het zijn heel veel mensen in onze gemeenschap. Dus dank jullie wel daarvoor. Veel succes in Friesland. Tot ziens. Ja, waarbij dus alle ballen verzameld worden en mensen met elkaar zorgen voor die schakel, voor een sterke verbinding. In de Mierskip zorgt dus ook Stichting Aan Zet voor zo'n verbinding. Een vrijwilligersorganisatie in Friesland. Mensen met een psychische en of sociale kwetsbaarheid, mensen die eenzaam zijn of een burn-out of depressie. Zij zorgen ervoor dat verhalen worden opgehaald en dat mensen zich weer persoonlijk kunnen ontwikkelen. En wij gaan dus zo te zien ook naar één grote dromenvanger die daar klaar hangt. Eens even kijken of de ballen daar het werk kunnen doen. Ja, we rennen hier tussen de golfbal nog terug verder naar de Dreamkaravaan. Ik zeg, krijg het busje van het bruidspaar al voorbij komt. Dus het is hier een prachtig feest. Wees je zo nou nog naar uit? Wat krijg je binnenkort nog? Nou ja, eigenlijk zorg ik naar alles uit. Maar het is al hier zo verschillend. Hè, dat we hier weer samen met die band onder die doekentrog. En daarvoor Jamila met een soort squallenvoorstelling eigenlijk. Nou, hard het kwad. Neem 2 dingen die nog komen. We staan uitjes. De F-section. Ja, de F-section. De F-section, ja, dat is gewoon stoer. Ja, sorry. Die wil ik zien. Ja, die wil ik zien. De F-section Marijke, daar hiest hem al schoen en daar ben ik onder de indruk. En we hebben natuurlijk de poging om een wereldrecord, een boekendomino te verbreken in de Blokhuispoort. Dat goed komt? Dat moet dus zo meteen allemaal gaan gebeuren. En inderdaad indrukwekkend wat er allemaal nog op de rol staat. En ook wat er allemaal al is gebeurd. Vanaf 1 uur zijn we live, zijn we bezig met het lijfverslag van de 8e dag. Voor de mensen die net inschakelen, die vanuit huis zitten te kijken naar de televisie. Die denken, wordt er Nederlands gesproken op Us Frieske Stjoerder? Jawel, er zijn een heleboel toeristen van buiten Friesland die ook in de stad op de schermen meemaken wat er allemaal gebeurt. Vandaar dit verslag in het Nederlands. Wil je ook verslag doen? Dat kan via social media. Als je een foto hebt gemaakt, een video, deel die dan met de hashtag 8e dag. En dan kan ieder meekijken wat er allemaal gebeurt. Want we hebben ogen en oren tekort om vanuit alle hoeken mee te kijken en mee te leven met wat er gebeurt. Dus deel absoluut je verslag, foto's of filmpjes, hashtag 8e dag. En dan kan iedereen zo meteen ook nagenieten en meekijken.
Zit je toevallig op de Omroep-app, dan kun je ook daar een bericht achterlaten. Wat vind je ervan? Wat vond je indrukwekkend? Welk verhaal heeft indruk gemaakt? Wat blijft je bij? Laat het ook absoluut weten. En zoals gezegd, het trouwbusje reed voorbij. Ik ben ook benieuwd of het huwelijkspaar nog mee gaat krijgen wat er allemaal in de stad gebeurt. Maar het is een heleboel. We hebben gewoon zo'n karretje eigenlijk. Ja, hey. Ja, daar zijn ze dus. Hé, hey, de golfers! De golfers. Oh nee. We zijn dus aangekomen bij het onderdeel Dream-karavaan. We zien een vuurschaal, we zien een sjamaan en we zien Miranda Werkman tussen al die mensen. Misschien denken, jeetje, wat zie ik hier allemaal? Wat voor ritueel is dit allemaal? Nou, dit is een sjamaan en die verbeeldt ook dat er verhalen worden opgehaald. Dat je verhalen mag delen. Eigenlijk super praktisch. Dus misschien staan we altijd te boek als nuchtere Friezen. Maar wat we eigenlijk doen en wat we gemeen hebben met die sjamaan, is dat we voor elkaar openstaan en verhalen ophalen. Wat er gebeurt in een caravan in Heegterp-Schieringen. Wat er gebeurt bij een bouwteam op het Zeiland. Overal staan mensen met elkaar in verbinding. En natuurlijk hoort daar ook wel wat een theatrale vertelling bij. Maar eigenlijk is het heel praktisch. Van waar bestoot erin en wat wost. Dit is een ritueel van de droomkaravaan, de Dream-karavaan. En wij stonden daar op het plein vandaag. En al maanden is de Dream-karavaan bezig om de dromen van de mensen in Friesland te verzamelen. Hoe fantastisch is dat? Dat onze verlangens en wensen en dromen kunnen uitkomen. Daar ging het vandaag over bij de Droomkaravaan. En ik wil jullie uitnodigen om mee te doen in dit ritueel. Wij gaan straks brengen de kinderen, zeg maar de hoop op het nieuwe leven, die brengen de briefjes van de dromen. Als je iets offert aan het vuur, dan wordt het automatisch getransformeerd. Er komt lucht bij, er komt spirit bij, er komt geest bij. En daar gaan we mee drummen. Dus als de kinderen de briefjes brengen, dan wil ik je uitnodigen om de droom die je hier koestert in je hart, grote verlangen, wat iedereen heeft, dat mist me niet, om dat hier wakker te maken. En dat wat je hier eigenlijk ziet, je zou kunnen zeggen dat de droom van Martin Winters, artistiek leider, ook vandaag werkelijkheid geworden is. Zoals gezegd, in 2014 gaf hij aan bij het team van 2018, ik zou iets willen waarbij heel veel mensen samenwerken, waarbij we een grote kettingreactie veroorzaken. Dan kun je vol vertrouwen zeggen als team, nou laten we dat doen. Dat is ook gebeurd. Er is ontzettend hard gewerkt de afgelopen jaren met dat hele team, met een heleboel vrijwilligers. En er zijn nogal wat dromen waargemaakt, want dat is dan één droom van één man. Maar ondertussen zijn er sociale contacten gelegd, zijn er vriendschappen gebouwd, zijn er allemaal verhalen ontstaan. Dus misschien wat minder zalvend dan je zou denken. Heel praktisch, mensen vinden elkaar en mensen denken het is onmogelijk, maar we gaan het mogelijk maken. En dat is wat je vandaag ook ziet. Kijk, en daar wordt het vuur aangewakkerd. Wat droomt jouw kind? Waar droomt jouw kind van? Wat is jouw kinderlijke wens die eigenlijk een beetje gek is misschien? Of waar je niet meer op hoopt? Roep het wakker in jezelf. En misschien kunt u het niet helemaal goed horen. Maar het wordt in ieder geval gestimuleerd om luidop te dromen. En dat is ook een van
De thema's van Dare to Dream. Durf luid op te zeggen wat je zou willen. Misschien droom je wel van een record boekendomino. Nou, dan doen we dat. En we hebben nu het zicht op de Blokhuispoort. De Biep, de nieuwe Biep, die mooi ingerichte Biep, die dient als locatie voor een wereldrecord. We gaan kijken. En meestal als de Friesen iets willen, dan flikken we het ook, zeg ik toch maar eventjes. We gaan kijken of we dat boekendomino record kunnen verbreken. We gaan zo meteen meemaken hoe de schakel wordt gelegd. Want die verbinding moet natuurlijk altijd wel gaan lukken. Hoe we van deze vuurschaal dan zo meteen naar die boekendomino komen. Nou, dat vuur, dat doet het goed. Dat is in ieder geval al fijn. Daar hoeft Team Bakfiets, het rescue team, niet bij te helpen. En zometeen dus de verbindende link naar de Blokhuispoort, naar de nieuwe Biep. Richting die boekendomino. En kijk eens, daar ontstaat al een behoorlijke oploop. Daar gaan al mensen richting die Biep. Zeggen we zo het is, zo het is en zo het is. Dat het werkelijkheid mag worden. De magische verbinding die wordt gelegd. Alle spirit van die mensen die wordt daarin gestouwd. En dat vuur gaat de verbinding leggen. Daar komt de fakkel. Ik heb menige opening gezien van de Olympische Spelen, maar ik vind dit eigenlijk stukken leuker, moet ik u zeggen. De verbinding van de sjamaan van de 3M-karavaan naar de boekendomino. Dat het vuur van de dromen wordt doorgegeven aan de volgende schakel. En daar gaat hij op weg. Een stapel boeken staat opgesteld. En ik neem u even mee in de records van dat boekendomino. In 2013 in het Antwerpse boekenbeursgebouw. 4845 boeken. 5000 boeken daarna in Polen. Nederlands record. Zo! 5690. Frankfurter boekmessen 10.200. Konden wij daar dan overheen? Ja, u heeft dat helpende handje wel gezien, hè? Nou, we gaan toch even kijken. Een schitterend geluid ook trouwens, door die Biep. Geweldige architectuur, als je daar nog nooit geweest bent. Ga daar kijken, want ineens is lezen een groot avontuur. Zo ook deze domino. Want er werd al van tevoren gezegd, deze plek is wel ontzettend moeilijk om die boeken goed te positioneren. We gaan van hoog naar laag, er zitten trappetjes in. En we hebben het ook gedaan, of ze hebben het ook gedaan met de boeken die voorradig waren. Je kunt raden dat het handiger is om dat met allerlei dezelfde gewichten te doen, berekeningen te maken. Maar in die zin kijken we gewoon wat het lot met ons voor heeft. Of deze Friese boekendomino tot een goed einde komt. Het record, ja, ik weet niet of daar een helpend handje bij mag. Maar dat het bouwteam ontzettend veel plezier heeft gehad, dat mag duidelijk zijn. Het voordeel is wel dat er nergens een mus ergens boven in het dak al zitten. Dus die kan het niet verprutsen. Kijk, potje erbij, hupsakee, zo doen we dat. Zoals gezegd, het gaat niet per se om die records. Het gaat om de ontmoeting, om het samenwerken. Om het onmogelijke meestal mogelijk maken. Tikje erbij, ja. De trap op. Ja, en je hoort op de achtergrond de mensen die hebben gebouwd. Vergis je niet, hier zit urenlang werk in. Mensen die gaat eelt op hun knibbels. Kan het niet anders zeggen. Die hebben zo hard gewerkt om dit voor elkaar te krijgen. Liters koffie, energiedrank, nekmassages. Om deze boekendomino als onderdeel van de 8e dag te laten slagen. En volgens mij, ik vind het ook een soort mooie informele tweede opening van die bibliotheek. Bladmask, nou dat ziet er meteen heel
triest uit. Hupsakee, je hand wordt niet afgehakt. Iedereen juicht je toe als je even dat helpende handje toesteekt. En daar gaat hij zijn vervolg krijgen. Zoals gezegd, de Frankfurter Messe had 10.200 boeken. Dat record dat halen we niet meer. Maar volgens mij hebben we in ieder geval 10 keer zoveel plezier wel gehad met elkaar als ik de verhalen van de voorbereiding zo heb gehoord. Alle bouwers staan klaar met een bepaalde tactiek. Af en toe een boek ertussenuit, zodat als je iets omstoot, niet alles omstoot. Trapje op. Zoals gezegd, er zijn wat helpende handjes en voetjes bijgekomen. Het record is niet verbroken, maar we zijn toch al behoorlijk end op de route. In de biep. In die recordpoging althans. In de boekendomino. We hebben 5.691 boeken nodig voor een Nederlands record en 10.200 voor een vraatrecord. Nou, zoals je zegt ik, ja, dat beeld dat bloot even stilstaan. Maar als zijn, het gaat er vooral om de willen. En zo gaat dat bij al die projecten. En onze cameraman, dat Josje, die draaft geweldig goed mooi. Had ik me net verzin, dan is dat Herman van Omroep Friesland. Die had, denk ik, wekenlang traind in de sportskwalen om dit tempo bij te houden. Want het gaat ontzettend rap. En het maat, of tenminste, het moest, voor die recordpoging, moest het, ik apart opname worden. Er moest in je bijwezen mijn camera. Ik denk net dat Herman 120 kilo weegt, want die wat heel lichtvoetig tussen al die boeken terug. En het is toch aardig om even die route te volgen. Ik ben totaal het spoor bjuster. Ik zou net weten op wat voor verdieping hadden we nou binnen. Maar in elk geval ben je het zoeken van een recordpoging boekendomino. Je hebt een virtual reality bril voorop. Je zit er midden niet. Door dat mooie camerawerk. 10.201 hier beneden voor een vraatrecord. 5.691 boeken bij je delzet. In elk geval voor een Nederlands record. Maar ja, het hier even een handje en een fortje nodig. Dus we komen net in de boeken. Maar we hebben een geweldige avontuur beleefd, denk ik. Als ik spreek uit namen van al die bouwers en al die meesken die zich hier voor inzet hebben. En als we dan alvast even vooruitjurgen naar deze boekendomino, naar de volgende schakel, dan gaan we, en dan ga ik ook weer over naar een andere taal vanwege al de toeristen in de stad, naar het Rad van Verandering. Mensen met elkaar in gesprek bij 8 grote houten tandwielen. En wij worden daar gewezen op het IAG-reflectiemodel. UC, ik zou net weten wat dat ik in het Fries gewezen zou. Maar dat reflectiemodel gaat erover hoe je gezinnen in gang zet. In een blijvende verandering. En dat is geïnitieerd door studenten van de NHL. Die gezinnen helpen om die verandering te bewerkstelligen. En zij laten eigenlijk in een mooie verbeelding zien hoe dat reflectiemodel gaat. Dus hoe je soms eens even stil kunt staan, verbinding kunt zoeken en met elkaar kunt toegaan naar verandering. En zij zeggen ook, soms lijkt het bijna onmogelijk. Soms lijkt het alsof je niets kunt veranderen aan de situatie waar je in zit. Maar nou ja, zoals hier bij de boekendomino, soms een handje, voetje erbij, reflectie. En dan gaan de tandwielen weer in beweging. En dat is dus ook de volgende schakel waar we zo naartoe gaan. Ik ben heel benieuwd of de verbinding tussen beiden ook goed gaat. Maar de ontlading is groot bij de bouwers. De laatste schakels. De trap naar buiten. En natuurlijk hadden we dat record graag willen vestigen. Maar dit ziet er toch al schitterend uit. En absoluut applaus en confetti voor de bouwers. En die boekendomino is gelinkt aan een van de kinderen. Enorme slingers. Raak niet zo streng, want al het gouden lint. Eens even kijken waar die natuurlijk naartoe gaat. Naar dat reflectiemodel, naar die installatie van de studenten. Die laten zien dat verandering absoluut
mogelijk is. En dat is ook, als ik toch het grotere thema erbij mag pakken, cultuur als vliegwiel voor verandering. Door verbeelding kun je zoveel laten zien en kun je zoveel mensen laten meebeleven hoe het voelt om mee te doen. I'm OG, y'all new to the game. Trap the beat. I went and copped the chopsticks. Put it in my bun just to pop. I'm always in the top. Box seats, bitch, fuck the gossip. How many of them could've did it with finesse? Now everybody like she really is the best. You played checkers, couldn't beat me playing chess. Now I'm about to turn around and beat my chest. Just King Kong, yes, this King Kong. Just King Kong, this is King Kong. Chinese ink on, Siamese links on. Call me 2 Chainz, name go ding dong. Excellent. Yo, thinking out loud. Almost have about $1 million on me right now. And I ain't talking about. Wat je hier dus ziet zijn jongeren die alles uit zichzelf halen. Een behoorlijke explosie van kracht. En dat is ook wat studenten willen laten zien met dat IAG-reflectiemodel. Een krachtig hulpmiddel om mensen te helpen te reflecteren op het eigen handelen. En gezinnen, jongeren en kinderen weer een nieuw perspectief te bieden. En dat is ook wat je vandaag ziet op de 8e dag. Allerlei opleidingen en studenten die laten zien waar ze voor staan. Waar ze hard voor studeren in deze hoofdstad. En dat in die zin kennis ook een groot goed is om een ander weer verder mee te helpen. En met diezelfde kracht zullen we zo meteen ook de link gaan leggen naar het volgende onderdeel. En dan is even de vraag hoe je natuurlijk over die hoge muren heen komt. En hoe dat dan gaat gebeuren. Nog even over dat rad, dat reflectiemodel, rad van verandering. Daarbij is theorie belangrijk. Dus even kijken of we kunnen achterhalen wat er op de andere tandwielen staat. En ik werk met gezinnen. En ik wil dat elk kind een goed gezin heeft, een goed thuis heeft en houdt. Wat zal ik uit al deze mogelijkheden gebruiken, zodat het gezin weer verder kan? Wij als gezin weten het zelf. Ik heb al 2 kinderen opgevoed. Je kunt het ook aan ons vragen. Wij hebben ook een stem. En inderdaad, zoals dit verhaal vertelt, deze performance kan ik toch wel zeggen. Verbeelding van het model. Jullie praten Vaak met elkaar. weten mensen best wat ze willen. Het is het begin van een verandering. Kom, laten we het verder vertellen en deze beweging op gang brengen. Voor de jeugd, voor de kinderen. En dit is allemaal 8e dag waarbij we van een tompoezendomino, een lekker hilarisch en flauw, naar een zeer inhoudelijk onderdeel gaan. En ook eens even stilstaan bij alle professionals die ervoor zorgen dat werkelijk alle kinderen in een goede situatie opgroeien. Dat ouders ook worden
nou ja, bekrachtigd in hun goede skills. Allemaal vanuit NHL Stenden dus opgericht. Om te laten zien hoe die moeilijke modellen ook een mooie, ja, creatieve vertelling kunnen hebben. Ja, en waar gaan we dan naartoe? Want als je al even kijkt, dan weet je dat elke schakel aan elkaar verbonden moet worden. Hoe ziet die verbinding er dan uit? Wij moeten weer richting de Zuidergrachtwal. Hoe gaan we dat doen? Dat is even de vraag. Deze moeten eerst mee, hè? En dat zien we nog niet in beeld, maar het is wel aardig om alvast even te vertellen. Want ook hierin zit weer een enorme samenwerking. Als u de Facebook-account van de Achtste Dag volgt, dan heeft u ook een video en foto kunnen zien van de volgende verbinding, van het volgende onderdeel. Namelijk een joekel van een waterkanon. De Achtste Dag heeft gezegd, wij laten 2 grote waterstralen elkaar raken. En je denkt, nou, dat is easy peasy, makkelijk te doen. Maar dat is nog niet zo makkelijk. Er is geoefend en er is materiaal gebruikt en kennis van de stichting Oud Brandweermateriaal Winschoten. Die heeft tot het doel het houden en beheren van oud brandweermateriaal en voertuigen van de brandweer Winschoten. En die hebben gezegd, nou, wij willen wel meedoen. Die gekke Friesen die hebben weer wat bedacht om die waterstralen elkaar te laten raken. Een heuse testdag heeft zich afgespeeld. Die test die ging goed, maar nu is het natuurlijk nog de vraag, kunnen wij de verbinding leggen tussen de Blokhuispoort en de Zuidergrachtswal en daarmee dus ook de route van de Achtste Dag weer vervolgen. Een high five wordt gegeven. We gaan naar de waterstraal. Dat waterkanon. Aan de andere kant op de Zuidergrachtwal staat ook dat kanon en we kunnen nou goed zien, yes, hoe die stralen, ja, elkaar raken en daarmee de verbinding vormen voor het vervolg van de route. En het moment van die verbinding waarop die stralen elkaar hebben geraakt, dat is dan weer het startsein van het onderdeel Solarboot. Een hele moderne boot en een ouderwetse boot die trekken aan elkaar. De een wil rechts, de ander naar links. Welke boot gaat winnen? En die speedboot is een solarboot. De Achtste Dag wil heel graag laten zien hoe zonne-energie iets in beweging kan zetten. En later dit jaar zal ook die snelle solarboot varen tijdens het NK in Akrum. En niet alleen daar, ook in een andere wereldplek, de Monaco Solar Boat Challenge. Ik ben benieuwd of Miranda Werkman intussen ergens onderweg staat om meer te horen over die solarboot. Die heeft natuurlijk niet een zonne-accu, dus die moet even op eigen mankracht zien dat ze komt bij iemand die daar verstand van heeft. Maar sowieso kunnen we stellen dat wij als Friesland onder de vlag van Culturele Hoofdstad ontzettend goed bezig zijn met die verduurzaming. U heeft ongetwijfeld meegekregen en zo niet, waar was u dan? De Elfwegentocht waarbij we 2 weken lang zonder fossiele brandstof ons verplaatsen. We hebben al gezien dat de bestuurders zwemmend, fietsend op zonne-energie hun weg hebben vervolgd in Friesland. 2 weken lang. De punten waar blauwe diesel werd verkocht, die waren al een tijdje uitverkocht. Zo druk was het daar. En we zetten daarmee de toon als provincie voor een circulaire economie en ook voor een groene economie. En daarom zijn wij, zeg ik toch eventjes, best goed in ook die zonneboten. Maar dan is natuurlijk de vraag of die zonneboot nu de snelste is gebleken. En hoe we dat dan doen wereldwijd in Akrum en in Monaco. En intussen in beeld, denk niet, daar gaat iets gigantisch mis. Maar hier staan bouwwerken bij de Mercuriusfontein. En die bouwwerken die zijn erop gemaakt, geloof het of niet, om daadwerkelijk heel mooi met elkaar in te storten als een kettingreactie. Studenten van Minerva die hebben daar hard aan gebouwd. Zometeen u zag al wat heren voorbij rennen. Bouke Groen hier in beeld.
Jerke Mulder is zijn bouwmaat, zeg ik toch eventjes. Die zijn verantwoordelijk voor dit hele project. Ongetwijfeld daarover zometeen meer. Maar u kunt zich voorstellen, daar gebeurt van alles tegelijk. En het vergt nog best wel wat rekenwerk om iets gecontroleerd in elkaar te laten storten. Nou, ik ben de cameraman even kwijt. Die is druk aan het filmen en ik zie wel naast een van de bouwers. Hoi, waar bist? Goed. Wat is... wacht even. Yes, dat ging goed. Yes. Want de vraag is, hoe maak je iets wat er mat? Tegen natuurlijk. Ja, dat is... dat doe je gewoon met je handen. Ik heb geen idee. Geen idee. Maar het is ook alweer voorbij. Hoe is dit? Het is een beetje absurd. Na 2 weken alles in 2 seconden om te zien vallen. Dus dat is wel... heb je wel echt meegemaakt? Ja, je hebt het echt weer meegemaakt. Het is wel uniek. Ja, lachen. Dankjewel. En ik hoop, misschien kun je op beelden nog terugkijken ook later. Wij gaan gauw terug naar het volgende onderdeel, want dit maakt je gewoon shit. De achtste dag is een project van contrasten. We zien het menselijk lichaam in allerlei mooie bochten, gewrongen in mooie dansbewegingen. De sierlijkheid. Het lichaam als instrument, als mooie lenige machine. En dat in contrast met die grote, echte machine, de F-16. Deze gedurfde schakel is een idee van de vliegbasis Leeuwarden en het team van de achtste dag. En ze zeiden, we vinden het mooi om te laten zien die onvermijdelijke contrasten die het leven met zich meebrengt. Kracht versus kwetsbaarheid, groot tegenover klein. De meesten binnen hier stil als ze nou zeggen naar deze doensvoorstelling. Die indrukwekkende F-section die het kleerst. De F-section die het natuurlijk stiert voor kracht.
voor bescherming, maar ook voor geweld. En dan de 10 uur, die F-16 zit in een kleer met een ballon. En dat wordt dan weer de volgende skekel. En als ik nou dat publiek zeg, dan ben ze alle hier nou ademlees om het zin. Nou, ja, deze 10 uur stelden die hier letterlijk 10 uur moeten staan op de 8e dag in Leeuwarden. Het publiek wat echt machtig onwezig is. En ik beziek het om een beeld te krijgen van dit stukje 8e dag. En waar die straaljager voor de ene mensen voor veiligheid zorgt, is het ook gewoon, durf ik toch luid op te zeggen, een vechtmachine. En kan die ook zorgen voor een heleboel verdriet. Het is een raar contrast als je kijkt naar dat enorme apparaat. En als je kijkt naar deze mensen die heel onschuldig zich voortbewegen. Daar gaat de ballon en daarmee is ook de volgende verbinding gelegd. Want wat zit er dan, of wat zat er dan in die heliumballon? Een stuk papier, het procesverbaal, dat in de volgende schakel gebruikt zal worden. En daar is al iets over gezegd, het procesverbaal, over recht, over onrecht, over een mening vormen. Het is goed om ook even te zeggen dat we keken naar dansers variërend van 15 tot ruim in de 60 onder leiding van Grietine Molenbuur. Deze meneer pakt het briefje, Pim. Ze zitten recht voor het schema. En jullie gaan mee op de boot. En dan gaan we nu over naar het onderdeel procesverbaal. We maken kennis met een vrouw die terecht staat. Wat leest en wat hoort het publiek en welk oordeel heb je daar dan over? En is dat een compleet oordeel? Ken je de feiten?
En als u net inschakelt of net aankomt op een van de pleinen in Leeuwarden, u kijkt mee naar de 8e dag. Een 5 uur durende actie-reactie, een schakel in heel Leeuwarden, waarbij allerlei facetten uit het leven voorbij komen. De liefde hebben we gezien, een lijftrouwerij, samenwerking, levensloop, verdriet, maar ook in dit onderdeel recht en onrecht. Politie had gebeld en dat zij ook had gevraagd om een ambulance te sturen. De vrouw verklaarde dat ze Anita de Zwart heette en alleen op de boot woonde. Ze verklaarde verder dat zij die morgen om ongeveer 7:50 gestommel had gehoord op het voordek van haar woonschip. Zij was op dat moment aan het ontbijten in de kajuit en wilde na het ontbijt vertrekken naar haar werk. En u luistert nu naar het procesverbaal Plotseling voorgelezen. werd de deur van de kajuit opengesmeten en kwam er een man naar binnen. Hij schreeuwde meerdere malen dat hij nu geld wilde. De man maakte een gehaaste, opgefokte indruk. Mevrouw de Zwart schrok, werd boos en pakte de pook van tafel. Deze pook, die zij zojuist had gebruikt voor de in de kajuit aanwezige brandende houtkachel. Met de pook in de hand is zij op de man afgegaan om hem weg te jagen. Zij heeft hem daarbij meerdere malen met kracht met deze pook geslagen. De man werd geraakt in zijn gezicht en op zijn hoofd. De man vluchtte daarop de kajuit uit. Mevrouw de Zwart rende achter de man aan over het dek. De man struikelde half over een tros. Vervolgens sprong de man op de kade, viel en bleef op de kade bewegingsloos liggen. Mevrouw de Zwart durfde niet te gaan kijken bij de man en had vervolgens 112 gebeld. En daarbij ook gevraagd om de komst van een ambulance. De man, die na later bleek Jan Prinsen heette, werd per ambulance afgevoerd naar het MCL in Leeuwarden. En is daar dezelfde dag geopereerd door de dienstdoende traumachirurg. Er was sprake van ernstige verwondingen aan zijn gezicht en op zijn hoofd. Toen de heer Prinsen enkele dagen na zijn operatie gehoord is, was het voor de politieagent in kwestie niet mogelijk om op basis van zijn antwoorden een samenhangende weergave van de gebeurtenis op te tekenen. Wel herhaalde hij meermaals dat hij de betreffende ochtend honger had gehad, de deur niet afgesloten was geweest en hij alleen maar om eten had gevraagd. De heer Prinsen... Bijzonder gezicht dat wij nou zwemmers hier toch de kracht zorgen. Wielst voorlezen wordt wat het verhaal hier is, het procesverbaal. Er is een vrouw en die is op haar zwemboot onvallen toch een inbreker. Allereerst een inbreker kwam bij haar binnen en zij het die inbreker verwoenen. En hoe gaat dat nou verder? Een hele bijzondere zaak. Als je dat zou zeggen, hier op het water in Leeuwarden. Hans Anker, Wim Anker, wat ik zei, die zit al klaar. Die zal dagelijks de verdediging van deze vrouw op hem nemen. En dan is natuurlijk de vraag, ja, mooie suksdwan of net? Hoe gauw oordelen wij en kennen we eigenlijk alle feiten wel? Het spreekt voor zich dat het wel heel bijzonder is dat dit dienen we toch mensen die dit in het echt doen. De zaak is natuurlijk net echt, maar het is wel heel bijzonder dat ze dat hier sa boeten naar spelen. Wat vind jij ervan? Oh, sorry. Schrok, sorry. Ja. Nee, ik heb het mede georganiseerd, dus ik kunt beter misschien wat mensen om je heen vragen wat ze ervan vinden. Oké, maar hoe gaat het tot nu toe? Ja, hartstikke goed. Ja, ze hebben zich goed voorbereid. Ja, dus, wat was je rol? Ik ben projectleider bij de rechtbank, waaronder dit projectje weer valt. Dus. Ja, want ik vertel net dat het heel bijzonder is dat mensen van de rechtbank hier gewoon echt aan meedoen zo. Ja. Aan dit spel. Klopt, ja. Waarom?
Ja, waarom? Dan kan je beter misschien aan deze meneer vragen. Dan gaan we naar deze meneer. Waarom doen jullie hier aan mee op deze manier? Rechtspraak maakt onderdeel uit van de gemeenschap. Eigenlijk is dat het meest simpele antwoord. En wat willen jullie graag het publiek laten meemaken? Hoe een kleine rechtszaak verloopt hier in Leeuwarden. Gewoon echt puur informatief? Informatief. Het is natuurlijk een beetje een show-element. Maar we proberen duidelijk te maken hoe het gaat. We zullen zien hoe dit verder gaat. Kijk. En hoe dat verder gaat, op 8 juli staat dus vandaag die verdachte dan voor het eerst terecht. Allerlei meningen daar ook bij. Social media, het trial by media. We hebben vaak onze meningen lang klaar voordat we daadwerkelijk weten hoe het zit. En daarom wilde ook eigenlijk de rechtbank in Leeuwarden en ook Anker en Anker advocaten meer aandacht voor die rechtspraak. Want hoe kom je tot de juiste uitspraak? Hoe verzamel je alle feiten? En hoe belangrijk is het dat eenieder zo'n goede procedure krijgt? Ze hebben gezegd van wij willen met elkaar dit doen. Martin Winters heeft met hen het scenario geschreven. En zoals gezegd, geen acteurs. De mensen die hierin spelen, die hebben ook werkelijk een baan in die rechtspraak. Zoals ook al zo'n projectleider werd bevraagd. Het recht dat ontspint zich dan gedurende de eerste maanden van 2018. Er waren al wat berichten naar buiten gekomen. En dit is eigenlijk dus een zoveelste schakel in dat verhaal. In november is de dag van de rechtspraak. En dan zal ook de uitspraak bekend worden gemaakt. Maar eerst eens even naar die zaak zelf. En ook naar Anker en Anker. Dat als er straks vragen worden gesteld, u antwoord mag geven. Het hoeft niet, u heeft het recht om te zwijgen. U moet wel goed opletten. Allemaal duidelijk? Ja, die meneer, dat vergeet ik een beetje, links naast u, die kent u, hè? Dat is uw raadsman, die zal straks voor u het woord voeren. Meneer de officier, wilt u de zaak voordragen? Mevrouw de Zwart wordt verweten dat zij op 27 april 2018 in Leeuwarden de heer Prinsen zwaar lichamelijk letsel heeft toegebracht. Door hem met een pook meermalen met kracht op het hoofd te slaan. Ja, dank u. Nu zie ik ook de verdachte weer, mevrouw de Zwart. Ik heb een aantal vragen voor u. Erg zenuwachtig? Ja, zeker. Niet uitgekeken naar deze dag, neem ik zo aan. Nee. Beetje geslapen? Ook niet. Ik slaap al heel lang niet meer. Nou, ik heb een paar vragen voor u. En ik heb u gezegd, u mag antwoord geven. Het hoeft niet. Weet u nog wat u bij de politie heeft verklaard? Ik heb de vraag niet goed verstaan, sorry. Weet u nog wat u bij de politie heeft verklaard? Ja, zeker. En blijft u ook bij die verklaring? Ja. Klopt het dat u iemand op uw woonboot met een pook met kracht heeft geslagen? Ja, dat klopt. U weet ook dat u verklaard heeft dat die meneer opeens uw boot opkwam. En u heeft verklaard dat hij de deur heeft geforceerd. Wat zei hij tegen u? Nou, ik zat gewoon rustig aan mijn ontbijt en ineens komt die man binnen. En hij was vreselijk opgefokt en vreselijk agressief in zijn woorden. Hij wilde geld en wel nu. En daar zat ik. En ik was gewoon heel erg... Ik ben een alleenstaande vrouw, ik woon al 20 jaar op het woonschip van mijn ouders. Ik ben eigenlijk nog nooit bang geweest, behalve op die ochtend. Nou, heeft hij verklaard dat hij weer gewoon open was? En dat hij de deur geforceerd heeft. Kunt u dat nog een keer uitleggen? Was de deur nou dicht of was die open of klemde die alleen maar een beetje? Ik heb de deur natuurlijk altijd dicht. Voordat hij komt pas open als ik naar mijn werk ga. Dus die deur die staat wel degelijk dicht. Maar eigenlijk vind ik het nog niet eens zoveel toe doen. Die man had op dat moment niks te zoeken op mijn boot. Hij kwam binnen zonder dat ik hem daartoe had uitgenodigd. En op een manier... Nou ja, u weet misschien hoe een kajuit eruit ziet. Ik kon geen kant op. Dus ik was gewoon in vreselijke paniek. En ik zag toen die pook liggen. En ik dacht,
gewoon in wat mij opkwam. Ik heb de verklaringen die u bij de politie gelegd doorgelezen. Dat u heel boos bent geweest. En daarna verklaart u dat u heel erg bang bent geweest. Dat hij u zou aanvallen. Wat is het nou volgens u geweest? Heeft u beslagen omdat u zich... Of heeft u hem een lesje willen leren? Was het nou zelfverdediging? Of eigen rechter spelen? Ik was in paniek. En datgene wat het dichtst bij me lag, waarmee ik dacht dat ik die man van mijn boot kon wegjagen, dat was die pook. En ik vind het natuurlijk verschrikkelijk wat er is gebeurd. Dat die man daar zo ernstig van... Maar ja, hij raakt. En ik... erg bang en heel erg in paniek. Mevrouw, was het een mogelijkheid om heel snel uw schip te verlaten en weg te rennen? Nee. We zullen nou Hoesan Rugzaak Git, wat natuurlijk heel bijzonder is omdat hier nou op het wetter te zien. Van mijn werk ben ik wel bij Rugzaken West en dit is in die hoe het git. Je jere het verhaal van de ene kant, je jere het verhaal van de andere kant. Ik zelf vind het altijd lastig, want dat je de ene kant jet en dan denk je ja, logisch. En dan je de andere kant en dan denk je ja, daar zit ik wel wat in. En dat is nou krijg ik wat ze hier het zien laten willen. Wat nog een heel mooi beeld is dat verderop boordjes omgaan. En daar is je een Facebook, online, Twitter teksten op van was het noodweer, eigen stomme schuld, spreekt die vrouw wel de waarheid, is het slachtoffer eigenlijk de verdachte. En dat gaat natuurlijk over dat mensen zeker online al heel gauw hun oordeel klaar hebben. En ik net scruten binnen om dat dan te melden. En daar zit dan al een stukje veroordeling in van een persoon die dan nog terug de rechter veroordeeld worden mat. Zelfverdediging, waar ligt de grens, zit hier. Voor die man is het ook zielig. Als ik die mevrouw zo zie, daar word ik weer enorm emotioneel van. Deze mevrouw die heeft mij compleet mijn leven vernietigd. Ze heeft me met die pook op het hoofd geslagen en ik kan gewoon niet meer goed slapen. Als ik wakker word, heb ik een barstende koppijn. En mijn gezicht aan de ene kant, het gezichtsvermogen is met 50% verminderd. Dus die mevrouw die heeft mij zwaar mishandeld en die zal ook zwaar gestraft moeten worden. Dat vind ik. Ja, dat is goed. Ja. Ik denk dat we het daarbij kunnen laten. Dan mevrouw De Zwart. We gaan het nu hebben over die persoonlijke omstandigheden. Ik heb wat dingen genoteerd uit het dossier. U heeft het net ook al gezegd, ik ben alleenstaand. U bent van beroep docent drama. Wilt u nog iets meer zeggen over uw persoonlijke omstandigheden? Nou ja, ik ben inderdaad alleenstaand. En ik woon nu al een jaar of 20 in het schip wat van mijn ouders is geweest. Ik woon met heel veel plezier aan de Willemskade. Ik ben eigenlijk nog nooit bang geweest. Ik ben ook niet bang uitgevallen. En nou ja, dus dat dit zo is gebeurd, dat is, ja, past ook niet bij mij. Ik ben niet een agressief persoon. Sinds de 27e zit u vast. Hoe gaat dat? Nou, het is natuurlijk verschrikkelijk. Ik had een normaal, gewoon leven. Iemand vindt het nodig om bij mij binnen te treden. Ik reageer op een manier die ik op dat moment de enige uitweg vond. Ik word hier nu als verdachte terecht. Ik moet hier nu terecht staan. Ik zit inderdaad al in voorarrest tussen mensen die totaal niet de mijne zijn. Ik ben hier nu gewoon de dader, terwijl ik eigenlijk het slachtoffer ben. Ik heb daar geen woorden voor. U vindt dat eigenlijk de verkeerde op die stoel zit, ja, waar u nu op zit? Zeker. Ja, duidelijk. Nou, heeft u nog vragen over de persoonlijke omstandigheden? Nee, hoor, u nog, officier van Justitie, vragen over de persoonlijke omstandigheden? Geen vraag. De raadsman nog iets? Dank u. Nou, mevrouw, dan gaat het verder als volgt. De officier van Justitie die krijgt nu het woord. Die komt met zijn requisitoor.
Daarin legt hij uit hoe hij tegen de zaak aankijkt en komt misschien met een strafeis. Daarna is uw raadsman aan bod met zijn pleidooi. Daarna mogen ze nog op elkaar reageren. Dat hoeft niet, maar ik kom zeker nog bij u terug, want u als verdachte heeft recht op het laatste woord. Geef ik nu het woord aan de officier van justitie. Dank u wel, geachte voorzitter, leden van de rechtbank. Eigen haard is goud waard. Mevrouw de Zwart komt op voor haar woning, een plek waar zij zich het veiligst mag voelen. Dan is het toch logisch dat zij zichzelf verdedigt tegen een indringer. In dit geval met een pook die voor het grijpen ligt. Het gevolg is zwaar lichamelijk letsel aan het hoofd van de indringer en slachtoffer Prinze. En nu moet de Zwart zich verantwoorden voor deze actie voor uw rechtbank. Ik heb namens het Openbaar Ministerie de beslissing genomen mevrouw de Zwart te vervolgen. En dat zal bij menigeen de wenkbrauwen doen fronsen. Is dit niet de verkeerde die als verdachte is gedagvaard? Deze zaak kent meerdere perspectieven dan alleen van die van mevrouw de Zwart. En één daarvan is dat de burger niet zomaar het recht in eigen hand kan en mag nemen. Daar moet het OM voor waken, zodat onze rechtsstaat in stand blijft. De politie is als enige gemachtigd geweld te gebruiken. Vervolging van verdachten is aan het Openbaar Ministerie. En het is enkel de onafhankelijke rechtbank die recht spreekt. En niet de individuele burger zoals mevrouw de Zwart. De eigen haard mag verdedigd worden, zeker. Maar wel binnen een bepaalde grens. En in verhouding tot de inbreuk. En die grens, vindt het Openbaar Ministerie, is hier overschreden. Een pook pakken en hiermee dreigen, prima. Slaan met die pook op het lichaam, op de arm, geen probleem. Maar meerdere malen slaan met de ijzeren pook op het hoofd van de indringer, met kracht, dat gaat de grens over van de toegestane verdediging. En het neigt zelfs richting poging doodslag. Maar omdat dit nooit de bedoeling is geweest van de verdachte, heb ik uiteindelijk te lastig gelegd zwaar lichamelijk letsel. U heeft het slachtoffer gehoord, heer Prinze. Heeft blijvend letsel en zal hier altijd aan herinnerd blijven. Deze handelingen acht ik wettig en overtuigend te bewijzen in de zin van artikel 302 Wetboek van Strafrecht. En dat blijft ook een strafbaar feit, ondanks dat de wellicht noodzakelijke verdediging, want de grens is ver overschreden. Het Openbaar Ministerie vindt dan ook dat een straf op zijn plaats moet zijn. En niet alleen om mevrouw de Zwart duidelijk te maken dat zo'n verdediging te ver gaat, maar om de geldende norm voor de maatschappij duidelijk te stellen. Zo kunnen de grenzen van de rechtsstaat gehandhaafd blijven. Het leed dat het slachtoffer is toegebracht komt tot uiting in zijn vordering. En die vergoeding vind ik dat ook in zijn geheel dient te worden toegewezen. Wel met de maatregel zodat het slachtoffer hier niet zelf voor hoeft te dragen voor incassering. Ja, en welke straf is dan passend? Ik hou uiteraard rekening met het blanco strafblad van mevrouw de Zwart. Het feit ook dat haar eigen huis geschonden is door de indringer en de richtlijnen die het Openbaar Ministerie hanteert voor dergelijke gevallen. Ja, en dan is een geldboete toch echt een gepasseerd station. Een werkstraf vind ik ook niet passen bij de zwaarte van het letsel wat toegebracht is. En resteert niets anders dan een gevangenisstraf. De norm moet gehandhaafd worden. Dat eigen haard niet ten koste van elke prijs goud waard is. Ik vorder uw rechtbank, mevrouw de Zwart, te veroordelen tot 2 maanden onvoorwaardelijke gevangenisstraf. Dank u wel, meneer de officier van justitie. Mevrouw de Zwart,
Heeft u begrepen wat de officier van justitie zegt? Ja? Ja. Komt hard aan, hè? Nou, het is een voorstel. Het zijn uiteindelijk de rechters die het moeten gaan beslissen, maar ik kan me voorstellen dat u hier schrikt. Ik geef het woord aan uw raadsman, meester Anker. Meneer de voorzitter, edelachtbaar college, meneer de officier van justitie. Vrijdag 27 april 2018 is een dag die mijn cliënten en haar naasten nooit zullen vergeten. Een alledaags en vredig tafereel, 's ochtends 7:50. Cliënte zit aan het ontbijt in de kajuit van haar woonschip om daarna naar haar werk te gaan. Ze woont daar alleen, al jarenlang. Uit het niets is daar plotseling de indringer. De kajuitdeur wordt met veel geweld opengebroken en de inbreker zoekt de confrontatie. En zoals mijn cliënte zegt, agressief, opgefokt, schreeuwend om geld. Cliënte wordt overrompeld in haar eigen woning, meneer de voorzitter, op klaarlichte dag. In haar private domein, waar ze zich veilig voelt en veilig mag wanen. Your home is your castle. Angst en woede vechten om voorrang. En ze pakt in één vloeiende beweging de pook die ze kort daarvoor had gebruikt. En die gebruikt ze nu weer. Ze slaat de indringer meerdere malen op zijn hoofd, waarop deze persoon uiteindelijk vlucht. Meneer de voorzitter, het te laste gelegde feit, het gebruiken van geweld is te bewijzen. Dat ben ik met meneer de officier van justitie eens. Maar dan is dat ook direct het enige punt. Want het gaat vandaag om de cruciale vraag of dat feit ook strafbaar is. De vertegenwoordiger van het OM stelt dat mijn cliënte te ver is gegaan in haar verdediging. Grenzen heeft overschreden, zelfs 2 maanden moet zitten. Meneer de voorzitter, de officier van justitie heeft dat requisitoor kennelijk geschreven in de veilige omgeving van zijn bureau. Als toeschouwer van de samenleving, niet staande in de realiteit van alle dag, zich niet verplaatsende in de zeer dreigende situatie en de grote angst en ontreddering bij mijn cliënten. Het is weer de wereld op zijn kop. Het slachtoffer van bruut geweld, en dat zit hier naast mij, is in de ogen van meneer de officier van justitie de verdachte en staat dus hier in het openbaar terecht. Volkomen ten onrechte. Meneer de voorzitter, er is sprake van noodweer. Artikel 41 van het Wetboek van Strafrecht. Zelfverdediging, een recht tot afweer van onrecht. Een klein stukje eigen richting in ons Wetboek van Strafrecht. Mijn cliënte handelde razendsnel en het toegepaste geweld van haar was proportioneel. Ze gebruikte niet een mes, ze gebruikte niet een vuurwapen, maar ze pakte de voor de hand liggende pook. Ze handelde ter verdediging van haar eigen lijf en goed tegen een ogenblikkelijke, wederrechtelijke aanrander. Dat is de letterlijke tekst van artikel 41 van het Wetboek van Strafrecht. Noodweer. Meneer de voorzitter, dat artikel lijkt wel geschreven voor deze casus. Lijkt wel geschreven voor mijn cliënt. En u weet ook, en uw college ook, dat dit soort zaken in de praktijk tot veel beroering leiden in onze samenleving. En onbegrip. Want het kan immers een ieder hier aanwezig gebeuren. Dat hij of zij wordt overweldigd in de eigen woning. Ik gun dat niemand, maar het is wel de realiteit. En door haar te vervolgen, door deze mevrouw te vervolgen, gooit de officier van justitie olie op het vuur in plaats van op de golven. De officier van justitie noemt de agressieve indringer consequent slachtoffer. Die term hoort u mij niet gebruiken. Ik noem hem aangever. Dat is een neutrale term. Concluderend. Meneer de voorzitter, edelachtbaar college, het feit en het gepleegde geweld van mijn cliënt is te bewijzen. Maar het feit is niet strafbaar in verband met noodweer, zelfverdediging. En cliënte dient bij uw vonnis onmiddellijk in vrijheid te worden gesteld.
dan krijgt de samenleving weer een vrije burger terug en een eerzaam burger. U als rechter moet in dit geval, nu de officier van justitie aldus handelt, corrigerend optreden, grenzen trekken, recht doen in uw vonnis. Ik ga niet eens in op de eis van meneer de officier van justitie. Ik ga niet eens in op de schadevergoeding van de aangever, want dat ontkracht mijn pleidooi. Deze cliënte, meneer de voorzitter, edelachtbaar college, verdient een pluim. Geen dagvaarding. Dank u wel. Dank u wel, meester Anker. Meneer Fransen. Meneer Fransen, de raadsman die zegt geen cent. En de officier van justitie zegt die 5000 euro die zou betaald moeten worden aan meneer als schadevergoeding. Wilt u daar nog iets op zeggen? Ja, mijn hele leven is gewoon vernietigd hierdoor. Ik heb geen carrière meer. Ik kan niet meer bij mijn kinderen komen. Alles is door haar, door dat mens is het allemaal kapot gemaakt. Allemaal. Dus ik vind dat zij gewoon zwaar gestraft moet worden. Ik vind die 2 weken meer dan tekort. Er moet nog veel meer. Ja, uw standpunt is denk ik duidelijk, meester Frans. Ik vraag nog even aan de officier van justitie. Heeft u nog behoefte aan een tweede termijn? Nee, dank u. Ik ben duidelijk geweest en daar verandert niets aan. Goed. Nou, mevrouw de Zwart. Ja, zo kan ik u ook weer even in de ogen kijken. Mevrouw de Zwart, we zijn bijna klaar met de behandeling van deze strafzaak. U heeft als verdachte recht op het laatste woord. Is er nog iets dat niet aan de orde is geweest waarvan u denkt dat ik wil dat toch nog even zeggen? Die meneer daar die zegt dat zijn leven is vernietigd. Dat van mij ook. Ik zit al 2 maanden, weet ik hoe lang, in een gevangenis. Ik keer straks misschien hopelijk weer terug op mijn schip. Maar ik zal me er nooit meer veilig voelen. Ik ga er nooit meer lekker slapen. Mijn leven is ook vernietigd. En dat vraagt ook om gerechtigheid. Dat is wat u nog wilde zeggen? Ja. Ja. Dan wordt het onderzoek gesloten. De rechtbank gaat erover nadenken, neemt er een betrekkelijk lange periode voor, tot, kijk even naar de griffier, volgens mij zaterdag 17 november. Op die dag is het de dag van de rechtspraak en dan kunt u horen in de rechtbank wat uiteindelijk de straf, de uitspraak, al dan niet straf, is geworden. Mevrouw de Zwart, u kunt zo weer mee met de 2 leden van de pakketpolitie. U gaat zo terug naar de penitentiaire inrichting. Dan dank ik iedereen voor de belangstelling. Meneer de officier en meneer de advocaat. Prettige dag verder. Ja, prettige dag verder. Een uitspraak volgt dus niet. Die volgt pas op de dag van de rechtspraak. Ik weet niet hoe het met u thuis zit of hoe het met jou op het plein vergaat. Ik zit met een enorme frons en hoofdschuddend naar dat beeld te kijken. Maar het geeft wel dus een aardig inkijkje in hoe belangrijk de rechtspraak is. En dat wat je misschien hebt als mening, als oordeel, dat dat nog niet direct de waarheid is. In ieder geval is het zo dat dit een redelijk betrekkelijk lange schakel was. Maar toch even goed om daarbij stil te staan. Maar ook weer vooruit te kijken naar wat dan die volgende schakel wordt. De sloep met erop die hoofdrolspelers, die zal verder getrokken worden. En wij gaan dan richting de schakel Act Magnet. En die Act Magnet, dat is een werkelijk fenomenale machine van de Friese Milieufederatie. En wat we daarmee kunnen gaan we zo meteen zien. Maar wat er onderweg gebeurt, dat vertelt verslaggever Miranda Werkman. Ja, dan hij het verhaal jet van Wim Anker en het publiek reageerde daarop met applaus. Wim Anker zei ook altijd, ja, het kan elke ien ook komen. Elke ien kan op zo'n moment in zijn leven in een zitting komen. Ik zal even jaren wat mensen daarvan vinden. Maar ik het vragen, wat vind je? Is die vrouw nou schuldig of is die onschuldig? Ik ga het net helemaal jet, maar ik had het gevoel dat zij, nee, want zoals meneer Anker zei, de dader wordt, of tenminste, ik weet niet wat hij precies zei, maar de dader, dat wie je dan het slachtoffer. En ja. Nou ja, zij wie hoe vier mag je gaan om je eigen te verdedigen? Mag je daar geweld bij broeken? Ik denk dat zij dat net die en hier, als zij net omvallen weer, dat ik gewoon in een opbelling weer. Dus ja, van Safir, ik zou denk ik hetzelfde wel. Ja.
Ja, dit is eigenlijk een typisch geval van actie-reactie. Als die man net bij haar kwam weer, dan heeft zij er net op reageerd. En als die man net haar voor de rug te sleept, hier dan hier haar leven er ik weer oors uitzoen. En zij is een rugzaak, ik in en al actie en reactie. De uitspraak dus op 17 november van deze fictieve, maar zeker interessante zaak. Zal de rechtspraak... En dat betekent dat wij naar de volgende schakel gaan. Schakel 44. Als je zo midden in al die verhalen zit, dan ben je eigenlijk niet meer bewust van het feit dat we om 1 uur zijn begonnen met deze 8e dag live op Omroep Friesland. Tweetalig dus, vooral die toeristen die naar deze stad gekomen zijn om te zien waartoe wij in staat zijn. En als de Friesen iets willen, dan flikken we het. Dat is in ieder geval wel wat we hebben laten zien met deze 8e dag. En wat ook de volgende schakel gaat laten zien. Creativiteit en duurzaamheid vanuit de Friese Milieufederatie. Daar is het plan ontwikkeld voor Act Magnet. In 3 middagen visten bewoners van Achter de Hoven en de Oranjewijk de Leeuwardengrachten helemaal schoon. Deze mensen zijn er niet uitgevist, die begeleiden dat schip. En met het gevonden metaal werd een metaalvismachine gebouwd. 3 keer letterwaarde metaalvismachine. Kunstenaar Wim Warink, uit zijn hoofd is die machine ontsproten. En wat kan die machine dan weer? Ook schroot opvissen. Het is een soort actie-reactie. Drostentekening die zijn weergaan niet kent. Het is aardig om te zien hoe dat opvissen in eerste instantie is gebeurd. Laten we even kijken. Nou wilde hij jou hier hebben. Hier? Ja. Die straat in en dat je het plein kon pakken. En zoals gezegd gaan wij dus naar een volgende schakel, die Act Magnet. En zoals gezegd, ook in 3 middagen hebben dus bewoners van Achter de Hoven en de Oranjewijk de grachten schoongevist. En met dat metaal is dus weer van alles gebeurd. Dat vissen, daar hebben we beelden van. Nee, dat is wat. Nou, niet 1 portemonnee, ik zie het al. Politie! Politie! Maar met een baksteen erin, hè? Met portemonnee. Met een baksteen erin op even zwaar. Vol? Ja. Telefoon? Laat die maar even liggen, jongens. Dat zit allemaal in. Jongens, hier. Dit was een slimme dief, hoor. Zit er ook pasje? Ja. We keken dus naar beelden van vissende bewoners. En met dat metaal is dus weer een nieuwe machine gebouwd. Die Act Magnet. En dat zorgt er weer voor dat we verder schroot kunnen vissen uit andere sloten en vaarten in Leeuwarden. En waarschijnlijk ook wel daarbuiten. Want zoals we vandaag hebben geleerd, circulaire economie. We kunnen van alles eigenlijk wel weer een grondstof maken. In ieder geval wordt de sloep verder getrokken zometeen onder de brug door. En vanaf die brug wordt dus zometeen een stuk metaal gevist. En wat nog wel een saillant detail was trouwens, ik geloof dat er 20 portemonnees dus zijn gevonden in die grachten. De eigenaren zijn niet meer te achterhalen. Ik geloof ook niet dat er honderden euro's in zaten. Maar je komt nogal eens een keer wat tegen als je dus je hengel uitgooit. En dat is precies wat er vanaf deze brug nu gaat gebeuren, terwijl die sloep daar onderdoor gaat. We vissen dus een stuk metaal op en zijn daarmee de schakel, de verbinding naar die Act Magnet. En daar staat hij. Schitterend bouwwerk dus van
wat we dachten dat het afval was, dat het niet meer te gebruiken was. En nu ineens een magneet of in ieder geval een metaalopvisser is gebleken. Ik weet niet of verslaggever Miranda Werkman daar ergens in de buurt staat van die egg magnet. Maar ik ben ontzettend benieuwd naar hoe dit in vredesnaam in elkaar is geknutseld. Want daar zit wat tekeningenwerk wel aan vast. Nou, ik zie nou naast deze machine die er heel spectaculair uitziet maken van oude fietsen. En wat je al je maar net zien komen, alles uit zijn behalve bisten. En wat wordt daar dan opvisken, want daar gaat het nou natuurlijk om. Dat het alles weer te krijgen met de rugzak die we niet krek zeggen. Ik zag, wat liek het, een winkelwijn. Vrij verrusken, dus die luidt al een skoft in het wetter. En die wordt hier uit het wetter helle terug. Deze machine die ik maak is maar alles wat je vindt in het wetter. En dat is natuurlijk mooi dat dat er uithellen is, maar ja, zodra is het in je inkomen matten. Maar hij werkt het wel. En daar is applaus voor. Want ik deze skekel slaat. En nu willen we daarheen. Rustig, Marie, er bent. En voor de mensen die heel oplettend met een programmaboekje in de weer zijn. Wij zijn bijna aan het einde gekomen van de 8e dag. Aan die actie-reactie-ketting door de hele stad. 1 uur begonnen en wat hebben we ongetwijfeld veel meegemaakt. Misschien heeft u niet de uren lang achter elkaar meegemaakt. Maar we zijn getrouwd inmiddels, zo kunnen we stellen. We hebben gerecycled, we hebben samengewerkt. We hebben aandacht gehad voor mensen die het toch soms iets moeilijker hebben dan gemiddeld. En ja, het is indrukwekkend om te zien wat al die mensen voor elkaar hebben gekregen. En dat betekent ook dat die Act Magnet, dat die grote machine zijn weg vervolgt. En wij treffen elkaar dan met elkaar. En daar hebben zich inmiddels behoorlijk wat mensen verzameld op het Zeiland, op het Wilhelminaplein. Daar waar de grote samenkomst, kan ik toch wel zeggen, de enorme oploop gaat gebeuren. Want daar gaat zometeen die laatste schakel ingezet worden. Ik kan u verklappen, of je lenig bent of niet, u kunt onderdeel zijn van die laatste schakel, van die laatste actie. Ik zou je willen vragen, als je nog niet op het Zeiland bent, op het Wilhelminaplein, kom daar dan naartoe. Want daar gaan we met elkaar, en ik hoop met duizenden mensen, meemaken hoe het is als heel Friesland in actie komt. Als wij allemaal worden aangetikt, allemaal worden aangeraakt.
En inmiddels zijn al die mensen die vandaag live aanwezig wilden zijn bij de 8e dag, die wilden aanschouwen wat er gebeurt als je allerlei acties, reacties achter elkaar zet. Die hebben zich verzameld op het Wilhelminaplein. Het hele Zaailand staat vol met mensen die acties, reacties hebben gezien. Die hebben genoten van samenwerkingen, die verhalen hebben gehoord die ze anders niet zouden horen. En die bouwwerken hebben gezien die ze nog nooit hebben gezien. Achter Miranda op 1. En hier klonk het applaus. Want de graafmachine is gearriveerd onder leiding van de bouwer. Een hele groep mensen daaromheen verzameld. Theo. Jij? Nee, geld is op hier. 50 van €? Ja, het is allemaal naar die culturele hoofdstad gegaan natuurlijk. Ja, dus... Ja. Ah, oké, top, dank je. Eurotje. Ah, relaxed. We gaan dansen, hè? Chill. Oh, hij zat er al in. Oh, oké. Nee. Oh, nee, niet. Oké. Oh, fijn. Dankjewel. Ja, top. Relaxed. Ik weet niet hoe je hem terugkrijgt, maar... Oké. Maar hij is van de praxis. Oh. Wat toch tillen, Mikey? Oké. Nou ja. Oké, zo. Ja. Oh, ben je al lang, man. Ja, fuck, man. Oké. Sorry, ja, jongen. top. Hier zo? Oké. Ja. Dat eurotje, denk ik, hè? Ja, ja. Voor €1 doe je het dan? Ja, eurotje? Ja. Oké, wacht. Krijg jij hem eruit? Ah, thanks, man. Verkocht. Beeld zien is de laatste Goldberg-machine. Gebouwd door allerlei deelnemers die vandaag zijn opgeroepen om mee te bouwen aan die machine. En wat er gaat gebeuren is dat er ergens een heel klein zaadje moet worden geplant. Natuurlijk om daarmee ook aan te geven dat vandaag misschien dan bijna klaar is. Maar dat er nog veel meer gaat gebeuren. Marten Winters is bijna het beeld aan het vullen. Marten, wat gaat er gebeuren? Nou, er wordt een Goldberg-machine in werking gezet. Die gaat naar die toren en dan valt er 1 zaadje in een pot aarde. En dan een dingetje, ik heb het nog niet gezien, veegt er overheen. En dan is het zaadje geplant. En dan kunnen we verder met ons leven. En daar komt nog wel iets achteraan, toch? Want met deze mensen wil je toch vieren dat vandaag fantastisch is gelukt. We gaan dansen. Er wordt geapplaudisseerd. En ik weet niet of ik nog over dat applaus heen te horen ben. Maar het is gelukt. Die 8e dag die zit er bijna op. Al die bouwwerken, al die actiereacties, die zijn geslaagd. En zoals gezegd, er gaat zo meteen nog 1 actie gebeuren. En dat is het planten van 1 klein zaadje. En we kunnen zeggen dat dat ene kleine zaadje ooit eens is ontstaan in dat hoofd
van Martin Winters, artistiek leider. Het idee voor de 8e dag. En kijk eens wat een enorme boom er is opgetuigd tijdens deze dag. Meer dan 2000 vrijwilligers, meer dan 2000 mensen zijn betrokken. En zoveel mensen hier op het plein gaan dat meemaken. Laten we even kijken naar die laatste acties. Naar de speech van Martin. We gaan naar de speech van Martin. Daar afschieten. Dit is een best wel een uitzending ook. Dank jullie wel. Ik ga het heel kort houden. Ik sta bekend omdat ik altijd heel dat ik altijd uitweid en allemaal paadjes kies. Maar eigenlijk hebben jullie daar het resultaat vandaag van gezien. En niet alleen mijn paadjes in mijn hoofd, dus niet alleen wat er uit mijn hoofd rolt. Ik kan er ook niet zoveel aan doen, dat gebeurt gewoon. Maar van heel veel mensen die betrokken waren bij 8e dag en zijn. Ik kan ze niet allemaal noemen, maar er hebben in ieder geval 1500 mensen meegewerkt. Die hebben jullie onderweg gezien. Van een hondenrace tot een F-16, tot een boekendomino, tot een reflectiemodel. En ik kan niet alles doen nu. Maar die mensen die hebben met hart en ziel dingen gemaakt. En dat hebben wij met Team 8e dag ook gedaan. Iets bedenken is voor mij niet zo heel erg ingewikkeld. Maar om het vervolgens te gaan doen, dat is een ander ding. En daar heb ik heel veel hulp van bij gehad door ons team, 8e dag team. Ik wil heel graag een applaus, zo hard mogelijk, voor iedereen die op wat voor manier dan ook betrokken waren en zijn bij dit project. Ik ga nog even vertellen, misschien weten jullie niet, dat is het laatste. Dat is het laatste wat ik ga zeggen. Dat is het laatste ga zeggen, want het is nog niet afgelopen, maar het laatste wat we hebben gedaan, na een hele dag door de stad gelopen te hebben met al die dingen. De laatste schakel heeft in die toren, daar in het midden, een zaadje van een... Ben ik er ook? Ja. Een zaadje van een zonnebloem in een potje aarde gedaan. En daar is weer die aarde overheen geveegd. Ik hoop dat iemand dat plantje water gaat geven of het zaadje water gaat geven. Maar het symboliseert eigenlijk dat we nu gewoon ook weer verder gaan. Het leven eigenlijk. En dan wil ik jullie nu uitnodigen om te dansen. Want we hebben nog een uur DJ's, want we gaan natuurlijk niet zo naar huis. Er moet nog even gefeest worden. Dank jullie wel. Ja, ik weet het niet. Ja, wie prachtig. En het ging hier zoals ik hoopte hier van het in in het oor. He, dus van hele serieuze dingen naar een totaal debiel, totaal ontroerend. Ja, nou ja, prachtig. Dit kun je net verzinnen als je nog even nog meer in bedoel. Ja. Dit is advies in het wollen, dan flikken ze het, hè? Dit is toch wel wie dat slag? Ja, misschien wel. Ja, ik ben echt heel nuchter, als wist. Dus ja, maar het is gewoon, ja, dat roept me gewoon. Ja, vind ik prachtig. Mooi zijn. Dit is een van de dagen, we staan nu uitzeggen, maar culturele haatstijd. Een van die dagen in het hier, waarbij het elke keer bij elkaar komt, behinding of net, een verhaal of net. In elk geval gaan alle mensen hun verzamelen om het leven te vieren. Ja. En om mij daar te vieren dat het vergaming slagen is, die 8e dag. Ja. Hij is compleet. En daarom is ik een eindekaam haast om deze uitsturing. Hoe voelt u deze dag, Miranda? Ja, dit is eigenlijk, zou ik moeten beginnen, het is net een filming. We hebben wel filmen, we hebben Fastline en dat is prachtig om letter nog rond te zien, want er is zoveel gebeurd. Er zijn zoveel mensen met elkaar in contact komen. Er zijn zoveel mooie verhalen
verteld. Wauw, en dit armbeeld is toch fantastisch. En dit armbeeld, daar blijven we ik bij. Als je dit nog waarom zien wilde, dan kun je dat op het YouTube-kanaal van de Omroep. En dit beeld is precies wat culturele haatstad goed in is. Mooi ook opbouwen, een geweldig feest. Iedereen heeft talent, iedereen mag jongen worden en iedereen mag doen zien. Miranda, zien we maar. Dankjewel voor het zien en een geweldig cultureel iedereen geweest. Hoi. Kom maar niet.